De koning, Hans Wassenaar, zijn koningsbal werd ingeleverd bij de commissie. En de bal is nu weer vrij. Er zal Joert weer omkeerd worden, er zal omstreden worden. In de eerste omloop binnen er problemen voor het parcours van Enno Kingma, Hans Wassenaar en Reense Pieter Hiemstra. Ze keert het in Hendrik Tolsma, Sjoerd de Jong en Allard Hoekstra. Ze hebben het dreig. En ja, daar is het moment. Het parcours van Enno Kingma, Reense Pieter Hiemstra en Hans Wassenaar, die laatste twee woenen vliegen hier de PC steen op het deer. Parcours van Enno Kingma, dus op het deer. 4 voor mij en 6 fjouwer die heeft staan. En die bal gaat boeten op zo'n moment. De bal boeten slaan. Dan gaat er dus aan. En hoe roemlees de van het parcours van Hendrik Tolsma, Allard Hoekstra en Sjoerd de Jong. Die winnen maar 4 om 1 en 6 fjouwer. En de eerste verrassing, de eerste sensatie is dus daar. Want de twee winners van Vlienier, die keert doen maar Jan de Groot. Nou maar Enno Kingma, die gaan eraan. Dit is 2 mannen in green. Reense Pieter Hiemstra en de koning van Vlienier, Hans Wassenaar, kinder van A. En ook Kingma mag vanzelf wel wat risico nemen. Die bal die draait wel heel via boeten. Dus zag je het parcours van Hendrik Tolsma die Arski neemt van de keertserij Jood. Terug naar de taromloop. Je kan nog wat wisselen en je probeert nog wat, maar dat is heel te laat. Je hebt gewoon in het begin voorste volle volume en voorste lietse keert, want in het perk die met hartstikke slecht. Ja, dan gaat het 4-4 erop. Ek een oorfavoriet parcours had het heel zwier in de eerste omloop. Gert-Anne van der Bos tekent Riemstra en Tjesse Steenstra keert ze het in het parcours van Menno van Swieten, Jouke Bosje en Erwin Silstra. De eerste sensatie wie er al, het parcours van Reense Pieter Hiemstra en Hans Wassenaar, de winnaars van Vlienier eraan. En ook Kingma. Het zit op dit stuk skinnen treien eerst van het parcours van Menno van Swieten en Sijs Gleek. Belangrijk moment dus. En daar is de retourslag. Jawel, van Erwin Silstra. En dan is het net treien om hier. Nee, het is wel echt skinnen fjouwer eersten. En die skinnen fjouwer eersten is in het voordeel van het parcours van Menno van Swieten. Dit is Jouke Bosje. Die keert Joert van Hielke Bruinsma. Een hele vervelende omstandigheden, want de huid van Hielke Bruinsma is plotseling gestoord. 56-jarige leeftijd. Het is ook de reden van de rouwband die alle keertjes Joert dragen. En daardoor door Jouke Bosje, Joert Maai hebben je eens ophouden, Maai keertsen. Maar het gaat wel heel goed bij dat parcours. Sterker nog, ze komen hier op 4 om 1 vastsprong. Ik vind het altijd een favoriete parcours van Gert-Anne van der Bos. 4 om 1 en Sijs Gleek zit het parcours van Gert-Anne van der Bos achter in het parcours van Menno van Swieten. Een net al te dikke keer te verdedigen van het parcours van der Bos. Het is de bal gaat oerhinnen. En het is een zitbal. Op zo'n moment kan ben je eventjes goed waanders is. Ja, net Gert-Anne van der Bos. Want hij had al nou te volle opslagmissers, maar hij liet het wel even zien. Zo'n keer dit seizoen al koning, Tjesse Steenstra. Ze woenen maar en ik al nog een keer een haarklassenpartij. En dit is een hele knappe zitbal. Gert Oerelsen hier hinnen. Ja, en dan zijn ze 2 keer op de deer. Maar Boekelies hadden dan toch nog terug in. De comeback van het parcours van der Bos liek het dan compleet te worden. Ze komen van 4 om 1 waarom ont 5 eersten gelijk en staan nu in het eerst met 6 fjouwer voor. En dan, nou, op deze staan. Op die Salietse keerts in die bizarre wedstrijd. De onderin van Erwin Silstra. Neemt risico voor zelfs achterin, maar die bal gaat boeten. En dan is het toch de overwinning van het parcours van Gert-Anne van der Bos.
Het favoriete parcours gaat terug naar de tweede omloop. Maar wat wierd een mooie partij. 4 voor meer wie het vastsprong van het parcours van Menno van Swieten. Maar ze verliezen wel met 4 gelijk en 6 fjouwer. Soer van zelfs voor de mannen. Menno van Swieten en Erwin Sielstra die het hele seizoen gekeerd hebben met Hilke Bruusma. En op het laatste moment kon hij net meedoen. Terug de sterren van zijn heid. Jouke Bosje nam zijn plak in. Het publiek gunde het deze man van zelfs ik wil. Maar het mocht uiteindelijk correct net zo wezen. Het parcours van der Bos terug uit de tweede omloop. Ik kreeg gewoon het volle missers op me. In het begin ik zit er knap voor. En, net lekker uit de hoorn en dan daarin. Ja, jezus. Dan naar de orenkanshavers. Het parcours van Bouke Triemstra, Alian Anema en Hendrik Koortstra zet poer best uiteind in Elgar Boersma, Bouke Dijkstra en Willem Heringa. Het is een van de outsiders deze dag. Het parcours van deze man, Bouke Triemstra. Hierachter Alian Anema, die zijn laatste PC keert en Hendrik Koortstra. En dan gaat lekker die eerste omloop. Want die maar laatst maar skinner 4 eerst en skinner 6 voor. En dan wil deze bal terug Hendrik Koortstra. Ik nog eens een keer keurig van de keert. En dan is het een vleerende stad van het parcours van Bouke Triemstra. Ze winnen maar skinner 4 westen en skinner 6 van Elgar Boersma, Bouke Dijkstra en Willem Heringa. Het parcours van Marten Bergsma won het al weekend de generale voor de PC. En Joert giet het in de eerste omloop nevens verwachtings. Bergsma en die keert het in het parcours van Arnold Zielstra, Pieter Jan Plat en Haaien Jan Nicolai. 4 voor 1 en 6-2 in het voordeel van het parcours van Marten Bergsma. Die maar Dylan Drent en Patrick Scheepstra vrij eenvoudig ontnauwd daar voor een van de kanshebbers en misschien ook wel favorieten van deze PC. Ze gaan dan ik terug de winnaars van de generale Oudoenesnijn in Arem. Die gaan er heel eenvoudig maar door winning van terug in de eerste omloop. Ze winnen maar 4 voor min en 6-2 van het parcours van Arnold Zielstra, Pieter Jan Plat en Haaien Jan Nicolai. Nou, dan ben je weer even heel bijpraten hoe de eerste omloop. En ik begreep dat het begin van de uitsturing het beeldje wil weer, maar het loert net. Dus doe ik het nog een keer. Welkom op het Sjoekelaan in Frencher. Dat Iendai het centrum van de wereld is. Want hier is het keersen en hier leidt ons het. Het is Uzedai. Er is al heel wat keers. Ik heb hier de lijst. Er staan al je streken terug. Het is wel apart. Terug het rjochte richtje. Die zijn er al hier aan. En we zijn bij de eerste partijen van de tweede omloop. Wij pakken die van nummer 1 Sint-Rijen, dat parcours van Bouke Triemstra, het parcours van Johan Diertens. Ik jou mij graag toe aan Roelof de Vries en Jan-Willem van Beem. Ja, goedemiddag. Welkom bij deze 164e PC. Ik namens mij en mijn collega Jan-Willem van Beem. Oud-Keertsen. Ik begin voor maar even mijn vervelende vraag. Hoe vaak is dat op PC woon? 8 keer Roelof. Dank u wel voor de vraag. Mooi, begint erop. Dank u wel. Dus het applaus hebben, omdat er nog weer een hele finalist al bekend is. Maar niet correct had het parcours met nummer 4 Hendrik Tolsma, Allard Hoekstra en Sjoerd de Jong woen van het parcours van Peter van Suden, Kees van der Schoot en de even Pieter Tolsma, maar 4 voor 2 en 6 fjouwer. Maar wij concentreren dus op deze partij. Het is de eerste partij op de tweede omloop. Alian Anema slaat de bal hier richting de boppen en dat Gitterik. De stand is op dit tijd 4 voor 2 en fjouwer 2 in het voordeel van het parcours van Bouke Triemstra hier in het blauw. Bouke Triemstra, Alian Anema, Hendrik Koortstra, Johan Diertens, Jultje Bosma en Steven de Bruin. En normaal speelt Jan-Willem het parcours van Bouke Triemstra, dat nou ook maar 4 voor 2 voor zit. De favoriet van deze partij. Ja, absoluut. En ze keert ze nou ik knap. Voor de kant Johan Diertens zijn natuurlijk nog ontsnappen gewoon de eerste omloop. Sais de Riepster, dat maakt natuurlijk even 7 met Dirk Enema, maar 4 weer voor. Zo. Uiteindelijk Johan Diertens, ik dacht 4 zitballen op Zuid-Geliek, uiteindelijk nog het winnaar van het veld. Maar Bouke is favoriet in deze partij. Ja. Hier is de vraag of de keert voorbij is. Ja, en hij is voorbij. Schietzochter Leendert van Wieren op dit stuit op het veld. Ja. Haat schietzochter is Astrid Kooistra. Maar hij vervangt als ze nou een aannemend, want die moet zelfs ook een weer rest hebben. Dit is Leendert van Wieren.
402 en 6-2 dus. En dus het parcours van Diertens op het deer. Jan-Willem van Beem vertelde het niet kijkt al. Johan Diertens de eerste omloop 4,6 jaar woen. Dat ze 4 om in je vastingen. Dus die beheert zelfs op die dat ze die tweede omloop helle hebben. Maar het is, het liep het dan 402. Dat denk je, dat is een makkie van het parcours van Bauke Triemstra. Maar het is maar liefst 6 keer liepwest. 6 keer. Dat is een heel soort. Dus valt het kwartje kijk de goede kant op in dit geval van het parcours van Bauke Triemstra. Dit is Johan Diertens. Die ik als Jan-Willem een riepster, Udron riep. Kiest dan maar voor de tweede keer de PC, die al zo'n 20 is. Komt maar de opslag voorin. Ja, Alian Anema kan die bal een heel mooi scheppen. Gaat ik wel richting de boppen. Maar gaat net hoe de boppelijn heen, omdat Hieltje Bosma de bal nog kijk weer ombrengt. Haast de middenlijne. Hij krijgt voorbij de keerts. Een keerts op de middenlijne. Nou, dan is het 50-50 ongeveer, hè? Ja. Maar Bauke op. Dit is Steven de Bruin. Ja. Vroeger Tjemerum, nou in Frensie 82. En had ik mooi Hans Wassenaar, die al memoreerd van de week. Heel prot wonen in de jeugd, maar de afdeling van Tjemerum. Ja. De Freule? Ja. Jongensbond. Schooljongens pupillen. Dus eigenlijk absurd wat zij en met name de hand en oog nog woen het. Doen alles. Echt alles. Dus Bauke Triemstra. Zelfs een goede keer. Maar zijn broer teken, zelfs ik. Benijd dat we nog weer een broederstrijd krijgen. Het komt maar de opslag achterin. Goede bal. Maar kinderen heel goed doen te komen. Ja. En dan tik ik het Alian Anema. Ja. Dus de rest hier maakt het. Alian Anema, mooi moment voor hem. Want hij keert zijn laatste PC. En hij zorgt ervoor dat ze trok in naar de hele finale. Door deze bal rond te brengen in het perk. De keert dus net voorbij. Dus hij wint het parcours van Bauke Triemstra, Alian Anema en Hendrik Koortstra. Dus toch relatief eenvoudig, maar 4-12 van de parcours van Johan Diertens, Hieltje Bosma en Steven de Bruin. En mooi wat is dat Bauke Triemstra misschien wel het parcours is. Dat het altijd een favoriete parcours van Gert-Anne van der Bos misschien wel op slaak in. Ja, dat kan absoluut. Maar Klever krijgt direct Martin Bergsma en Gert-Anne, dus dat wordt ook een spektakel. Dat wordt maar het kan sowieso uiteindelijk in de broederstrijd. Maar Klever voor hier slagen het wel. Ja. En bij de microfoon komt naast Alian Anema. En die rent nou richting collega Koos Willing. Maar dat zou je ook boetenbeeld gebeuren. Dus het zou je ook net boetenbeeld gebeuren. De Alian Anema die zit in de focus, in de concentratie. Dus ik weet op dit staat hoe is net de rust in. En dat maar wij dan maar respecteren. Dus zorgen we op dit staat. naar keertjes die dwaan binnen mij inslaan. Hebben een warming up. En gaan we aan staan naar de partij hier onder de rechterkant. Hier onderin de beeld zorgen we op het doel van Martin Bergsma. Dylan Drent en Patrick Skeepstra. We zijn nimmer het aanstopje in Gert-Anne van Bossendiep. Dit nog de behelling van Mies Krek dus. Dat laatste punt komt perfect deel van Alian Anema, maar dan kan Hieltje Bosma er net bij. En zij dus terug naar de hele finale. Ja, dan gaan we op papier naar misschien wel Jan-Willem Aast de mooiste partij van deze wedstrijd. De parcours van Martin Bergsma in het parcours van Gert-Anne van het Bos. Ja, dat kan een hele mooie partij wezen. Dus ik wil eens de strijd west voor hier. Het wordt memoreerd in alles aan de hang. Hier het boekje van Dylan Drent maar Gert-Anne. Die zit vorig hier bij Elkoor in puur passie. Maar dat kan een hele mooie strijd worden. En natuurlijk Gert-Anne, die hebben al de escape ikkelhonger. Ja, de partuur van Martin Bergsma is wisselvallig. Maar in potentie is dat een fantastisch partuur. Zowel op als uit. Sander de Rauwe. Ja.
En Simone Scheffers zit op dit start maar Erik van Muiswinkel. Die verwacht je natuurlijk al bij Kids. Brengt jou hier? Dat is helemaal nee voor mij. Is het helemaal nee voor jou? Helemaal nee. Ja, ik ben in januari uitgenodigd door een man die 25 jaar lang op de koets heeft gezeten. Johan Dijkstra. Die was bij mijn voorstelling geweest. De olieworstelaar. In de Koornbeurs. Daar kom ik al vanaf 1985. En we hebben een uur over kaatsen gepraat en over cricket. Dat is mijn sport. En uiteindelijk zei hij, waarom kom je eigenlijk niet gewoon kijken? Nou, dat laat ik me geen 12 keer zeggen. Nee. Echt niet. Nee. Nou, bist je hier al de hele dag, want Ja. de heeft de hele dag meemaken. Wat is de indruk? Ja, ik heb veel verhalen gehoord, maar nu ben ik er zelf een keer bij. En ja, de indruk is overweldigend. Ik had niet gedacht dat het meteen aan het begin al helemaal vol zou zitten. Ik stond hier in januari met mijn dochter. Toen was het een schapenweidje. Ja, dan stelt het niks voor, hè? Niks, minder. En dit is de heilige grond. Een soort Wembley van het kaatsen. En de sfeer is, je voelt het opbouwen. En ik heb ook 2 hele spannende partijen gezien. Met favorieten die eruit zijn gekegeld. Meteen in de eerste ronde. Dus ik zat al meteen met mijn ademsappel in mijn keel. En het wordt alleen, denk ik, nog maar spannender naarmate het 5 uur dichterbij komt. En ik had na een klein uurtje, heb je het spel wel door. Ik heb heel... Ja, snapt het heel dal, want meesten vinden het het algemeen wel ingewikkeld, Het hè? is best lastig in het begin. Vooral omdat er 2 partijen door elkaar gespeeld worden. Maar ze vertelde ook, die kleine jochies spelen soms met 4-5 partijen door elkaar. En die snappen het ook. Nou, moeten wij het ook kunnen snappen. Ja, dan moet Erik van Muiswinkel ik snappen. Maar wat is nou leuker eigenlijk, als je het bent of bij cricket? Als evenement op 1 dag is dit veel mooier. Wij hebben met cricket eigenlijk niet zo'n, zeker in Nederland, niet zo'n dag. Helemaal niet. Dus dit is qua traditie en er naartoe gaan en ook qua ouderdom. En dit is 1853. Wij zijn cricket zo 1880. Dus het is ook nog oud. Nee, dit is wel saamhorig en mooi. En er zijn ook veel meer toeschouwers. Nee, voor dit soort cricketbombardementen moet je in Engeland en Australië zijn. Dus daar ga ik af en toe maar naartoe. Ja, en voor het kids en die in de dag in Fransen. Fransje, dat is de echte enige plek. Ik geloof niet dat je het ergens anders moet zoeken. Maar ik ga wel vaker. Ik ga ook ergens anders kijken. Want ik vind het spel ook heel leuk. Ik heb het gewoon gemist. Ik had het zelf moeten spelen vroeger. Ja. Dat denk ik echt. Ja. Ja, nou goed, de best niet tussen een kenner worden, dus even een voorspellingje. Nou ja, kijk, de mannen die nu net in het veld staan. Ik weet niet hoe ze heten. De oranje mannen in de verste hoek. Ja. Gert-Anne van der Bos tegen Triemstra. Die waren morsdood in de eerste ronde. En als je dan toch je eruit vecht, dan heb je het moeilijkste gehad. Dus ik denk dat die een hele goede kans maken. Bij Size is het pursuit. Bij Size is het pursuit. Zo is het. En dat geldt ik voor het leven. Hier raakt het de bal het hert. Hier is het Keertsen. Hier rekt de bal het het. Erik van Muiswinkel, tegen dank. We gaan gauw naar die partij. Ik weet net welke, dat vertelt Roelof. Had er wel verstand van, hè, die Erik van Muiswinkel. Had hem wel even Jip in elk geval, dat scheelt gevallen. We gaan naar, op papier de mooiste partij van, dit is het die. Maar goed, dat is op papier, dat staat zelfs in voor net alles, lang net alles. We gaan naar de wedstrijd tussen het parcours van Gert-Anne van der Bos. In het parcours van Matten Bergsma. 1-0 voor rood, 9. Dit is tegen Triemstra. En 0-0. Dat alweer voor de 18e keer maar is per se. En dit is Matten Bergsma. Die kijkt los. En het eerste bordje hing het al onder de graven. Dat is in het voordeel van het parcours van Gert-Anne van der Bos. Misschien eerst, oftewel 1-0. Dus in het voordeel van het parcours van Gert-Anne van der Bos. En dit is net zo heel scherp van Patrick Skeepstra. Die doen het trok het. Hij trok de bal een beetje trok leren en de keer is nog wat grutter wordt. Dit is Matten Bergsma. Matten Bergsma komt van Minetskeer. En Matten doet maar nog maar voor de tweede keer mee aan deze PC. Dus ik nog maar hier in 20 hier. Zoon van Johnny Bergsma. Ja, jij keurmeester in korps, ben ik skiesrechter. Ja, en voetbaltrainer. Voetbaltrainer ik. En de man hier rechts is Dylan Drent die de bal nou vangt. Dylan Drent van Haas.
Nee, dit is net Martin Pieter Bergsma. Dit is Dylan Drent. Ja, Van Haas. Een goede keertje. Hij heeft 50 keer nou dus Ja. PC. En hij keert om het begin van dit seizoen met Hans Wassenaar. Ja, en Martin Bergsma. Maar die ben nu ook gewoon. Ja, dat is de cyclus. Ja, dit is Martin Bergsma. En Dylan, dat is een strijdkeertser, hè. Geen Haas, laankeertser. Dat kind ik geweldig. Nee, dit is Geweldig. dus Martin Bergsma. Dit is de opslager van het Van Berst opslager. Zit dus net in het perk. Dylan Drent dus komt van Haas. Is daarna nog zijn 5e PC. En de laatste 2 hier toch een derde prijs helpen. En dit is Patrick Skeepstra. Een opslag voorin bij Teke Triemstra. Maar daar zit Gert-Jan van der Bos goed tussen. Nee, maar nog de groen. Patrick Skeepstra, 26 hier. Ik 4 keer de PC. En ik 2 keer de derde prijs. En dat is dus elke keer met Dylan Drent gebeurd. Zo, dit is een bal nogal mis van Gert-Jan van der Bos. Dylan Drent en Patrick Skeepstra zijn wel een koppel. Masjitwaan ben dus dit seizoen net Masjitwaan begoen. Dylan Drent keert er mooi Hans Wassenaar. Maar dat accordeerde net helemaal maar ook hoor. De PC-kening van Vlinder dus nou al van huis. En dus had Patrick Skeepstra deze man het weer oernaam. En dan kan ik wel concluderen dat het er wel weer wat beter in bij die twee, bij de Tour. Ja, als je Patrick en Dylan voor ik maar keert. Dus die helpt wel wat vond. En Martin daar als jong opslager bij van het Mennerskeer. Is wel wisselvallig hiervoor hier natuurlijk om het te komen. Is wat makkelijker dan te blijven. Maar zeer talentvol opslager. En dat is een gevaarlijke partuur. Dus in Fries zijn het wel een dark horse om het zo maar te zeggen. Ja. Je hebt de beste 4 partuur. En hebben koers op eindzegen. Maar dan maakt ze het en helemaal deze partij zijn dan die wil alles brengen. We moeten zo'n goed slagen in dus knal. Ja. Dus de kans staat op de Tour van Bergsma om waarom te komen und een eerste league. Ja, ze hebben eigenlijk de ontsnapping al gewoon en get aan. Of wel gewoon. 4 win achter. Menno van Zwieten. Ongelooflijk dat ze Ongelooflijk matchpoints. die toch nog pakken. Dat ze die toch nog pakken. En Menno sloeg hem bien geweldig op. En daarna ja, brutsen bij de klauwen, bij de hand nou. En met het hele verhaal erbij. Omdat Jouke Bosje invoelde voor Hilke Bruisma. Bij een hele droeve omstandigheden. Wat gewoon een schade is over deze, Ja, het over versterken deze van partij. Het versterken van zijn hard racen. Reense Brunsma, ik een kidsliefhebber en Ja. hij is er helaas niet meer. Nee, zeer, zeer triest. En is toch het schade over deze dag. En helemaal hier in de keerswereld. En als dat bericht aan Juste Kries staat, ja, daar ben ik koud van. Term Keertens in de mooie rouwbanden. Ja, ik vond het persoonlijk een hele mooie gebaar. Ik vanuit de PC en heel passend. Ik zou ze nou net meer trouwens, de rouwbanden. Dat laat het om mij. Als het misschien verkeers nog maar alleen op de eerste omloop dat het dan. Denk ik dan wel. Goed, ik kom het gebaar zelfs. Nou, Sjen had het parcours van Martin Bergsma. Nou, ik onder opslag, de Van Berst opslager. Waarom kom ik in deze wedstrijd? Nou ja, waarom komen ze weer vanzelf lang het voort? Bergsma. Voorin, teken. Ja. Het zijn dan net geweldig Hier. goed. En de keertjes nou, net voorbij. Dat scheelt het heel vol. Hij kan wel een mooie nog, maar Bergsma wie scherp. En dat scheelt er wel 1-2 meter. Ik heb het Sjen, teken. Ik heb het net geweldig. En nou ja, je ziet het blokje daar links. Ja. En je helft het, kijk net. Dus een eerste leak. De partij werd in leakwicht.
hier in de eerste omloop ik net een geweldige partij, hè? Nee, ze weer net vliegend. Maak een hoop fouten. Ik aan de opslag met name. Sloegen in het perk net heel knap van zich af. Weer net vliegend. Maar kregen in de tweede helft van de partij ik een hoop cadeau. Ja, dus de boeten. Kamast hieronder, wie is het alle boeten? Dus in het 12 van der Bos. Ja, de eerste omloop vooral boetenslagen van Get-Anne van der Bos. Zo'n Stix en 4 boetenslagen van Tjesse Steenstra, deze man. Die het uiteindelijk wil redden voor Van der Bos. Hij is dit seizoen maar liefst zo'n keer koning geworden, Tjesse Steenstra. Eigenlijk, hij is wel de man van dit seizoen, hè? Ja, absoluut. En helemaal met zijn keuze mooi achterin. En dan is aan toppen toe. Dat is gewoon daar. Dus wie mooi op een vraagteken in die zin wel. Om te zien de uitdaging naar Patuur. En de uitdaging die binnen voor om om te gaan. En ik denk dat het een hele goede set is van hun. En is hij wel een stabiele factor. En dan mag jij dan misschien ook wel aan werken, of aan wennen en werken. Ondanks die de wereld al woon het. Want die had hij wel in die zin druk. Maar leren als je 12 van die kanonnen hebben. Maar het bloot nog een beetje de wisselvalligheid daarmee. Ondanks zij gewoon topfavoriet binnen voor elke partij waar zij op een list staan. Ja, want er zijn 18 haaklosse partijen nog nou ten West. En daarvan had op de Tour van Get-Anne van der Bos de maar liefst Jochen Woen, oftewel de Helte. Dit weer even de vraag of het teken nog moet rekken hier. Nou, ik dacht meer met twee stuiten. Ja. Oh, twee stuiten. Ja, Oké, want daar zit er voor mij correct in. En de vraag heeft er twee stuiten. Ik denk het eerlijk zo net. Nee. Door wel? Nee. En de skiesjocht is sterk links trouwens, dus dat scheelt. Ze rekt nog gewoon een minuut voorbij gaan, Chuck. Get-Anne en Patrick. Met Mansjes. Ja, nou je herinnert zich ook bij Patrick. Want dan, ik sta er weer waarom. Die had een lichaam als een politiehond. Ja. Zeer sterk. Nou, boeten. alweer. Ja. En net alleen van Get-Anne, maar er zijn al een hoop boetenslagen geweest. Ja. Zo, ja, dit is... Even het gebaatje van Get-Anne hoe het praten van, ik denk Patrick Skeepstra, maar misschien ook wel van Dylan Drent, want die ken er ook wel wat van. Ja, ik ben benieuwd als je krijgt naar de eerste omloop ik al app gestuurd hebt naar Get-Anne. Zo het verhaal van vorig jaar wat. Heel cool wat Nari. Vertel eens het verhaal. Ja, van de PC moest de channel worden met de broederstrijd. Ja. Ik keer zijn met Bouke. Dus hij had wel wat berichten van morgen. Laat ik het zo zeggen. Tegen en Bouke? Nee. Oh. Dylan. Chin Get-Anne. Oh, ja. Ja. Ik een zeer goede voetballer bij Zeeroben. Dylan Drent. En wat ik lees hij in de media van nou ja. Kon ik kampioen. Ja, en hij loopt zo. Snits. Ja, hij kon er ja. Maar hij loopt zo en ik wil eerst de PC winnen en dan ga ik misschien naar boven. Dus nou ja. Het wat het wordt te zeggen. En dat vind ik wel mooi, hè? Want het is zoals je vaak maar vrezen, het zijn wel heertjes. Ja, Dylan Drent, hij komt bij Jong Cambuur bij de beloften voor die spinning in. En ook bij ONS Snits doet hij het nog in de topklasse, nou derde divisie. Maar ja, dat had hij net verkeerd. Hij bloot bij Zeeroben, nu is Hazer, het is een echte Hazer. Ja. En hij wil dat combineren met Markeerst. Ja, een derde kampioen worden. Ja, en, en altijd maar de pet. Altijd. Ja, zelfs juist bij de lotting. Ja, dat is dan toch een beetje een formeel gebeuren. Dan hou ik de pet dan even aan, maar... ja, hij is even het. Ja. Hoor kan geen man die wil de pet over zijn man. Nou, hier die misschien jongens ja, maar nou dat zin een beetje chillen. Ja. Ik heb het meer goed trouwens, de bal gaat door de kweerlijnen. Dus de kans van het partout van Get-Anne van der Bos om op de spul te komen, 12 minuten. Van der Bos. Moeten werd. Ja, zo is jou. Tjesse slaat op. Ja, neemt het oer in. Ja, nee, terecht denk ik. Ik denk dat het tweede of vierde alweer van deze partij in de tweede eerste al. Dat is de volle. En hij had zelfs in de eerste omloop ik al net geweldig goed in. Get-Anne van der Bos. Ja, het is toch knap van Tjesse. Was toch zo'n stuk maar kennischap, maar ik maar trokken latters.
En er zit een klassement natuurlijk dan ik heeg, voor mij bovenaan. Ja, Dat doet heel knap. 4. Dikke keerts. Bij de stuit. Kijk net bij hem als je vingers. Nee, hij reikt hem nog wel. Ja. Hij doet zijn 6e PC nou. En dat zien we een Geert-Anne van Bos die zien of de PC al doet en teken 18e. Dan hij is dus wat minder ondervinding. Maar hij is misschien op dit stuit wel de motor van het team. Ja. En als die lijst van tekens zit, ja zeker. Nou die lijst van tekens zit, dan weer gewoon, nou net gauw misselijk, maar. Staat volle prijzen bedoeld. Ja, als je 18e. Het raak ik geen prijs hellen en hij is nou, wordt weer zijn 15e prijs in dit worden op 18 PC's. Nou dat is uitzonderlijk. En zit ik Johan volgens mij in het PC-klassement. Dus dan doe je absoluut mooi. En vanuit zijn debuut van mij, toen mijn zaken met Johan ik de premie. Dat begon wel mooi. Voor mij ben ik nog Santje. Hij zit Johan in het klassement. Ja, Een plakje achter Daniel Liesger die dit hier voor het eerst net mooi doet. En hij is van de actieve keertjes de heetste geplaatst in het all-time klassement van de PC. Dus de bal gaat ook weer. Hij weer vliegend op. Ja, weer goed op. En, ja, de bal weer halverwege voor, maar hij loopt gewoon ziel. Wel even belangrijk nou, want nou een eerste league en zijde league. Ja. Bergsma. Hij moet een goede opslagen. Ja. Ja, moeilijk. Ja. Hoewel hij van het ier dus wat wisselvallig. Ik heb een jong fijn, jongen Jesterijn. Waar overigens Jesterijn fantastisch valken hier. Maar dat was zeer wisselvallig. Uiteindelijk nog 4 jaar als je Frans ziet. Ja, jong fijn, de partij, dat is een partijvaar onder de. Ik dacht tot 22. Het is ietsje verschil mooi. De jong Nederlander. Ja. Ik weet het net helemaal eerlijk zijn. Tot het onder de maar dat is een prachtpartij in de vakantie. Heel goed geregeld. Martin Bergsma op een belangrijk moment op het eerste league en zijde league. Ja, dan toch boeten. Dan kun je hem wel de hemel niet prijzen. Maar dan is hij er op een beslissend moment toch even net. Gimano boert, zei ik weer net. Maar toch een soort risico te nemen. En deze bal, kijk naar boeten te draaien. Weer dus 12 miljoen in het voordeel van de parcours van Geert-Anne van Bos. We gaan helemaal kunnen praten. We gaan anders zo nog wat. Maar Geert-Anne gaat nog kunnen boeten konsten. Van de Bos. Oh, Bergsma. Bergsma achterin bij Steenstra. En nee, die komt er net. Dus in de kids. Monut Bitgemolen. De Wenneter nog altijd. Met de Skeepstra uit Frencher. Boeten. Weer boeten. Weer een opslag boeten. En dat is toch wel het beetje het verhaal toch, Jan Willem, van de laatste hier. Maar ik weer van dit seizoen ontzettend volle opslaglaters. Ja, het is in het algemeen nog een hoop lopen. Hoe harder, hoe beter. Alleen dat is net altijd zo. Nee. Dat had het de skiernis toch ik wel uitwezen. Dat Toeker wijze maar die opslag. Ja. Zoals een Hendrik Tolsma invliegen in dat zien die dat gewoon degelijk elke keer die bal inbrengen. Dan kom je al een heel eind. Nou ja, en ik varieer. Zowel voor en achterin, maar ik in snelheid. En er zijn nog net heel veel opslagers die ik echt een bal zien kweer en Jan kennen. Scheepstra voorin bij teken. Rekent die bal dan toch wel net geweldig, vind ik. Lietkeerske, want Scheepstra retourneert. Ja, nou wel direct aan de groen. Bij Geert-Anne dus op Line staat aan onze kant. Dus zeg maar even van de bochtkant. In plaats van Patrick. Dus dat doen ze dan niet bewust. Ja, voor de kijkers rechts. De kijkers rechts. Hij had de farm al net teken, Joert. Nee, Joert net. Nou, maar teken en ik hier, er ben nou een paar die stappen of die geen stappen. Dat is net op teken, maar gezien natuurlijk
Ja, ik zie kwaal, ik het zo nemen, maar dat is wel echt. De ziekte van Bechterew. Ja, en ik weet mijn maat Douw Groen, die zie hem. Daar heet ik en met meer mensen helaas. Ja. Maar dat is een mooi spieren en op dit niveau. En die maakt er heel veel verdwaan. En dat is ook echt een liefhebber. Boeten. Ondanks ja, hij is in het boeten. Ondanks die alles had al woen het, misschien wel 4 keer en verder. Maar ziet er misschien wel een koen zien of dat dit Celeste per se zou worden. Maar heb ik nog net mooi kregen in media of oors. Dus Nee. ik hoop dat ik vanuit ga ik mooi dat er volgend jaar dus ik nog terug gaat. Want zal per jaar nou pensioen worden. Want je bent er wel heel veel verdwaan. En hij ja, nog wel meer. Ja. En dat hebben we laatst een reportage jongen op televisie bij hun thuis heel mooi denk ik door de omroep in beeld bracht. En, Tuurlijk. Ja, uiteraard. Van der Bos. We hebben Boeten. Ja. Ja. Jonas is teken, maar ik wil wel van hem nemen. Die slaat vanzelfs, kan ik waardig opslaan teken. Maar Absoluut. voor jou het waar achter. En ik op staan Lietse Keerts. Dus ik denk, als die bal nou in elk geval maar binnen is. Ja, nou ja, Gert Anne is ik. Oh, die komt hier. Wisselvallig. En ja, die heeft wel eens ruzie met de bal. Ja. Hij moest wel wat risico nemen op zo'n Lietse Keerts. Maar Ja, het duwt nog net. En vaak dan krijg ik net. Maar je weet dat hoor ik met hem nooit. En ze zeggen wel eens wie krijgt tolven, want het is soms asociaal hoe het eigenlijk is. ja, hij had wel de hutsopslag, hè? Ja, dat ook. Of 4 waai. Misschien is het wel eens goed weer om dat te meten. Vroeger in de tijd, ik wilde hier maar Chris. Nou, ik dacht 120 km per uur. Dus ja, leuk als je freestyle. Je keert hij hem keurig van de Bos. Maar nog even over tegen Triemstra, die ziekte van Bechterew. Dat Peter Lien op een van dit seizoen is dat ontdekt. Of wel het gewoon bekendmaken. En ja, hij had daar toch gauw last van ontstekkingen. En ze had er eerder al heel soort last van zijn kouder. Dat had dus waarschijnlijk het gevolg geweest van de ziekte van Bechterew. Hij zei het zelf, dat kind ik heel nog naartoe stuurde dat ze west had. Maar oké, dat gaat nou goed, die is soepel, zijn kouder. Maar dan hier nou oude weekend les van zijn voert. Had ik even de Ruudwest net markeerd. Het loopt 2 haatklasse-partijen. Die ken ik er trouwens even net bij. Nee, de weekend keert. Hij zei, het oude weekend heb ik voor het eerst echt goed gekeerd. En hier eigenlijk de eerste keer dat ik er heel nog geen les van hier. Dat ik nergens les van hier. Ik heb me dit weekend nog net zo goed field dit seizoen. Het is voor zo'n dag als de PC dan wel lekker zelfs. Omdat ik bij zit dat het nog nou net echt bij hem joggen. Omdat hij daar voorin, het is hier nog een rol in principe. Mits de functies wat doordragen worden. De bal nog net zo vol naar de bopperslijn. Zij is het waar nou in het voordeel van het proef van Bergsma die dus weer op Lieke zich te komen kennen. Maarten Bergsma. Die keers van 10 meter. Hij moest dus wel wat risico nemen. Ja. Maar slaat hem de kijk door in. Hè. Het speelt net zo heel volle. Nee, voor een knap. Dus van den Bos. Ja. Dus de keers weer fot. Maarten Bergsma, mooi coach Jan Haspers. Nice coaching en keerts, dat ik nog volle meer dingen. Ben ik enorm betrokken. En verder Peter Talsma, maar puur passie. Maar ik krijg laatst ik in het boekje alles onderhang dat dit zijn laatste hier is als coach al daar. Maarten Bergsma. Voor, ja nee, Boeten zelfs. Ja, dan wordt het van Seistra bij Seis Geliek. Dat is de tweede keer Seis Geliek in deze partij. De eerste gong naar het toe van den Bos. Ja, ik ben wel even voor die puntjes, want 3 om 1 of 2 gelijk, dat is wel een verschil zelfs. Dan kun je een gotje slaan, of net. Dat weet hij zelfs ook wel bij de hoe hij maar die toch wat een beetje druk omging kan. En ja, in dit geval
Maar ik concludeer nee. Even net. Die bal gaat boeten. En dus is er een try om in vastsprong van Van der Bos. En het eerste gotje in deze wedstrijd is een feit. Ja, boeten komt touw, dacht ik. Draai hem hier. Ja. Kiele, maar Ja. goede beslissing van de K-master. Ja. Ze moest hem zien horen, want anders zit hem op een holle hoorn. Daar maak ik toch direct een keertje van. Ja. Had 2 keer in de finale staan Tjesse. Maar 2 keer Flen. Maar dat wie we horen maar Cornelis Terpstra doet iets die intussen ophouden is. Ja, en vorig hier. Ja. 5 jaar zag ik. Toen verlenen ze van Jan de Groot, Rees-Pieter Hiemstra en Hans Wassenaar. En dat hij misschien maar kregen. Dat Jan de Groot zal ophouden. Maar Rees-Pieter Hiemstra en Hans Wassenaar keert nu het wol. Hans Wassenaar de koning van Vlinders, maar die binnen dus al af. Dat wie de eerste verrassing van de dag. Ja, het is in het parcours van Hendrik Talsma. Het is je laatste PC van Hendrik Talsma. Ja. Orus. Ja. En die man keert het hartstikke best. En de Enno en die Rees Pieter in hand al draaien, ja, dat wil gewoon net. En stand 4-4. Van der Bos. Dus nou net verbijst op. Want die functie had is steeds drijven over naam. Een keertje en dus maar hij de opslag dwaan. En wij moeten, ja, wij moeten. Ik heb het gevoel dat hij zou wel wat zijn teken. Ja, het gevoel net. En we hadden 2 keer zou ik liggen, maar het is meer spannend dan fraai. Zo maar we dan. Ja. En dus net gaat aan Van der Bos nou onder opslag, maar Tjesse Steenstra. Scheepstra rekkert hem er net goed. Ik spruts Tjesse Steenstra, een man die nog even bij de lotting en die zei: als wij de 2 omloop tegen Patrick Scheepstra matten, dan breng ik ze vooral heeg achterin bij Patrick. Zoals het nou, echt heeg wie die net, maar daar had hij moeite mee. Dat leest hij dus wel. Dus doek. Ik ben benieuwd of wie hem dan nou aast vlot werk bij hem achterin brengt. Dat brengt een voorin bij Dylan Drent. En dat smiet vlot resultaat op van Dylan Drent. Momentje. Zelfs ik wel een beetje beziekje willen publiek op mij te krijgen. Ja. En in het eerste werden de jou 2 krijgt. Want het parcours van Gert Van der Bos, of het nou maar Daniel Iziger is, die vriend hier ophouden is, of maar Tjesse Steenstra. Ze hebben het publiek eigenlijk altijd wat zin in. Ja, nou, ik ben er als het zin is. Het is meer dat ze van oor binnen. Ja. En de vraag is, Nee, dat ben ik niet eens. dat is wel een wezenlijk verschil. Dus En dat heeft vaak, ja, gelijk. En dat heeft vaak de mooiste omdat zij favoriet binnen als ze vaak wonen. Dan gunt het publiek in de breedte. De outsider. Gunt het vaak de outsider Ja. en de underdog. Aan de andere kant, ik persoonlijk, en ik denk nog veel meer wel, maar die ken ik heel goed. Ja, De speler Tosma, hè? Dus ja. de coach West-Oost, kijk hoe hier is, die dus na dit seizoen ophoudt. Ja. Net een aantal jaren met de stichting Pupassi van Boemest. En die is ook helemaal verweven met korfbal. Broer van André. Op de Reduzum. Van Reduzum, ja. Tjesse Velleman. Steenstra. Die fjouwe geliek. Nou, Zit erin. toch wel weer voorin. Hij zit er dan toch op. Had wel lef.
1 keer achterin, dan 2 keer voorin. Het smiet in dit geval 12 van de 3 punten op. Voor jou van de Seijs, wat jou willen. Ja. Een jonge vrouw in beeld. Ja. Keersters. Anna Monfils. Maar het onder andere. Ja. Keert zich bij scoren, jouw training. Dat. Hun PC komt nog. Maar het Nicolai zei ik. Dat oh, zie je de bal hier. Ja. Ja. Maarten Altenburg. Ja. Hele goede vrouw die keertjes. Hun PC komt nog in Waardem. Voor 3 weken. De vrouw heeft PC. Tjesse Steenstra. Op 6 fjouwer. Daar zijn Seijs. Bij Seijs gelijk. Ja, tweede keer. Ja. Draai hem in. Seijs gelijk. Inkoor. Ja. En ja. 2 keer eerder ging het dus naar het parcours van Van der Bos op die Seijs gelijk. Zie waar nou de stalen zenuwen had. Wat ik niet kreeg, zei hield vanzelfs ik weer van dit punt. Fjouwer Roemenië of 3 met 2 is een heel verschil. Goeie opslag weer van Dylan Drent of van Tjesse Steenstra. Maar ik goed uit van Dylan Drent, dat moet ik namelijk eens zeggen. Maar dat is hier best wel een pittige bal. Er zit ik een draai en curve in hier het idee. Hij pakt de marst uit. Hij maakt er toch nog een keer van. Dat is al misschien al meer dan dat hij toch toen die bal op Mark had. Dan ben ik benijd. Werd ze nou bij de opslag van kiezen ze nou voorin voor tegen Triemstra of achterin voor Tjesse Steenstra? Bij die, nou wat is het, 12 meter keert. Ja. Maarten slaat wel op. Bergsma maakt toch zelf gewoon wel. Ja. Ja. En normaal had hij gewoon een platte bal in het algemeen. Dus soms is ze voorin dan ik. Maar vanuit hun ze met nou ik pakken, want voor jou is dat heel goed. Ja. Hier krijgt nou Mikkel wat risico maar opslag. Nou Matti ik risico nemen, gong het net goed. De vorige keer nou voorin bij teken, gaat voorbij. Kan hij met reteneren? Ja. Dat blokje zelf. Was je voorbij? Oh jee, oh jee, oh jee, oh jee. Ja. Dit is zeldzaam. Dit is zeldzaam. Ik ben maar trouwens, maar ja, dat weet ik zelf ik net. Als nou Dylan een blokje omheen hier niet, wat er dan gebeurt. Tje. Ja, hoe krijgt het val gewoon? Ja. Nou ja, de punten weer van het parcours van Van der Bos. Die komen op jou Romien. Ik ben heel benieuwd, dat mag leren. Wat de regel is bedoeld. Ja, als de Dylan een blokje omheen doen morgen en zulke dingen. Ja. Dat is iets van letter. Ja. Dat is net, dat was mooi. Onvoorstelbaar. Maar goed, dat is ik net onder water op dit stuit. Jan Haspers nou, ik weet niet meteen, maar Dylan Drent, de man hier Rogs. Ja, maar dan hoor ik de coach. En dit is Patrick Skeepstra. Ja, dit is normaal sputten, zoals ze in de Duitsers zo mooi zeggen, een voorhandje doen. Ja, onvoorstelbaar. Dit liep de beslissing nou al te wijzen. 3 keer op 6 gelijk. Dit is echt niet voorstellen van Bergsma. Ja, en dan hij hem, hè? Publiek heeft er wel even achter staan. Ja. Want ik viel op zelfs ik wel van, oei. Wat een pech. En ik alweer de skin 2. Ja, en Patrick neemt het door. Ik heb het gevoel, want hij rint voor de andere kant op. Bergsma. Wat een vreemde slag. Eigenlijk hij hem, hè? Van een plakje in de hele finale deze wedstrijd. Tour van Bouke Triemstra, Aljan Anema en Hendrik Koorstra zitten in de hele finale. Waarin ze het aanstond opnemen met Hendrik Tosma, Alat Hoekstra en Sjoerd de Jong. Op dit stuit hier aan de linkerkant is er nog een partij dwaande voor een plakje in de hele finale. Dus het is de bal weer naar Bobbegeert van teken. En er is dus weer een keertje komt te lezen. Maar goed, die partij die op dit stuit ik dwaande is, toch even een bijpraten, is de partij tussen Jelle Atema, Jacob Klaas Heijsma en Hillebrand Vissertje in het Dongeradiel Tours, dan neem ik maar even. Auke Boomsma uit Mora, Jelle Jaap Stiemsma uit Jussens en Sipja Bos uit Inhem. Je ziet het op dit stuit draaien om Inhem. In het voordeel van het Tour van Jelle Atema. Ja. Maar wij focussen jullie eerst op deze wedstrijd.
En de opslag van Bergsma. Oh, tjo. Hey. Oh, bal zit. Hij kent Bal het wel. zit. Hij kent het Twakke wel. stuiter. Fantastisch simpel. Ja. En dat is dan toch, zo ik zeg Jan Willem, de druk. Op het moment dat het zijs gelijk is, redt het net. Nou redt het wel. Ja, De druk is er even af. Ja, hoor ik aan het Twakke zou gewoon in je boet. En dan krijgt hij er een vliegend in op de Lietse keert. Dat is ik weer. Dus ja. Hoor ik altijd zijn tweede PC. En hij, als je goed bent en je wil boven die markt waren, dan is het ook aan jezelf hier. En vaak ben je meestal of die stieren een eigen niveau, of ze ben min. Dat is al heel wat haat liefde, dat heeft op zo'n dag. Meestal veel zich vrij. Of die ben bevangen door alles wat er omheen zit en senioren en dergelijke. Je hebt PC-keertjes. Absoluut. Die Absoluut. alleen nog op één op de PC Ja. goed binnen. Ja, kan ik focussen. Bergsma. Nee, nou we boeten. Ja, zeg ik hem 2 in de eerste boet. Ja, dat is de volletje van de Bos. Die trouwens, deze van ik een hoog kraaien. Maar nogmaals, het is meer spannend dan fraai. En Kleer dat kan ik nog zo worden. We hebben jij zo'n grote achterstand. Ja, je hoort 2 keer dat er een partij van 4 van mij omboegen waard naar een overwinning van degene die efterstier. Bergsma. Nou, achterin. Hij varieert wel. Nou, dat is Steenstra direct hem goed. Nee. Slaat hem keurig naar Dikke de linkerkant. En dus een dikke kit die een paar meter van de boppelin komt te lissen. Ik heb net zo volle bopperslagen, jongen. Nee, voor de kant krijg ik het heel veel kans van. Want dan is ik aan 2 in deze partij nog maar. Ja. Nou ja, daar ben ik aan wat boetenslagen geweest. Dus er werd net heel veel omkeerd. Nee, dat is... Ja, ik wil ook graag een mooi maatje dat het is. Maar het is... het vuur moet nog wat komen. Ja. Hoor de kant, het is 4 in, 4 2. Dus het kan nog heel hard niet. Get aan van Bos. Mooi weer even een keer opslaan. En... Goeie opslag. Vliegen natuurlijk. Maar Dylan Denslaag niet goed iets is. Het weer een soort van dropkick hier het idee. Ja, heb je trouwens ik wel hoop. Maar zo hier mooi in de verhelling te zien. Ja, hij staat er. Ja. Mooi hè? Mooi toernooi, heerlijk. Ja, genieten. Heel vrij. Dus mooie brede wand. Dylan luider net wat dat betreft. Ja, maar Dylan moet even in de rol komen, want die kan wel het publiek opzwepen. Want dit is wel een mansje. Mooi om te zien. Het is een Steenstra weer, maar die verbijst op slag. Voorin bij Dylan rekent hem waardig, maar ja, komt er net. Nee. Zo is. Fjouwer Romingen en Sijs Fjouwer. Krijgen we 4 Romingen of krijgen we van de 4e keer een Sijs Glie. Voor de partijshoer, dat laatste verstelt het mooiste wijze voor de spanning. Ja, meestal zit ik wel eens waarom liet je de partij nooit met MSN. Maar ja, wij kiezen ervoor toch even één partij uit te kiezen en niet te volgen. Want ja, ons is er soms 10 keer touw vast te knopen om de zijn wedstrijd te volgen. Om er een beetje in te komen. Dus kiezen we voor de nummer 1 op de ranking. Dat is het parcours van Bos. En nummer 4 op de ranking. Dat is het parcours van Bergsma. Woen de generale trouwens. Dat die oude Snijn in de Arem. Nou is dat Bos als statistiek wat eigenlijk net zo vol is uit. Degene die de generaal in Arem wint, die wint vaak net de PC. Nee, heel vaak net. Het is wel eens gebeurd trouwens. Ja. Maar in principe is dat bijna een wet. Maar als je in de finale staat, dan denk je dan ik net lekker beginnen. Nee, denk ik niet. Martin Bergsma. Nou, zie je waar zou ik niet komen? 4. Op een keerts van, nou wat zullen we zijn formaatje? Volle meter is het? Santje 64. Oké. Bergsma op de keerts van Santje 64. Voor. Ja, en dan is het 4 van Mingen voor het bedoel van den Bos. En dan zien we toch meer spektakel hopen, meer spektakel verwachten. Maar dat komt er op dit stuit nog net.
Nou, maar we erbij zitten, maar dat is misschien ook wel een beetje hoop zien beter werd niet. Dat we jeder Jurik tappartijen hebben bij het 4 om 1 en dan nog 4 gelijk raad. Misschien zou Jan Hospers, de coach, dat nou ook wel zien door de Patrick Skeepstra. Jan Hospers hier links in beeld is ik jongen trouwens. En zul haast tussen de hele finale hebben ze mij nog optreden. Dit is de bal achterin bij Tjesse Steenstra. Ik het heel heeg loft in. Nou, die Matt Dillon toch wel routinieren. Dat doet er wel rocht in de bek van Tjesse Steenstra. Net dan komt er dus dan toch nog weer een keer te lezen. Ja, ik denk op zijn moment, denk Dillon, waarom slaat die bal nou bij zijn hele loft in? Je kunt die bal toch ook over de groen hebben omslaan. Dat is dan Toeker, liep het bij. Maar goed, dit was op heeft niveau keert. Ja. Ik denk wat risico aan 4 en een holle tegen bij hem eromheen. Ja, dan moeten we wel op balwerk lezen. Nou, hij werd een dikke keertje. Neem het matten. Oranje hebben beide kwart in perk. Boeten. Ja. Ja. Nee, dit is roer. Ja. Ja, en als je dan maar om mij 4 om winnen, dan kies ik zelfs wat energie besparen het parcours van de Bos. Want de eerste omloop hier 4 gelijk. En nou zoekt dan 4 om 1 wijzen. Dat is zelfs wel lekker. Want ik dat telt in zijn finale haast, of in een hele finale. Ik mooi dat je wat minder eerste keer stelt. Dan kun je fitter beginnen om de wedstrijd. Wattenbergs maar nou, 4 om 1, misschien 2 achterin bij Tjesse. Dit hem geen. Ja, die is binnen, net dacht ik, ja. Het ging heel goed. Scott er dat verkeerd in. Takkelijk. Nee. Nou, het zelf ik wel heel gauw trooien. Dan wies je nog eventjes beter werd niet. Ja, reactie hè. Ja. Systeem. Tjesse wel ver. Bergsma wacht het even op de slag Nijstus. Nijstaat. En dan komt Bergsma achterin bij Tjesse, voorin bij Teken Triemstra. Hij kiest waar, nou ja, hij wil een muziekje voorin te brengen, maar de bal komt voor. Ziende misser bij de opslag al van Martin Bergsma. Ja, dat is te volle het zien. Dat win Twaan heel eerst. Ja. Willem slaat net op. Met er mooi, je maar de bond wil in, hè? Vanuit Haans als reuzendoder. Ja. Onder andere maar het Sint-Jacob. Dan kwamen ze heel 4, hè? Heel 4. Finale. Ja. Niet heel finale. Ja, heel finale. Maar dat worden wie. Zij is weer hem. Ja. Zij is weer hem. Weer in Ljouwert. Ja. Die zit erin keerts. Maar ik toch. Zo'n teken. Zulke ballen vroeger hier het algemeen in bommen. Dat we haast 1 op 1. Niet zo druk, maar. Nou, voor mij weer deze bal van hem al, hoor. Hij het gaat goed. Teken Triemstra, de man met de meeste PC's heeft zijn naam van alle deelnemers gehoord. 18 stiks maar liefst. 4 keer om. 420 is hij nou. Van de Bos. Ja. Ah, die goede bal. Mooi, elke goede opslag van de Bos voorin is Ingo Goede de slaan tot Dylan Drem. Maar goed, hij moest volle verder. Keert net voorbij. Dus zit het toer van Martin Bergsma op de deur. Ja, dan zit Dylan van hier ik bij Seerom Bleuwen. Ja. Je weet het nooit. Want hij wat eerst de PC winnen. Kies goed toch, Joort uiteindelijk, Tjesse Steenstra.
bedoel van de Bos, maar wat dat betreft bliert wezen dat hij het hier doet. Kan hij de wedstrijd tegen al, maatje. 4 om in, 6-2. Komt de bal achterin bij Scheepstra, rekt die bal wel aardig, maar dat is net genoeg. Want daar zit Gert-Anne van der Bos op de keerbos op de keer van de keert. Dus is de tweede hele finalist van deze dag bekend. Het parcours van Gert-Anne van der Bos tegen Triemstra. En Tjesse Steenstra ging toch relatief eenvoudig. Makkelijker dan van de voren toch. Terug naar de hele finale. Terug deze 4 in de oerwinning en 6-2 op het parcours van Maarten Bergsma, Dylan Drent en Patrick Scheepstra. Beetje teleurstellende hele finale, maar we gaan wel concluderen qua uitslag. Ja, het was omloop. Ja, het was omloop wel, maar ja, dit valt je. Ja, we kunnen een heel mooi verhaal van maken. Het is een mooi dag. Tjesse Steenstra zit bij coachwinning. Steenstra, hele finalist, maar wat mij maar geweldig het verwerkje. We moeten het verwerken om punten te maken, ja. Het komt net allemaal hoor. Want ja, waar is die farm? Waar is de farm? Ja, zeg maar. Ja, ja. Wel uit de man, zeg maar. Ja, ik zoek hem winnen. De eerste omloop kom je maar 4 om hier achter, wat dat is toe doen. Nou ja, je weet dat je van hun winnen kan. Want ja, we komen wel vaker achter, nou ja, dat we er achterom rennen, maar met 3-0 achter of 4-0 achter, maar 4-1? 4-1, dat wie wel orenkoek. Nou, en dat pakken we op en nou ja, we winnen het nou. Mooi dank aan wat zij al je voor jou, hè? Want zij winnen opeens. Ze begon heel goed en toen wint ze verslag. Menno niet. Nou ja, ik wist zelf op het moment niet, nou ja, gelukkig wel aardig goed. Dus nou ja, we zijn volgens mij hier een strakje bij wie, nou ja, kwamen op het deel staan, maar die pakten we nog. Nou, het wedreeg, zien Martin en Dylan en ja, had ze een verklaring voor? Nee, nou ja, die man die keert zich goed. Die man die ben ik hartstikke sterk. Dat is ik net zomaar een petuur. Nee, dat is net zomaar wat. En een historische slag erin, hè? 3 om 1 en 6. Had het eerder mooi maken? Baltje in het blokje. Nou, als je mijn maat Daniel, die komt uit Dwarp, die hiet blokje zo'n model zet dat hij sloot er precies niet aan. Ja, dat is geluk hebben. Hele finalist. Wat doe je hem nou tussen nou en de hele finale? Nou, we rusten gewoon. Ja, net te vallen. Net te gek, maatje. Nou, een beetje kracht en besparing en dan komt het goed. Succes. Komt goed. Ja, en dan praat ik verder met Dylan Drent. Dylan, teleurstelling? Ja, zeker. Je verliezen. Dus ja, dan is er altijd teleurstelling, ja. Maar ja, wel duidelijke cijfers. Nou ja, inderdaad op het Telegraaf wel. Een scoreverloop misschien niet. Een paar keer 6-6. Je pakt hem op één moment niet. En na dat moment ben je geen team meer. En dan kun je het niet winnen. Wat een ongelooflijk lullig moment. Nou ja, het is zeker een lullig moment. Maar als wij de eerste 2 keer die ballen misschien wel op 6-6 pakken, dan pak je dit moment wel. Dan gaat hij net een centimeter naast het blokje. Maar ja, je kunt hier net kweer aannemen. Nee. Maar ja, na die bal op dat blokje kaatsen wij niet met z'n drieën. En als je dat niet doet, dan... Wat gebeurt er dan? Ja, weet ik niet. Want je kan niks zeggen van bliksem. Ja, dat kun je zeggen, maar dat hebben we geprobeerd. Maar als het er niet uitkomt, dan houdt het op. Nee, dan houdt het op en gisteren en hier is het echt oorendrim. Nou ja, ik had een heel goed gevoel, ja. Want wat ik zeg, die jongens die hebben ook niet goed kaas de eerste omloop. En nou ja, deze omloop hebben ze ook niet goed kaas. Bijna alles hebben ze gekregen. Ja. Maar ja, dat kun je hun net verwieten. Nee, dat kun ik ze inderdaad niet verwieten, want wij geven ze het ook. Zij is, nou ja, douchen. Ja, douchen. Dank u wel, Dylan. En succes verder. Ze binnen nog jong, zeg ik dan. In Tusken weet ik net of er een orenpartij waande is, maar ik wil toch nog even verder praten met de burgemeester van de gemeente French-Riel. In afwachting daarvan zoek ik even een skekeling naar orenbeelden. Wij gaan zien naar die orenpartij. Het is een partij die ik zou staan gewoon naar het aanrent. Dan is het 4-2. 4-2 en skinne 2 in het voordeel van het parcours van Jelle Atema, Jacob Klaas Heidsma en Hillebrand Visser. Pak je die andere partij op? Mooi. Ja, het is 4-0 voor ook. We gaan voordat we terug gaan naar die partij.
Dadelijk gaan we echt verder met het keertsen, maar actualiteit blijft actualiteit. Bij mij burgemeester Eduard van Zuilen van de gemeente Frensteradiel. Er binnen verhalen, burgemeester, dat er een vrachtwagen is in Haans en dat je daarop extra maatregels nam hebben. Lees uit. Klopt. Afgelopen nacht is er een vrachtwagen gestolen en die is nog altijd spoorloos. En we hebben vanochtend overleg met de politie besloten om zeg maar te voorkomen dat een vrachtwagen het terrein van het Sjoekeland kan bereiken. Door betonblokken en een aantal grote voertuigen in de straten van Franeker te plaatsen. Neem je hem dat echt serieus, die dreiging? Er is eigenlijk geen dreiging. Er is geen enkele signaal van dreiging, maar we nemen gewoon geen enkel risico. Er is een vrachtwagen weg, dat is raar. Meestal is het natuurlijk gewoon diefstal van de wagen zelf of eventueel de inhoud, weten we niet. Dus dan nemen we gewoon geen risico's. En je hebt nou extra beveiliging bij de stritten, zodat ze het Sjoekeland net bereiken kunnen, mocht het zo wezen. Je zei het is net echt een dreiging. Nee, zei je, maar toch neem je die maatregels. Ja, omdat je geen enkel risico neemt. Het is natuurlijk op zich raar dat er een vrachtwagen zomaar weg is. En nou ja, we kennen verhalen. En al is het een dreiging van 0,001%. Waarom zou je de maatregelen niet nemen als je het kunt voorkomen en beperken tot 0? Maar waar hem hier oerlis gaan? Is dit in gezamenlijkheid ik met IVD of wat dan ik maar? Nee, allemaal niet. Het is gewoon de politie. En we hebben het wijs gevonden, politie en gemeente samen, om ervoor te zorgen dat er gewoon geen enkele dreiging is. Die vrachtwagen is onvindbaar. Nou is dat vaak met stellen spulsa natuurlijk. Oors is het net stellen. Het bleef toch een raar verhaal. Nou ja, kijk. Mijn persoonlijke gedachte is, hij is vannacht om 2 uur gestolen en onvindbaar. Die zit waarschijnlijk al lang diep in het buitenland. Maar we weten het niet, dus vandaar. Hoeveel maatregels heeft hem dan naam? Alleen nog dit afsluiten of ben je extra alert? De politie is natuurlijk aanwezig en alert op zoek naar de vrachtwagen. Maar ik hier om Frencher heen. Ik zit hier op mijn dode gemak met lekker naar de pc te kijken. En dat kan ik iedereen aanbevelen om het ook gewoon te doen. Want er is gewoon geen dreiging. Maar we nemen geen enkel risico. Zo is het. Dank u wel. Je ook weer veilig naar je tentje. Dankjewel. Daar zit je in elk geval heeg, zoek ze. Ja. Dat wie burgemeester van Zuilen van de gemeente Frensteradiel. Er is dus een vrachtwagenstellen in Haans vannacht. En daarom ben er extra maatregels naam. Maar de burgemeester stiet er zelf heel rustig bij. Dus echte dreiging, daar is geen sprake van, ze zei het. Finalist is intussen niet bekend, dat kunnen we jou nou maar delen. De laatste hele finalist is bekend. Dat is het parcours van Jelle Atema, Jacob Klaas Heidsma en Hille Brand Visser. Ze winnen maar 4-2 en 6-2 van het parcours van Auke Boomsma, Jelle Jaap Stiemsma en Sipja Bos. En dus binnen alle hele finalisten bekend. Ze zijn op dit stuit al om het inslaan. We zien het hier in beeld. De geel en de blauwen. In de blauw is dat Bouke Triemstra, Aljan Anema en Hendrik Koorstra die het aanst opneemt met zijn Hendrik Tolsma, Albert Hoekstra en Sjoerd de Jong. Dit is alles Aljan Anema. Aljan Anema die houdt op bij dit seizoen. Hij houdt ik even op naar deze PC, want hij heeft een vakantieboek naar Italië. Hij zal Vretemol op het rijden. Dan gaat hij gaat er meer. Maar zijn vriendin, zijn mensen. Hij zei, ik hoop dat ik er spijt van heb. Dat het nog heel let jut, jong. En dat als het... dat ik eigenlijk net op Vretemol nog voort wil, want ik dan nog in hollen heb. Van het feest en nee. Ja, nou, het is een punt. Het is een punt. Ja. Ja. We hebben zijn vriendin Malinda, Linda Terpstra, vroeger eerst. Ja, gaat als een keerster. Ja. En hij heeft een eigen bedrijf, hè, Machine Huid. Dat wij werk bij Lease Quality in Leeuwen. Door binnenkort heb ik nog een bijeenkomst. En met vorige Erik Jongen. Ja, met vorige Erik Jongen, hè. Degene die ophoopt, maar Jan Dirk die won het. Dus ja, dat is vaker gebeurd.
Dit is Bouke Triemstra. Ja. En er is nog steeds gewoon op een tweede broederstaat duwt. Bij de eerste omloop gingen we de broeders van Zuiden. Dan heb ik nog gebroeders Dijkstra, net zelf kom maar ik op een lijst. De gebroeders van Skoort en Triemstra, 4 broers. En dan hebben we de Heidsers nog ik nog, want Jacob Klaas keert en Erik net meer. Nee. Hoe ziet misschien wel 4 broers op een lijst van 48. Nou, 4 is voor mij al heel wat. Dit is Bouke Triemstra, net vierde kamer aan de tweede prijs onthoud daar. Mocht u deze hele finale winnen, dan is het van het eerst dat hij de hele finale breekt. Of de finale breekt, sorry. Ja. En het zou dus voor dadelijk zijn beste prestatie wezen. Dat is Bouke Triemstra, de verbeste opslager van het parcours in het perk. Dit is Aljan Anema, die Farin staat. Hij komt eigenlijk uit Reduzen, maar wennet nou in grauw. Het zie je hem al in de trapstraat al als station. Hier zit de eerste prijs, maar dat klopt net. Hij had de PC nooit won. En dit is Hendrik Koortstra. Dat wie altijd het talent. En kunnen we nou concluderen dat hij dat ik maken had? Dat hij er? Dat hij het ik echt snel had. Dat wie altijd het talent misschien wel. Hij komt ook in het minneskeer, het waren van Chris Wassenaar. Hij zou misschien wel een Chris Wassenaar worden. Dat is wel een beetje zijn. Dat wordt er net denk ik. Maar absoluut een stabiele factor in de hoofdklasse. En ik ben altijd bij de beste fjouwer. En de vraag is, zit er nog meer in? Nou, beantwoord je ze eens. Zit er meer in van Hendrik Koortstra, denk je zo? Nou, hij slaat hem direct het bolwerk in. Hij heeft vaak. Het is ook wel eens onze man trouwens. En hij erin en dan krijgt hij een slag. Ja. Nou, zit er meer in. Hij is, ik vind het heel belangrijk hoe je als keertje, maar ik als mens binnen. En hij is, hoe ik hem van de boetenkant betrouwbaar, degelijk. Hij doet zijn ding. Is nooit een traaien. En de vraag is net heel vaak een jongen. Dus ik vreeg bij dat aan de andere kant, je bent 24 hier en je krijgt een hele mooie jaren van je. Maar wordt hij de beste achterin, dat weet ik net. Want het is aan beide kanten net dat hij heel vliegend is of uitzonderlijk ten opzichte van Orden. Nee, maar hij is wel goed. Het is ook wel bijzonder, want hij doet als hij zonder PC, maar hij had nog nooit een prijs doen. Dus dit is zijn eerste prijs, de plak dan. Ja. Daar is hij nou best van in elk geval. Ja, nou dat is een beetje zeer gunt. En op basis van alles, ja. Maar kleren op Sandaai is alles anders. Want dan heb ik voorbeelden van zie ik er niks doen en dan één keer in de kromers. Je weet het toch nooit jaren. En jij hebt wel absoluut mooi maar Bouke en Aljan bij de beste fjouwer. Hij zit achterin, maar daar slaat ik van minst op. Dat moet hij nou doen. Voorin bij Albert Hoekstra en die maakt er een keert van. De tweede keert. En dus wist weer van kant op die skinner 2. De eerste punt dus van het parcours van Bouke Triemstra. Die het dus opneemt met het parcours van Hendrik Tolsma. En Hendrik Tolsma is nou dwaande ons in 10e PC. En vond ik zijn laatste. De opslager hier. Hendrik Tolsma. 10e PC en hij won hem in 2012. Ja. Heel verrassend doen. Ja, zeg het aan die. Maar René Anema en Thomas van Zuiden. Dat die doe heel verrassend. Geweldig. Ja, dat was hè. Prima. Van Hendrik Koortstra. Ja, toen Dus, is ik nog intamed West, hè? Ja, toen wie die een soort van mummie, hè? Ja, dat weer een beetje, ja. Ja, heel verrassend. Dat kind houdt op zijn daai. Een zwaar gaan deze eerste omloop van de verrassing van de dag. Dus Hendrik Tolsma, zien betoerd. Terug te winnen van Enno Kingma, Reense Pieter Hiemstra en Hans Wassenaar. Onder andere de 2 winnaars van Vlinier. Hiemstra en Wassenaar. Ja, en ik meen dat Hendrik in die omloop geen bal uit hier. En hij is nog aan 20. Weer een mooie loop. Ja, nou... Ik keert alleen terug. Ja, dat wordt wel. Hoor ik altijd een korfballer. Nee, maar Martijn Olijnsma met zijn broer, ja, Sjoerd. Die ben ik al ophouden. Ja, ben ik ophouden, maar die ben niet zo ouder. Ja, dat is weer. Maar het is wel sindsvorig samen die man en ik bij vrouw. Ja, dat het net maar alles is dat je tot je 24 of 40 keer zegt. Nee. Dit is Sjoerd de Jong, de achterinse. Die is nog een stukje jonger, die kan wel even mooi. Had toch al 6 PC's op zijn naam. 1 keer de finale hellen. Vrienden hier stagiaire bij Omroep Friesland. Dat is een collega van mij. Ik ben via de Voslijn actief, dat begrip je ook wel.
Dit is Aliana Anema, mooie bobslag. Op die skinderzijde. Dus nog geen enkel punt voor het patoer van Tolsma. Vliegende start dus voor het patoer van Bouke Triemstra. Skinne eerst vastsprong. Hendrik Tolsma had een degelijke opslag. Ja. Ja, mooi hè. Aliana Anema, de van is, ja. Je ziet wel in die het publiek ik wil mooi krijgen in. Nee? Ja. Oh, dat twijfels namelijk. Zult wel. Ja, ik twijfel. Ik vind hem iets hoor. Ik vind hem als een Dylan. Dat vind ik absoluut. Dat vind ik dan meer een heertje. En hij weet ook wel saai en degelijk en fel en lief. Ah, ik vind het puur sportman, puur zang. Ik ben het extra publiek kies. Ik heb het jij mooi een Bouke Triemstra, maar dat vind ik wat meer. Ik man die bij de latting dat hij naar voren zal en ik ben het Hendrik het latje zo pakken. Nou, dat is wat een clown. Dat is misschien dat is positief bedoeld uiteraard. Dit is een man Bouke Triemstra. Ja, vind ik een oude hoer. Hij is heel wat dat betreft als zijn broer. Nee, volledig was. Ja, en ze ben met z'n draaien, ze draaien. Een patuur thuis. Ja. Joke Jan. En, dat is geen keertje, hè? Nee, ik geen keertje. Ik wil misschien hard voor mij. Helemaal wand naar bal naar de gang. Ja. Maar Bouke is wel heel los tegen. Tegen rustig. Dit is even wat meer expressief. Ja, ik vind het wel mooi. Goeie opslag van Sjoerd de Jong. Farin, dus een lietskeertje. Nou, de patoer van Hendrik Tolsma, wat hun voordeel was, dat zij in de tweede cyclus in de eerste klasse een hoop herkeerd en een hoop hebben. Soort omloop een keer. Soort omloop. In de eerste omloop, in de eerste cyclus kwamen we net vanuit. Sjoerd hier vorig jaar gewoon een minder hier. Want dat is een talent. Ja. Of is. Ja. En die heeft wel capaciteit. Maar ik kom vast in de hoofdklasse blowen. Daar ben ik wel van ontzulgen. Alleen het is ook voor de helft een mentaal speeltje. Of een mentale sport natuurlijk. Ze keert Sjoerd ik van het les maar ze trainen. Ja. Net alleen nog omdat Hendrik Tolsma ophoudt. Maar Sjoerd de Jong had er verkeerd om twee orenmaat te zien. Dat zijn Peter van Zuiden en Kees van der Sloot. En daar woenen ze van in de tweede omloop van Peter van Zuiden, Kees van der Sloot en even Pieter Tolsma dan. Die nog op zoek maakt naar twee nieuwe maten. Maar Sjoerd de Jong keert dus met die man verder. En na wat Hoekstra die wat dus ik op zie naar een orenmaten. En die keert staat verder met Johannes van der Veen en Thomas van Zoen. Sjoerd de Jong. Ja. Achterin is goed bezig gewoon nou dat is erbij. Ja. Bouke Triemstra maar op slag. Achterin bij Sjoerd trekt het hem goed. Zo, wel lekker hè. Als je dan zegt dat hij heel goed doet. Dat is wat ik voor het even lid. Dankjewel Sjoerd. Misschien een fjouwer. Voldoende op een stageplak. Keurig. Ja. Ja. Een sterke jongen trouwens. Hè. Ja. Ik ben er bij mijn lichaam. Ja, ik hou meer van vrouwen uiteraard. Of sowieso meer. Helemaal. Uiteraard. Maar, wat ben sterk. Ja. En al het. Jong Nederland vond we even Frans het. We maken het door. Het Jurk zitten. Jong Fighter redden ze net op. Niet nog een jonge jongen. Of de Jong Fighter hebben ze woens, zo moet ik het zeggen. En de Jong Nederland is het tweede. Want hij woens zal ik weer hem. Ja. En de Jong Fighter woens ze wonnen. Toen wonnen ze weer van Salkberen. Ja, die Sjoerd kijkt net bij. Nee. Dit keurig in. Dus we het voor jou het waar. De eerst misschien de zijs naar Triemstra die. Bouke Triemstra. Dit is Allard Hoekstra, de Farinse. Ja, linkshandig. Hartstikke boven. En eigenlijk, vanmorgen op de tribune een aantal mensen hoor ik bij Allard. Maar die is zacht sterk. Ja. Heel sterk lichaam en nou, misschien nog sterker schouder. Ken ik zachte bal en de orenkant is het net... ik wel onder hem, breed. Ja, nog breder dan Sjoerd. Ja. Wil Sjoerd eigenlijk al... Nou ja, die kom ik wel eens in een fitnesskwal. Ja. Terwijl Allard, als je hem beoordeelt, dan is het net echt een atleet. Het komt heel veel uit schouder worden en footenwerk. Maar hij kiest het dan prima maar rijden. De vraag is wel maar alles. En kiest er straks op een hoofdklas kiest het ook maar rijden. Maar hij ken ik op, dus hij is wel compleet. Nou, ik weer. Nou ja, dan just dus wel was het eigenlijk juist. Je had misschien wat meer atletisch vermogen van maar het echt onderdoeken. Ja. En hij rekent er net geweldig.
Nee, ze moet net boven de middel komen, want daar heb ik geen moeite mee. Dan is hij, ik denk van de 100, dan slaat ik gewoon een Jan toch wel van voor. Maar ze doet het goed. Hendrik Tolsma achterin en direct er net goed. En dus is het werk van Slaan in Linkwicht in zijn partij. Het eerste wie je maar een 6 wat Triemstra die nou 6-2. Dus een eerste gelijk. Wielst door de hele finale ook om op muts. De kids mooi hard. Dirk van Kleermaatje. Hendrik Tolsma. Voorin. Balian Anema. Maar de witte pet. Heel heeg. En dan kan Allard Hoestra net bij. Dat hij die als jongen. Zijn tweede boppenslag. De beide perken hebben nou elke traaien boppenslagen genomen. Mevrouw Dijkstra. In beeld. Vrouw van Johan Dijkstra, voormalig PC-lid. Hendrik Tolsma weer. Lijouter voorin bij Aliana. Maar rekt het hem net goed? Nee, gaat toe de kweerlijn heen. Ja. Ja. Scheidsrechter Hendrik van der Zee op de voorlijnen. Zongen van Dikkie van der Zee. En Hendrik is ik scheidsrechter in het korps. Ja, goede scheidsrechter. En alleen van Wieren hebben veel. Want Hendrik Zwering is als scheidsrechter uitvallen. Niet alleen maar de eigen, dat heb ik begrepen. Dat was een verhaal, hè? Ja. En naast de Kooistra is Troscoot. Ja. Die had eerder de PC-leden. En nou maar alleen het als tweede man. Ja. Ja, van Zwering zelfs een vervelend verhaal. Had hem juist een joen nog aanmelden. Minder te begrijpen. Omdat hij de les had van zijn eigen. Dat is toch best wel cruciaal als je scheidsrechter bent. Ja, het is wel handig. Ja. En je doet ik net samen. Nee, dus dat echt wel hebben. Nou ja, en Hendrik Zwering helemaal. Ik als oud-keerster en is ook een hele goede scheidsrechter. Dus die Leendert van Wieren die nou even op veld zit. Ja. Dus ze laat wel even vangen. Een van Marcel voor. En nou bijna achter in Ria. Klopt. Ja, goede vent. Dit is een mooie opslag weg van een Alian. Dat is het redden. Kiest ik altijd maar de pet op. Ja. Sponsor de Puma. Ja, ik zou er wat doen zeggen. Ja. Nee, wie dat maar weer, hè? Ja. Nou, het is je laatste PC, dus ik heb wel zeggen, voor mij mooi net. Maar dat zal hem nou even een worst wezen. Wat krijg je Keertjes nou eigenlijk? Wil je een beetje vertellen, zit er? Ja, je kan een baan wel opzetten. Ik hoop dat de meesten tussen het cynisme in die stem hier in de ja, deze keer wel hoor, net maar. Nee, maar nou serieus, wat smiet het nou op van zijn Keertje? Nou ja, als je al 30 punten hebt, dan mag je middel tekenen €100 qua prijsgeld, dus €300. Nou, en dan heeft ongeveer hetzelfde nog bij voor sponsoring als het goed geregeld is. En de herste jongens die achtste binnen, die hebben wat oudere sponsors en aantallen en bedragen dan de nummer 1. En dat doe ik op afstand, maar ik praat ook maar een beetje om mijn tijd. Nou ja, dat is nog heel schofling. Ja, het is nou iets meer wijs, denk ik, maar net heel veel nou, nee? Ik vind ik wel aardig gereden. Nou, dat denk ik. Nou, dat is zo heel goed geen bal. Sommigen wel. Je mean, die biedt natuurlijk wel wat meer voor de crisis. Ja, ik. Maar een aantal bedrijven die was zich best aan binnen. Alleen het in mijn krek was daar is trouwens in beeld. De man die vrienden hier Arski naam had van het Keertsen. Ja, meer nog kening op een zachte bal bezeten. Ja, dat is nou een mooi ding. Dan weet het wat ik. En ik in Engelen woon. Ja, Snoei woont in Engelen. De traditionele eerste klaspartij voor de PC. En dan nog een. Maar Johan van der Mul. En Jurre Seden. Zoon van Erik Seden. Ja, je hebt een Frans zit, hè? Ja. Nee, maar je wil er net riek van. Nee. En ik heb even een discussie bij u, bij de omroep, maar even in daar waar we zitten. Ja, voor de Keertsen is het topsport en voor de rest is het gewoon sport en daarnaast. Je kunt net vergelijken met Epke Zonderland of zo. En wanneer is het topsport? Nou ja,
Dat is niet, daar kun je verschil van mening in principe is van leven en dat dat je baan is. Hè? Ja, dat is nou net zo. Dat is nou net zo, nee. En dat zal ik net, trainen, net gebeuren. Ze trainen 2, heugelijk 3 keer per week. Ja, nou. wel. Ja, door de week 2-3 keer. Nou, in Simpson wel. In winter hebben we eigenlijk niet een... dat is maar fitness en racketballen en alles erbij. Nou, dan is het wel 4 keer in de week aan de gang. Oké. En dan is november, december al los. Nou ja, sommigen vinden dat iets te betiet. Maar het leer dat is maar correct wat je wil en doorgaan. Waar je moet bevielen. Dat is maar alles zacht. Rekent hij hem net helemaal goed, Sjoerd de Jong. Wie net een jouw gelijk, die is 6-2 trouwens, voor de Bouke Triemstra. Dat is die even veel in beeld. 12 miljoen. Dat betekent dat het ploeg van Triemstra nou de 12 miljoen te pakken had. En dus werd de leading. Ja, ik denk dat er... Hij had er wat les, Sjoerd. Ja, Sjoerd. Ja, krijg maar die bal. Ja, Hij verstapt hem een lietsbietje. Ja, dat hem zeer. Enkel of knibbel schat ik in. Ja. Maar het is een beeldje. Dus, zit nog wat een hupkap. Ja. Ja, dat de Triemstra hem dan al vond ik weer opzieken. Dat is toen is het door je vanzelf wel, ja. Ja, hij stapt net. Nee, dat hem zeer. Ja. Ik dacht een rustig knibbel op het nou. Ja, dat ik hem niet serieus. Hij houdt hem nou ook in, hè? Hij mooi hem behandelen, lid, hè? Ja. Ja. Wat is de regel? Ja, nou, ik ben net helemaal van, dat mag ik net zeggen. Maar ik meen die regel dat het 4 minuten is. Dus dat is snel. Dat heeft ze aanpast de laatste jaren. Dus dan 4 minuten behandelen. Ja, behandelen en dan mag je er weer in staan. En dan wordt het eerst met je 12 terug. Dat is het ja, en dan mag je pas de volgende omloop maar je dan weer in erbij vreten. Dat mag je net dienst de partij. Nee, dat zou heel goed kennen. Want dat is ik wel een loop hier naar verloren. Dus ik doe dat. Ja, ik heb ook wel eens zijn dat het AWI en letter moest ik sorry zeggen. Meaningful. Maar goed, laten we even lopen maar even in het begin. Het is zo verschrikkelijk skande wijze zelfs. Ja, maar je moet zetten zelfs als je les hebt geknibbeld, zou wel het uitslaan als bij de opslag. Ga je daar dan wel les van? Ja, absoluut. Dat is wel even hoe lees ik. Hij had ik wel ongeveer dat hij het moeilijk vond dit seizoen, Sjoerd de Jong, Mark Geertsen. Hij zei ik moet een beetje de coachende rol op me nemen. Hendrik Tosma en Olaf Hoekstra binnen wat restigere jongens, vooral in het veld. Praten net zo volle. Ik mag meer die coachende rol op me nemen, de haatrol in het team. Dat vind ik nog wel dreig. Daardoor gaan ze bijna de eerste cyclus minder resultaten wel zetten. En kwamen ze net bij de eerste senior toeren en gaan ze daarna wat vaker de eerste klasse keert. En dat had ze wel geholpen, want daar pakken ze volle meer overwinningen. Gaan ze gewoon de tijd doen. Pakken ze toch nog genoeg punten om Harmony Natschol te plaatsen voor de PC. En nou daarbij zei, ja, wat is het, de verrassing van de dag. Steeds in de hele finale. En steeds in, er is misschien het waarvoor. Ik ben benieuwd hoe Sjoerd de Jong het tot maar de opslag, of je daar dan ik les van krijgt. De man nu zit aan. Voorin, Alian Adema is te mooi. Hij doet hem zeer. Ja. Hij gaat eruit. Hij gaat eruit. Hij houdt het om. Ja, Lies. Behandeling. Ja. Wie is naar de Lies? Hij gaat eruit. Hij rent naar Leendert daar. Leendert van Wieren, de skiesachter. Ja, Lies. Zo is hij. Oh, is de Lies? Ja, ja, hij hoort nog even bij de Lies. Dus. Oké. Zeg, die gaat dat hier al. Ja. Je zit in de helling. Ja. Het is de Lieske en Geef Liesk. Liesk, ja. Sorry, ja. Ja. Dus laat deze partij even stil op die 12 in vastsprong en wat leak.
dan zit de volgende partij toevallig op het punt van begin. Ze zijn daar, dat zul je wel een beetje, nog wel een beetje wat inslaan. Of wie het eerst slag al? Ik weet niet wat waar. Ja, is Twaggelik. Ja, Twaggelik. Oh, Twaggelik, het eerste punt, ja. Ja, dus die ben ik los. Ja, hoe is ik tussen Leendert en Oede Tiert. Ja, ben benieuwd of dat nog 4 minuten is of langer wijze maar uit. Dat zien we niet. Ja. Ik stel voor dat we overgaan naar de horenpartij. Dat we die volgen. Nu ga ik vanuit dat we zo'n lietse 4 minuten werd dwaande gaan, onder los gaan, maar die partij die we dus volgen. Maar dat we dus eerst even focussen op deze partij die nog echt los is. Dat is de hele finale, dat was de hele finale. Op de toer van Gert-Anne van der Bos tegen Triemstra en Tjesse Steenstra. We zien het toer van Jelle Attema, Jacob Klaas Heidsma en Hille Brand Visser. Dit is Jelle Attema. Wat is toch die man? Ja, Sjen Huid, daar heb ik nog wel markeerd. Die zit toen ik op eerste klas kwam. En dan aan de hoofdblok heb ik nog stof. Hey, Sibi. Ik een opslager. Ja, een rasopslager. Met links, dus een rugs. Ja, maak hem. Ja, iets in Huizen. Ja, ja. Formeel voor zit op mij. papier. Ja, klopt. Hoe zie je dat in het Fries? Ja, zo daar. Ik had van de morgen gehad. Excusem, nevens mij. Zou mijn collega Koos Willing, maar als ik het verkeerd zie, dan wil ik het graag. Een size voor jou nou. Ja, in het voordeel van het altijd favoriete parcours van Gert-Anne van der Bos. En hier ik het teken Triemstra die bal vlint. Die bal gaat boven. En dus het is het eerste parcours van der Bos. Misschien eerst. Misschien tweede boppenslag bij de eerste. Ik zie het met de eerste 2 omlopen nog wel. Nou ja, al eerst ik vooral dan. Zien mij het niveau onthoudt van ik had een beetje invallen voor. Ik had het net druwen, maar ik weet het niet bij de kinderen. Ik zou zeggen. Aan de andere kant, we hebben mensen misschien wel verwend met de voorheer. Want dat ja, is natuurlijk dat is de PC van de eeuw. Dat klinkt wel heel mooi, maar ik denk het echt. Van de laatste 15 jaar wel. Dus dat weer reclame van het keertje. In alle blokjes en partijen en finale. Bal gaat richting de kweerlijnen, maar ja, Klaas Heidsma pakt hem nog even. Ja. Hij rekt het net goed, dus komt hij daar te lezen, kids. Jacob Klaas Heidsma uit Wommels, broer, nou, die is er eigenlijk ouder. Erik Heidsma of Jacob Klaas? Hij is 22, Jacob Klaas. Ik weet het niet zeker. Het ontwaarde ons in tredje in de PC. Had 1 keer de finale halen in 2010. Ja. Jacob Klaas. Dat weer maar die ik van den Bos. Nee, dat is natuurlijk vaak in de finale, maar dat weer maar dat hele minder waar. En de vraag moest er trok in. Onder andere Gerrit Flissijn. En Vlinier, de tweede prijs. Ja. 2 voor wit. Maar, en dat is ik vanzelf met alle respect, geen hoofdvlieger. Nee. Maar even ik ken die familie. Ik vind dat prachtige meisjes met liefhebbers, Huid en Mem ik. Ja. En die Huid en Mem, daar heb ik altijd een hoop van die man niet, ik het samen zeggen. Want als er net wie dan hier zei net altijd in een goed shirtje en broekje keert. Oh, nee. Ik ben vrij makkelijk. Ja. En ik wil in train. Ze viert ik wil eens dat het die wie of de oors. Dus zo, je zou Sjoerd de Jong met het veld opkomen. Ja. Hier Rox Arno Brok. De commissaris van de Kening. Maar op dit moment even volop belangrijke de keertjes zelfs. Ze komen weer het veld op. We zien naar Leendert van Wieren, de skietjochter, die een shot naar de Lisk. Die denk ik misschien ik wel intaped is. Ik weet dat het altijd helpt, ja, een Lisk intapen. Maar zo
liep het mij toch vooral even masseerd wezen. Een warm maatje. Dat die spier soepeler is. Zo. Dus kijken we naar deze partij. Die is wat verder in de partij. Dus dat is, op dit staat even naar Skiddiger. Deze bal gaat boeten. Hendrik Tolsma. Er staan we hier dus 12 in. 12 in het voordeel van het ploeg van Bouke Triemstra. Die het eerste pakte op Skinner Sois. Daarna op 6-2 eerst van Tolsma. Daarna 6-2 weer. En dan van het ploeg van Bouke Triemstra. Dus 12 in en 4-2 nou. Hendrik Tolsma voorin, Balian Anema, direct van Bergoed, ziet via de boppenslag al. Heel goed, heel keurig. Dus ze staan gewoon de Riante vastsprong. Altijd dus op Triomini kom ik in de wol. Ja, dat is iets te opportun misschien wel van Alian. Die hier denk ik geen lid matten. Hij jouwt het zelf voet gewoon. Die hier van Kostra wijzen matten. Ja, wie goed dus niet. Maar gelijk krijgt bal boven. Hè, dus dan begrijp ik als Verriens en dan probeer je het toch. Maar ja, springende wijze is net makkelijk. Zoals jou. Beetje weer waarom in het eerste dus. En Hendrik Tolsma, maar de opslag. Dit keer weg voorin. Ja, op zijn linkerhand. En die pakt er een heel liet keertje van. Goede opslag van Tolsma. Die dus wel eigenlijk, nou ja, 3 keer. Nou ja, die laatste weer misschien intussen niet zijn bal. Maar eigenlijk 3 keer aan de Anema op, zie ik het. Is dat Toek? Nou, Alian in deze partij krijgt maar erbij 4 keer bovenslaan. Voorkant. Als je op de linkerhoorn voorin zou brengen, dan krijg je altijd voorin. Ja. Dan is dat goed. En Hendrik slaat nu heel goed op. Ja. Ja. Dus ik wil een coole kikker. Bouke Triemstra. Nou, daar een makkelijke draai, want in de eerste omloop woensdag maar eens 4 westen. Van de ploeg van Elftal Broesma. Nee. Zagelijk. Zagelijk, ja. Ja. De eerste keer deze partij. Voor de meesten thuis het is Van een Bos die leidt maar een spul. Het is Jelle Atema. Dit rap daar. Dat wie ik wel een beetje te verwachten heb zelfs. Maar... Ja. Dus ja, het kan samenwijzen dat we alsnog een broederstrijd krijgen. Ja. Tussen deze man, Bouke Triemstra en eventueel het tekentrip. Nou, deze bal gaat boeten. Nou, ja. Wordt het spannend. Het zag ik. Dus toch wel verslijnen in Liekwicht. Hield hij een eerst vastsprong onhoudt daar van de ploeg van Bouke Triemstra. Tosma die komen dus weer om. Ik ga nog eens even Schengen naar hoe Sjoerd Jong uit de blessurebehandeling kwam is. Zie ik het er een foto op? Nee, zie ik het er voorin op. Alle Hoekstra, als je denkt, de handje. Hoppa, die gaat over de bob winnen. Ja, Alle Hoekstra, mooie boppenslag. Die tredden. Dus Liek als de Fornice aan de andere kant ik aardig op dreven onthoudt daar.
Moet hem zien, hè? Ja. Ja, ik wil toch wat meer bekend te rennen aan Harmkant. En nou de vastblok zelfs. Spulgeliek en wat. Spulgeliek en de skin 2, maar toch. Welke Triemstra? Voorin. Die komt al nog. Ook nog een keer, ja. Ja. Oh, nog een thuisje, maar hij keert de bal. Morkeertsen, hè, maar rugs. Ja. Alle toestrekken een goede Morkeertser? Ja, alle kennen wel. En dat is een goed voor het fotowerk, maar ja, dat kennen we wel. Ja, nog één keer met het thuisje. Ja. Dat is mooi, dat is mooi. De coach. En de recordstraf. Met Minnenskeer. Achterin bij Sjoerd de Jong. Hartstikke boven. Sure. Hoesa, een blessure onder de eerst. Kon die bal boppen vaaien, dan praten we nergens meer over. En de vastblok pakken, een keer naar Fjouwer. Mooi, hè? Ja, het hier zit goed. Hendrik Kortstra weer. Nou, voorin Barend Hoestra, maar die is rekt hem. Hij heeft Ik dacht even dat hij goed rekken, maar hij rekt hem net krijgt niet goed genoeg. Dus net de 6, maar de Fjouwer 2. Twageliek en Fjouwer 2 in het voordeel van het proeven. Dolsma. Bal weer achterin of voorin. Dit keer voorin weer bij alle Hoestra. Dit keer rekt er een bal goed en gaat die bal rocht terug. Ja, met te mooi. Tussen de kweerpjel in en ja, wie te mooi, ja. 6 dus. Ja, beide Friese Fjouwer boven. Deze op schouder hechter, hè? Dat hoeft net bij alles. Ja, een dikke keerts. Ik dat nog. Ja, dat valt me op dat nou Sjoerd de Jong daar net op de boven gaat staan. Ja, luid achter bij de stuiten. Zo'n 12 boven en hier in de midden. Kweer. Ja. Ja. Boetlik. Ja. Dus hij is Fjouwer. Nou, dan hij een dikke keer en die houdt het vod. Maar goed, er zijn nog 2 mogelijkheden om dit eerst te pakken en gaat eerst in de wedstrijd een vastblok in eerste te nemen. Hendrik Tosma. Voorin Balian Anema. Ja, nummer 4. Ja hoor. 6 huis, zou ik dan wel eens. Best eigenlijk. Tweede keer achter elkaar. Hier krijgt wie het een boeteslag van Bouke Triemstra. Werd toch het een spulkelijk waard. Zien wat er nou gebeurt. Bouke Triemstra slaat in elk geval net op. Want die zodat hij zijn maat in perk staan. Twageliek en Seisgeliek. Belangrijk moment in de wedstrijd. Laat geen keert. En Hendrik Tosma onderopslag. Dus dat is wel lekker dat je zo'n man bij je hebt die alles een finale spelen had en nog eens een keer doen had. Een man met wat ondervindingen tussen ik. Omdat hij de PC dus ik al een keer doen had. Opslag daar achterin. Ja, zitbal. Ja, vliegend. Goede zitbal is van Hendrik Tosma. Dat is toch lekker dat je het op samen en tegen Michel litten. Ja, Johnny Bergsma wiezen. Ja, Johnny Bergsma, de heid van Martin Bergsma, die doet dus die tussen al van huis. Ja. Ja, hij moet wiezen, hè. Maar ja, dat weet ze al hier wel in dat korps. Ja, nee, maar je kan me
Er is ingen die winst op een keer. En dus is er de 3-2 vastsprong nou. Van het doel van Tosma. Ja, voor het eerst voller in deze partij. Zo. Die is heel heeg, maar die komt er net. trekt net genoeg. Nee, want altijd Nee, straks nee, doet nee. het er midden. Heeft hij een dal bij waarom, maar... Op een keertje kan het 10 meter te lezen. Bij de andere partij is trouwens die tussen 12 in worden. Dus het toer van Jelle Aantelma komt een beetje weer om. Wie is keer de 12 van Toer van der Bos. Hier 3 om 2 en de opslag van Sjoerd de Jong. Voorin Aljan Anema. Ben net heel genoeg, maar dit keer mag hij maar een stuit nemen. Dat doet hij wel aardig maar. Rochtel op Pauke Triemstra en die slaat de voorrichting de boppen. Ja. En dus binnen punten van Triemstra. Knap die in. Ja, allemaal hem oer de groen. Witte zelf ik. Ja, dit moment je nee. Ja, de Dus eerste die- bal is trouwens een bal voor Ja, een boomslag. Ja, dan gaat er omheen. Hij gaat omheen. Hij Ja. slaat er wel bewust omheen. Sjoerd de Jong. Voor. Ja, helemaal ervoor. Zwakelijk. Nee, is voor jou, van Ploeg van Triemstra. Sjoerd de Jong weer naar achterin. Keerts. En een Keerts. Ja. Sjoerd had er wel eerst van. Ja, alhoewel ik kijk bij die opslag het gevoel hier van nou, het valt me wat aan. Ja, maar hij rent net soepel. Maar hij rent nou weer Nee, wat... hij rent net soepel. Kleer, ze ben een jong. Sjoerd de Jong. Ja, aan de andere kant is het 12 meer van het bos, maar misschien een fjouwer bij van Jelle Adema. Bouke Triemstra. Achterin hege bal, maar die gaat ik wel oorlometer niet op. Dit beetje ik. Vind ik een missen van Triemstra. Het zit er vol in op het Sukelaan. Er wie een man die nog een paar kaarten. Ik weet niet dat hij al eerder de run binnen, maar als ik weer roesjoch, dan is er als klokje plak weer vrij. En de opslag nou van Koostra voorin, Ja. maar is kept hem toch Best weer. wel. Ja. Dat doet hij goed, want de Ja. opslag weer goed, maar de Ja. uitslag weer goed. Dus een Keerts. Oh nee, sorry. 6-2. Even opletten. 6-2. Prima op. De Keerts is weer net voorbij. Aan de Brok, hier rechts, maar in het midden Itz Hellinga. En aan de linkerkant de bankmaster. En Itz Hellinga is de vastzitter van de PC. Dit hier van het eerst. Had het doel nou van Johannes Westra. En
En nou ook Bouke Triemstra. Maar al het Ja. Hartstikke mooi. En dat is ja. ja. Wat voor jou. Ja, Sivivdik. Lieke van als Alian. 4-4. Ja. En ik vind het trouwens overigens, het is Helling dat het heel goed die in had. Zo'n man die als van, hij stikt dan op je radio, hè? Man die uiteraard best. Ja. Maar spitsjes. Ja, ik vind het heel netjes. En ik zie hem zo aan complimenten. Ik toen ik maar versterken helaas van Joop van der Veen. Dat weet ik een beetje de vuurdoop voor hem in Keerslangen. Maar oh. Ja. Die wil het zijn niet trouwens. De tweede keer op rij, Saaglik. En de 6e bobslag alweer voor Allard Hoekstra. Ja. Die begint te ontpoppen tot de motor van het parcours. Ja. De coach slaat hem op, Saaglik. Hendrik Kootstra, mooi de opslag voorin, ver voorin bij Allard Hoekstra. Ik kijk net retourneren. Hendrik Kootstra, dus er bloot er een aardige keertsoer voor beide middenlijnen. Dus je dan denkt, nou ja, Allard Hoekstra, nou 6 boppenslagen en nou een peer achter elkaar. Brengt er een weg voorin bij Allard Hoekstra. Dus Sjoerd de Jong, een beetje geblesseerd is, misschien wel meer dan een beetje geblesseerd. Trein om het 2 6 gelijk. En dat is de tweede keer achter elkaar, 6 gelijk. En ze kon niet kijkt alle 2 naar het parcours van Tosma. Die kijkt wie het een zitbal van Tosma, daarvoor weer een boetslag van Bouke Triemstra. Zien wat Hendrik Tosma nou kan op die stand van trein om het 2 6 gelijk. Achterin de Tosma, maar die keer zit net voorbij. Wat doet hij? Wat doet hij nou? Wat doet hij nou? En ook het eerste zware parcours van Bouke Triemstra. Zo! Net voor jou op het 2. Nee, trein is gelijk. Wat een fout van Hendrik Tosma. Hier even in de verhelling. Hij doet eigenlijk alles goed. De omslag is prima. Ja, maar hij brengt hem inderdaad naar de groen. Maar hier natuurlijk naar de linkerkant naar de groen brengen. Maar nou zit er nog een stuitsjongen. En kind die nog weer retourneerd worden. Hendrik rekt hem weer. Ja, die shot dan ik. Dat is toch nog. Het gaat eigenlijk van wanhoop naar toch nog. Hey, de puntjes. Ja. Verrek. Ja, die is belangrijk. Net jou er om het 2 achter. Nee, vrij is gelijk. De spanning bloot in de partij. Oh, hij had het in de hand. Ja, en we doen het dan ik maar het mentaal aspect. Want niet echt weer die dumme man op een 6 gelijk. Nou is hij de slemiel op de 6 gelijk. Maar goed, het is een trein gelijk natuurlijk. Het is nog niet het vod. Ja, wel goed moeten daarna. Tactische fout van hem. Staat 4-2 voor. Staan we weer gelijk. Ja, is het wel helemaal wedstrijd. Ja, er werden de vastblok zelfs. Ja, hij was even jou er wel voor. Ja, richting de finale. Goh, wat een cruciaal moment is. Hendrik Tosma, als je nou wel weer in de prikbrink in, dat vol. Maar ja. Ik zie zegde. Ja, verliezen. Verliezen bij beide opslag. Ja. Maar nou de partij van de Parijs niet. Het is een klein soort bal, maar zodat ik goede dingen. Maar ze wel Allard Hoekstra als Aljan Adema. Tosma weg voorin bij Aljan Adema. Ja. Verlezen. Opslagers, verlezen. Ja. Die zonde van Aljan Adema. Dus zit Aljan Adema weer voor. Net alleen nog maar zien parcours, maar niet geen boppenslagen. Is geen C's inmiddels. Ja, ik vind het onvoorstelbaar dat hij hem nou zo vaak voorin bent bij Aljan Adema. Ik snap daar helemaal niet van. Hij staat er maar ze is verlezen. Ja. Wil ik van Bouke helemaal als Sjoerd toch een beetje lijst heeft.
Nou, toch. Was hij goed, maar nou dat? je moet er best net lezen kiezen. Nou wel achterin. Ja, Nee, wij moeten. nou ja, maar staat er een moeten. Dat ziet hij zelfs in het verlopen. Maar Ja, en zo dus steeds. Skinner even jou wat treien. Ja. De vastsprong van de toer van Triemstra. Ik ben een beetje bang dat ze verschieten hebben. Kies je het momentum weer een beetje weer omkrijgen? Ja, dat is de vraag. Je hebt in hand fjouwt waar voor en als fjouwt rij achter. Zo gaat het dan. Daan Liesiger die coachte. Dan had PC-winnaar van Zels. Kening. Ja. Vrienden hier nog Even ruilen. in de finale. Maar ik heb daar nog verloren tegen Triemstra. Die trouwens op dit start met 3 om in je voorsteen. In die horen hele finale. Maar dit is op dit start wat spannender. En 4-3 de partij. Dus we blijven deze partij volgen hier van Zels. En dit is Sjoerd de Jong. Ja, ja. Nou. En weg voor in. Nummer 8, weg voor u. Verlezen. Nummertje 8 noteren we. Ja, dan mooi Sjoerd de Jong dus dan maar op slag. Het zie je wel les nog in. Sjoerd zal ons in hollen. Dan had je al les, dan mag je de opslag niet nog wel nemen. Oké, soms misschien wat in je bal doet. Dan krijg ik maar Bart Mersma. Zal ik liefst in het blokje. Nou, dit heet in hand. Achterin. Goed zo. Ja, alle hoek staat keert hem keurig. Ja. Denk een stukje weer waarom ik. Keurmeester jou doen, Ludwig Seren. Ja. Keers. Als je maar de boppeline net rijdt, zie je, als je daar steen op de boppeline. Nee, wil er nog maar net het verhaal. Niks. Nee. Maar die hij keurig. Hendrik Koortstra. Zo is ze. Der maar het afslaan, Hendrik. Nee, weg voorin. Ja, die web op. Koekoek. Jongen. Ja. Iedereen ik net hier niet zien op site van Hendrik. Ik zoek is in dit geval Daan Rieser. Die had toch al wel aardig wat om de finning. Waarom nou ben? Nou ja, Jan Anna Mata, want die slaat zijn jongen de bal op. Ja. Dan zag ik eens met 12 vingers in de neus vanzelfs naar de finale. Als het zo trok is, altijd. Ja. De opslag van Tosma achterin. Dit is de Sais. De bal is kweer. Je hebt hem heel hard. Het is kindershuis al. Jouw ronddraaien is kindershuis. Tja. Dat een belangrijk moment niet krijgt, hè. Bij het keren van die keers. Op die 302 en 6 gelijk. Daarna die een punt meer pakt het betoel van Tolsma. West kindershuis, twakjes kindershuis achter elkaar. Ja. Tot 12 punten achter elkaar. 6 punten achter elkaar, kan ik het zeggen. Ja, nou die zongen, hè, maar eerst. Ja. Ja, maar die had absoluut. Dat zit er al bij telt. Ja, natuurlijk. Nou, het bouwen weer. Ja, misschien dat ze dan vanuit het perk wel wat meer budgetten kennen. Nee, ja. Nee. Zit stil. Nee, 400 het lang net. Nee, 400 rijden. Ze ben knakt. Ja. Ja, loopt er nog wel in. Tenminste, precies het zien maat op de peppen in dat geval Sjoerd de Jong. Dat is geen rol dus ik in het team. Dat ze hier in handen 302 voor en 6 gelijk. Ze hier op die 402 komen matten. Daar slag het dan net. Misschien ik een beetje per van die lietse dinkjes. Dat is in dit geval het beslissende moment West Onnauta. Nou, zie je dat ze toch nog wat dwang in. We hebben wel opmerkelijke comebacks hoor deze dag. 2 keer van 4 van meer waarom de 4 publiek. Dan is 4 voor betreien peanuts vanzelfs. Ja. Bouke Triemstra nou achterin bij Sjoerd de Jong. Rekt de bal wel uit. Nee, maar de richting is niet goed. De bal gaat weer. En dus Skinner 2. Alweer in het voordeel van het ploeg van Triemstra. Bouke Triemstra en Assouri dus de finale heli. En dan is dus de kans, we hadden al een keer zeggen dat hij
Het opnemen Matsie en zijn broer tegen Triemstra. De hele finale is nog altijd dwaande van de Bos die in de ploeg via later maar 3 om 2 daarin tussen. Hier 3 om 1. Je later maar toch dat rondkant op 3 om 2. Dit is Bouke Triemstra. Achterin bij Sjoerd de Jong. Nee. Maar komt er ik ben net. Nee. Bouke ik net, maar niet goed. Ja. Ja, ik ga eerst even, maar niet goed. Ja, want hij zei natuurlijk zijn Hendrik van Gooi is meteen een keer de kind. Kijk, zelfs niet eens kijken en dan weer om naar mij. Nou goed, die dan helemaal erbij komen. Ik net voluit in dit. Nee. Het klapt er een oor. Nee, daar is het best even af, zo lijkt het. Hendrik Koostra. Voorin Balot Hoestra en Bob betekent nee, ik kan er wel bij komen. Alian Anema. Ja, keurig. En de tweede keert. Dus wisseling van kant. Om en Skinner 2 in het voordeel alweer van het doel van Bouke Triemstra. Is hij trots zetten naar de finale. Sjoerd de Jong heeg achterin bij Hendrik Koostra. Dat is wel een beetje het recept. En hier is Hendrik Tolsma er vol op de bij. Ik denk dat het cruciale moment net, maar hij kan nou een beetje revanche nemen. Nou, goed het wordt, maar in elk geval de puntjes nou even pakken. Toch wel goed te keren, of in elk geval een beetje te retourneren zelfs. Met wakkelijk. Nou, ze maken nou zelf een om in het kopje vast een man als Hendrik zit natuurlijk. Zo zijn eerste finale eerhelly. Had Sawisa een historische PC, want hij hier nooit de prijs pakt. Hendrik Koostra, de man niet meer eens keer. De coach. Voorin bij Alian Anema staat er al Johan Boppe. Is rekker er net niet wel goed. En dus de punten van het doel van Tolsma. En voor jou het waar. Sjoerd de Jong. Kiezen we weer omkomen in de wedstrijd. Achterin, heel goed. Ja, hartstikke. Maar niet goed rekken. Terug Hendrik Koostra. Ja, zien te worden. Die zit ik op. Zien te worden. We hebben een heel soort bal krijgen. Als ik in gaat Alian Anema. Ik vind het dan wel aan toe elkaar dat ze eigenlijk een keer ervoor kiezen om die bal daarheen te brengen. Sjoerd de Jong, die de opslag dus overgenomen had. Netjes tegen zijn blessure. Puur met draaien, fjouw gelijk. Best een cruciaal puntje even. Sjoerd de Jong. Nou wel voorin, maar plat voorin. Goed voorin. En daar had Alian maar alle moeite mooi. Even net. Nou ja, 2 puntjes. Daar rekt hem gewoon net goed. Dus zij is fjouwer. Kans van de toer van Tolsma om weer op te komen. Rond 4 fjouwer. Sjoerd de Jong. Ik heb wel full Sjen, hè? Ja. Veel het hele leven jongens. Ja, maar de meeste die full Sjen op mijn leven jongens. Sjoerd de Jong. Voorin Alian Anema. Nee, die keer weer waarom. Nee, die keer retourneerd wordt. Hoekstra die had even in de paats in van de oorwedstrijd. Dat die hele brand is het. Zo stil lees is het. Ja. Even tikt. Ja, valt aan. Ja. Alian direct naar boven, hè, rugzit erin. Dat gaat hartstikke goed.
Bouke is er ik wel bij. Ja, en ik denk dat het net vervelend is dat er een keer sluit. Omdat ik denk dat Sjoerd de Jong en al het Hoekstra in het perk sterk binnen op dit sluit. Maar aan de Tour dan maar onder opslag. Nou ja, en als het keerspaak is 4 fjouwer. Is alles wel mogelijk. Triemstra, achterin, wij Sjoerd. Oh, die weer. Ja. Ja. Zorgelijk, alweer. De vierde zijsgelijk van deze partij. Deze twee gong naar toe van Tosma, maar toen dat cruciale moment. Maar net goed keren. Hij heeft veel even, denk ik, de RK-master. Maar het toer van Hendrik Tolsma, Alat Hoekstra en deze Sjoerd de Jong zit dus voor het eerst op de D. Voor het eerste matchpunt dus. Zij is eerst nu uit. Bouke Triemstra zo'n dus die een werkmaatje kennen. Neemt een risico of kiest hij voor... nou, dat komt de bal in. Een finale plak. Misschien van het doel van Bouke Triemstra. Sjoerd de Jong slaat het woord richting de bom. Aliana kan hem opslaan. Nou. En dan Alat Hoekstra doppen. En ze lukt hij nog. Ze lukt hij nog. Vrees je net hoe. Maar ze lukt hij nog. En ze komen weer om. Het 4 om een fjouwer. Een haast kreupele Sjoerd de Jong. En een glimlach bij Alat Hoekstra. Nee, shit, dat hem hartstikke... Nee, hij is lang net fit. Ja, dan wel. Ja. Maar denk erom. Shit. Dat is ik maar een seconde. Ja. Nou, hij is met je nog... Ja, doe maar. Ja, dat doet hem zeker. Ja, wat is hij ijs? Nou... Ophouden? Nou, nee, je houdt het op. Nee. Nooit. Nee, op jou door nooit. Nee. Denk je dat nog, maar... Stel dat je nou een anker maakt dan. Ja. Maar klaar, 4 fjouwer. Dan krijg je dat dubio weer, hè? Ja, nou ja, dat is iets van letter. Nog even net hoor, hè? Nee. Oh. Maar Jan denkt er ik nog nooit. Want hij hier oerdegroen maakt. Oerdegroen. 7 een keer te ruilen. Tja. Achterin de Sjoerd. Ja, nou. Het is linkje Sjoerd of net. Ja, hij stapt er voorzichtig in, hè. Maar... Het is ik te hoop meer dat het, de adrenaline ik wat doet, hè? Ja, zijn treden boven slag. Dat is zelfs ik, mochten ze deze partijen toch nog hoe Libië, zo hij liep dan nog een beetje op adrenaline, maar dat is hartstikke invloed. Hij stapt heel voorzichtig, voorzichtiger dan ons, want hij had er eerst dan, absoluut. De razende reporter. Sjoerd de Jong. Ja. Ja, collega hè. Ja. Bouke voorin hey, bij kids, goed op. Alat Hoekstra. Ja. Maakt er een... Ja, die slaat hier naar boven. Een keert van. Dat wel, kom gek naar hem kweer. Waar net keertjes kweer is als die bal zonder stuiter niet door de zietlijnen heen gaat. Als hij maar een stuiter heen gaat, dan is het een keertje op de plek waar die door de zietlijnen heen gaat. Ja, die vragen ik wel eens tijdens een live touring als dit, die per se Kim en alleen nog meer uitlezen. Maar ja, als je die regels al die jaren staat tijdens een live touring uitlezen matten. Dan krijgen we weer de perceelevers hebben die zeggen van ja, hallo, ik zit hier net om de hele dag die speelregels te hebben. Ik wil gewoon die wedstrijd volgen. Dus daar houden we het even bij. Dit is een zitbal. Ja, vliegend op, ja. Ja, dat is toch ik wel even goed voor te krijgen, maar de flexibiliteit van Sjoerd de Jong, die Sjoerd dat die bal heen gaat en misschien oors ik wel eventjes een stapje weer rondwanken in naar achteren, maar ja, dat nou ik net onder dat. Al hier die ik net bij keek. Goeie zitbal van Hendrik Tolstra. De luid inkeert, dus mag hij opslaan. Ja, wie is zijn eerste zitbal? Rio Joustra onder andere in beeld. Deze is voor. Ja, duidelijk. 12 jou hoor. Ja. 2 van wit. Een bloed een opslag, Hendrik Tolstra. Ja. Het is nog absoluut wedstrijd. Nou ja, het momentum liep het dan nou toch weer eventjes kantelen. Dat dan toch weer even bij het toer van Tosma is. Ja. Maar je krijgt energie en wel een tik. Hè. Krijg je op saai gelijk. Als je een keertje is het heel veel los. Mentaal speelt hij dan ik. Ja, is goed. Hier saai hè. Oh. En dat hoeft helemaal niet. Maar klaar. Nee. Maar hij denkt ik, die finale is dichtbij. En ik in die finale helly. Dan begint het toch in kop te zitten.
Ja. Sjoerd werd het best. Nou ja. Netjes tegen zijn blessure had hij dat natuurlijk net verkeerd in. Ja, hij doet het weg. Een draai jongens, nog 4 gelijk. Hij is de captain van het parcours, dat is wel duidelijk. Sjoerd de Jong, kan hij de 4 eerste gelijk op de Telegraaf krijgen? Sterker nog, absoluut. 4 gelijk, alles in liekwicht. Zo. En dat zien we dan net toch op het moment dat Sjoerd de Jong van de field aandoen. En hier dan op het moment dat het 4 voor met treien waard. Bij 100 punten op Riegen. Van de parcours van Triemstra. Dat die een 2 is nu. En een punt. Ja. En op de andere kant. Voor de meeste cultuur zit is inmiddels fjouwe traaien. Nog steeds in het voordeel van Van der Bos. Maar toch net niet vorig van de parcours van Niet de Bos. ervaren, nee, de Helder. Nee, oh, wat is die best op. Goeie tussen die bal, waar Kostra toch nog wel een keertje van maken, dat wel. Ja. Bijna een Alian hoor, maar dong goed. Keerts, dan met Hendrik Talsma. Hendrik Talsma, maar de onderling voorin. Oh, wat is je best uit. Die ken. Maar we waarom? Ja, ja hoe ik doen. En een Keerts. Terug van de middenlijn. De vraag wie die bal voor was. Maar Kleer al je praat van, we weten het dan weer. Maar we hebben er weer helling, het scheelt. Ik dacht dat ik even dat die bal voor wie. Maar ja, je had natuurlijk in een split second bij je dat betinken van zelfs. Keuzematch. Dat Aljan Anema die bal schept voorin. Gaan we direct een demonstratie in de hele finale? Dat weet ik eigenlijk niet. Dat moet zo wezen. Allemaal vies. Ja, schept bij je links. Ja. Bouke Triemstra. Viveliek. Beide varkens. Oh, wat is je best op. Nou, keer maar. Ja, oké. Geweldig op. Geweldig op. Ja, Bouke Triemstra. Misschien het waar. Paraplu van Bouke Triemstra. En de Twarkeets, die luidt op zich. Volgens mij hebben we opslagvak, hè? Ja. Nee, middenlijn. Hier bij Bouke. Oh, dat is, ja, dat is de oren. Ja, de oren is voor, op de middenlijn later. Ja, voor de orenkant. Ja. Achterin. Hoe moet achterin? Ja, zit erin, hè? Ja, dat zit erin. Ja, daar is Sjoerd de Jong erbij. Zo. Vliegend bal. Zo. Ja, geweldig. Knap, hè? Mooi. Skin of jouwer. Ja. Oh, ja. Mocht hij de finale heli trouwens, Hendrik Koorstra, dan neemt hij het op zich zien. Het is zijn zwager, het is zijn Zeestra. Dat is maar zusje van het is ja, binnen een trouwtje, hè. Maar... Nee, nou, dat hoeft ik niet. Dat kan ook komen. Omroep Boulevard. Als een man uitnodiging krijgen. Alles wel mooi nemen. Bouke Triemstra, wij Sorry. Fjouwer. Ja, die gaat. Die is hartstikke boven. Ja. Hartstikke boven. Kun je niet bij. Nee hoor. Ja, hij vangt hem even op. Ja. Met een hele mooie partij. Jou het waar. Ziet Sander. Ja, Alian Jochen. Al het zongen. Je hebt net al in een boven slagen. De partij hij vangt hem op. Ja. Ja. En dan keek ze misschien wat minder dan wij voor de opslagers. Ja. Ik een tactisch oogpunt. Ja. Jou het waar. Mooie partij, spannende partij. Ik
Ik viel dat ik onviel. Ik kon de orenkant wie die oren hele finale. Ja, ze zijn nog net z'n vier, is voor jou al om het trein, maar er komt een keer de cijs van de proef hier later. Maar dus daar is het spannend. Wij focussen nog even op deze wedstrijd. 5 Gliek, Fjouwer 2. Ja, ja. Achterin bij Sjoerd de Jong en Fjouwer Gliek. Zie vierde. Wat kan mij die miskillen, sorry om denken. Ja. Dat past hier natuurlijk hoor. Mooi hè. Mooi. 4 Gliek, Fjouwer Gliek. We hebben al één partij honger van, alles onderhang. 4 Gliek, 6 Gliek. Wat mij betreft wordt het niks aan wedstrijd. Hendrik Koorstra. Voorin bij Alan Koerstra. Die geeft er nog terug, maar Sjoerd staat er nog terug. Nee. Nou. Alan had hem net hoorrekken. Nee, de scheidsrechter beoordeelt dat het derde is. En Bouke zat van, Bouke Triemstra had hem net hoorrekken, Alan Koerstra. Ik twijfel ik hoor. Ik kan het me voorstellen. Ik het sowieso ook op spot. spot. Ik net, maar... Ja, ik spot er welke bal op, dus wat dat betreft. Oh, misschien kunnen we die nog even omzien, maar ja. Het is een keertje, punt. Zo. Nee, volgens mij net, maar... Nou, het weet dat het komen is, maar toch maar. Ik dwar ik hier op te zetten, omdat hij een onrekker op net. Goed, 1 keertje. Net een hele dikke. En Fjouwer Gliek, 4 Westen Gliek, Fjouwer Gliek. Bouke Triemstra weg voorin bij Alan Hoekstra. Neemt daar wel risico mooi, maar hij krijgt hem erom. En daar, heerlijke drieplak en de keeper opbrengen. En daar is de Sijs. De eerste Sijs. En het eerste matchpoint van deze wedstrijd. In het vaardeel van de ploeg van Bouke Triemstra. Er zit ze staan er gewoon alles onder deze partij. Dan het hier op toer voor, dan het oor op toer voor. Een blessurebehandeling. Prachtige slag. In deze partij verzin het 4 Glieks eigenlijk. Maar John, dit mooi, dit focus bij Bouke. En hij slaat de bal weer op. Maar ik zie dat hij weer een keer komt. En dan is Hendrik Koorstra er op hierbij. Ja, mooi Jen. Ja. Emotie, dat wie het moment is. Dat wie het moment. Sport en emotie. Uit het hart. Nou, Sjoerd de Jong. Sjoerd. Fantastisch keertje. Ja. Fantastisch keertje. Ja. Licht plezieren. Maar de motor van dit parcours, de opslaghoorn van Hendrik Tolsma. En kind die er nou alles onderhangt van Maartje. Slaat de bal achterin. Hij is hier als kopin. Maar Hendrik Koorstra Hendrik Koorstra maakt het hem af. Gliek, Sijsjouwer en het parcours van Bouke Triemstra. Ja, maar die zijn laatste per se keer gaat rond naar de finale van Hendrik Koorstra. Hij beslist hem. Hendrik Koorstra uiteindelijk dan de man uit de beslissing. En wat zoer van hem, Sjoerd de Jong. Hij krijgt vanzelf al wat kansen, want hij is nog jong. Maar x-pieter is het van Hendrik Tolsma. Ja, hij in de afspie van de keersport. Hij won 1 keer de PC. Had 10 keer de PC keer. Een hele degelijke opslager. Ja. Die zwaar gehad van een van de grootste verrassingen op de PC terug toe te winnen. Machine Maarten. René Anema en Thomas van Zuiden doet iets. Dus Hendrik Tolsma er vanaf. Ja, neemt de afschiet van tweede prijs. Nou ja, ik net verkeerd van zelfs. Nee, zeker net, maar ze winnen wel heel dichtbij. Ja. Het shot ik van de 9 van Sjoerd de Jong. Ja. En we gaan naast zelfs Tanay, die partij die nog heel spannend is. Nou. Net de volle tiert verspillen. Zo gaat ze volle maar in de poes. Maar mijn collega's die zien nog zelfs voor de kant van het veld om te zien naar de man die afschiet hier, Hendrik Tolsma. En het applaus is daar. Ja. Ja, en de man met de blom, maar toch net helemaal blied, stiet bij Koos Willing. Hendrik Tolsma. Hendrik Tolsma, blommen, applaus. Ik ga een prachtige hele finale, jongen. Maar je verliezen krijgt. Ja, de baas natuurlijk. Ja, natuurlijk.
vooral één bal die je bij blijft natuurlijk. Zullen we die voor erbij pakken? Treien op een 2, staan hem voor en Saïs gelijk. En de koerste bal daar lezen van de keert en dan hing je hem spul vastsprong gaan. Ja, ik sloeg hem prima op. En hij komt gewoon mooi op me af. En ik kies een hoek om hem neer te leggen, maar zij komen ook erop afsprinten. Ja, ik kan er nog net bij. Waardoor je die kaart niet pakt. Ja, dat is wel een kanteling in de wedstrijd natuurlijk. Anders kom je 4-2 voor, ja, dan sta je er in één keer heel anders voor. Dat is mooi sportman in het veld. Dat is een belangrijke slag voor het Jan. Ja, dan kun je wel door de grond heen zakken natuurlijk. De hele dag staan we heerlijk te kaatsen met z'n drieën. En dan één keer zo'n moment tussendoor. Ja, dat is wel een mooie smet op de dag zo natuurlijk. Maar je heeft ook invloed op die spul, want ik vond het toch een hele prot op Allian keerste. En die koersen worden eruit zien. En de koers daar net doorheen. Nou ja, op een gegeven moment had ik er sowieso wat moeite mee om ze achterin te krijgen. Het slaat er altijd hartstikke licht op natuurlijk. Dus een paar keer probeerde ik het wel, maar dan vliegen ze ook zomaar kwaad erachter. Dus ja, dan probeer je misschien wat te veel op zee. We gewoon voorin knallen die ballen. Maar ja, Allian die staat ook geweldig te slaan natuurlijk. Dus ja, maar dan alsnog komen we prima terug. Alle de Sjoerd die pakt het gewoon weer op. Uiteindelijk kom je gewoon weer terug tot 5-5 en heb je gewoon weer kans om die partij nog te winnen. En Sjoerd had mooi een blessure. Ja, die had last van een lies inderdaad. Ja, die heeft het wat in laten tapen. En wat pijnstillers erin en toch doorgegaan. Nou, dat heeft hij prima gedaan, vond ik. Het wordt krijg je alles aan hangen. Nee, helaas niet. Zoals het al in essentie krijgt, we keert een hele dag lekker, dat wie ik zag. Vooral de eerste partij, hè, daar ging vliegend Sjen, Hans Wassenaar en Simaten. Ja, toen waren we alle drie gewoon hartstikke degelijk. We stonden heerlijk te kaatsen. Ja, en de zij daarentegen wat minder. Hier en daar wat foutjes. Dus ze konden ook niet heel erg overtuigen, die eerste omloop. Daar hebben we mooi gebruik van gemaakt. Dus. Die PC-carrière zit erop. Die is naar Hoesboom tweede prijs, dat is mooi. Maar ja, het mooiste keertsmoment in Keerts carrière is dat 2012 hier de finale winnen. Ja, dat is niet zo moeilijk natuurlijk. Het is toch de mooiste partij dit. En als je die dan een keer mag winnen, dat is geweldig natuurlijk. Ja, dat is een partij, een mooi verhaal nog, hè? Vooral Oerdij. Ja, nou daar hoeven we het niet nog een keer over te hebben wel. Nou, voor de mensen die het net weten, heel kwaad. Dan kreeg je een geweldige onval van kramp, of net? Nou, het was gewoon leeg die dag. Mijn benen zaten helemaal vol. Dus toen hebben we nog wat geprobeerd met masseren en tape. Maar mocht toen helaas niet meer helpen. Maar gelukkig hebben we toen nog wel over de streep gebracht. Nou, dat is heel mooi. Nou stappers. Maar ja, ik denk, hij kan er wel een periode mooi. Want 60 jaar toen keert zijn best. Waarom was op? Ja, dat zou ook wel kunnen inderdaad. Maar er zijn zoveel andere mooie dingen in het leven wat je kan doen. Hè? En daar wil ik nu tijd voor maken. Dus, mooie carrière. Aan zijn tanden we van de tinten. En bedankt. Is goed. Luc, bedankt. Ja, dat zei Hendrik Tolsma. Die Husky neemt maar een tweede prijs. De eerste finalist is bekend. Bouke Triemstra, Allian Hanema en Hendrik Koortstra. Maar waar treffen ze? Hier achter mij is het nevens mij ook griezelijke spannend, Roelof. Ja, het zit dicht bij elkaar, absoluut. We zien van de voren net toch. De Tour van Geert-Anne van de Bos. En de top zit het Tour van Jelle Atema. Het is op dit start Fjouwer is in Gliek en Sijs Fjouwer. En die Sijs is dan wonnen in het voordeel van het parcours van Van der Bos, Triemstra en Tjesse Steenstra. Die het opneemt met Jelle Atema, Jacob Las Heidsma en Hillebrand Visser. Ja. Daar binnen twee jonge man, zo ik zeggen. Nou, één jonge, Jelle Atema, 22 hier. En Hillebrand Visser, die alle twee nog maar 3 keer de PC keerst hebben. Want Hillebrand Visser is al wel 22. En Jacob Las Heidsma, de Farise, die al aardig wat overwinning had. Dus Keerts is krijgt Wolf, kijkt net voorbij. Nee, die kijkt net voorbij. Efficiënt, Leendert van Wierden, nevens mij net, maar hij twijfelt. Ja, hij twijfelt. Leendert van Wierden twijfelt. Meter, bal erbij. Ze twijfelen alle twee, dus het wordt meer, denk ik. Ja, ja. Mijn eerste reflex, maar goed, ik zit absoluut niet op één lijn. Hij is net voorbij, maar ze twijfelen, hè. Ja. Dus komt het meetapparaat erbij. Dat meten, dat gebeurt van het perk. Ja. De vraag is dus of hij voorbij is. Als hij voorbij is, dan wordt het Sijs Gliek. Als hij net voorbij is, dan wordt het 4 van Fjouwer in het voordeel van de ploeg van Triemstra. En ze meten vanuit de middenlijn. Oh ja, ze meten vanuit de middenlijn. Ja, dat is natuurlijk dichterbij. Ja. Laat ik op een millimeter. Ja, 4 Fjouwer, Fjouwer Gliek. Nou. Nog heel spannend, hè. Van de Bos het nog heel dreig. Ja. Wederom. Alweer. Ja. Ja, ik denk net aan de kant. Nee, dit is, ja, het scheelt net volle. Nou, hij is voorbij.
Hij is voorbij. Hij is nog voorbij. Ja. Ja. Ja, sorry. Ja, en het publiek, dat vond ik weer. Die vinden dat mooi. Niet van de underdog. Want het publiek Dit is is wel een altijd, stand, eigenlijk altijd van de underdog. Ja, ja. En dus eigenlijk altijd zien Geert-Anne van der Bos. Want Geert-Anne van der Bos is eigenlijk al, nou ja, zo'n beetje vanaf het moment dat hij mooi doet, de favoriet. Ja. Een ontzettende klasbaak, had een fantastische opslag. Vaak wel alles op neer. Dat wel. En Joert toch ik best wel vaak neer. Maar Tajan had net zien dooi. Dan gaan we dus de laatste partij zelfs net op de voet volgen. Dus dat had ik Tajan net een goal wit. Zij is boetslagen, dus hele finale. En in je zitbal. En dat is, maar in je zitbal. Oké. Ja. Ja, en jij later maar slaat heel goed op. Dus dan weet je het wel weer. Of jouw is gelijk, zij gelijk. Het is steeds maar de bal achterin. Maar die wordt aangeslaan. Maar het is steeds dat keer goed reteneren. Ja, ja. Fantastisch reteneren zelfs. Ja, maar het bedanken van Tegen Triemstra voor deze retourslag van Tjesse Steenstra. Dat onthoudt dat de motor van deze partij is. Want hij zorgt ervoor dat het 4 of jou wordt in het voordeel van het toer van Geert-Anne van der Bos. We verstellen het Nijsverstel even nu. Dat vind ik weer logisch, want ik ben tussen Jelwe Sijzen en Kirsten is er net in. Sterker nog, we binnen bij de tweede en laatste hele finale van deze dag. Van der Bos. We hebben een opslag. Laat inkeert. Van der Bos. Oeroen. Ja, zelfs. Oeroen. Ja, kom hier maar jaren. Sipke Hiemstra. Ja, waar de koptelefoon op, maar dit weer nog hier zelfs. Ja, nou, wie duidelijk. Ja, Sipke Hiemstra. Yes, Rijn. Ja. Ja, ja. Bal zie je het wel. Teun de Jong in beeld, rechter gaat aan. De huid van Sjoerd. Van der Bos, maar de opslag niet krijgt dus Oeroen nou net, maar nou gaat de bal boeten. Ja. Ho. Oeh, op touw. Hij jouwt hem in. Dus... Nee, volgens mij jou. Als het leek dat het jongen had. Oh. De kanmaster die op boeten. Oh, wat. Oh, dan wees die verkeerd eerst. Er is discussie. Ja, als je de stak. Ja, eerst naar binnen en dan naar boeten. Ja, dat is bij mij wel hier bij de kweer. Dus je maar waarom? Ja, bovenop. Op het touw van de ja. is boeten. Ja. Dus de punten van... ja, hij wees wel op boeten volgens mij. Hè? Ja, eerst wel, maar... Had de Pien er niet van. Ja, Pier. Het bestuur van de federatie. Dus Fjouwer. De punten van het toer van Jelle. Nou, boeten. 6. Dus is boeten. Jongen. Wat verschiet hij het dan, hè? Maar dat is ja, je kan wel wegen om tegen op te slaan, hè? Ik bedoel, die kind dat ik. Ja. Je gaat dan het ruzie met de bal. Ja. Ja, dan is de kans dat ik dit 4 weer in de league word. Nou. En ik maak daar aan toen ik van een mooie wekker waard, toch net de verrassing van de duif wordt ja later maar. Ik bedoel, ze gaan natuurlijk een fantastisch lot. Nee, vanmorgen net. Meer van de media ik zeker nog net. Hoewel ze natuurlijk onderin in een prachtig blokje zitten. Ja. En dat zijn ze alle fjouwer. Dat ik zeker 5 man met de Jong. Of Tiert Jong, Just de Jong mag zeggen. En een van die fjouwers zou natuurlijk de verrassing van de duif worden. Ja. En komen tot de hele finale. Maar dat ze dan de hele finale helly. Ja. En dan ik nog eens een keer zou goed doggen. Ja, dat is mezelf wel lekker. Ja, laat hem maar. Dus niet. Ja. Die keer nog heel. Nou, hij helpt het net. Probeert het. Want je laat hem maar slaan bij de rol. Nee. Nou ja, dat zie ik er nog. Nee, dat bent weer opslagers. Met alle respect. Ja. Zo is het waar. Nee, maar Auke Boons, die zo'n dat juist Rick. Op het dongere deel. Prachtig daar, Malkoor, het Marre en jongens. Dus. Ja, ik dacht dat we de verrassing van de dag. In Ajem. Ja. Maar die hebben het in het tweede omloop toch net wankering in Attema, Heidsma en Visser.
Die op dit staat op een ranking, dat zou het eigenlijk zeker wel wat, op het 6e plak staan. Ja. En haar tegenstander eerste, sterker nog, dik eerste. Ja. Maar je laat het maar. Maar de opslag. Voorin. Voorin nou bij Teken, die slaat hem op. Boven, Kan die nog rutten in? Nee. Nee. Ja, dan is het zij is fjouwer. Zullen ze dan dit eerste toch nog uit mij kennen? Dat kan. Ja, dat kan samen. Wat teken ik, deze bal is net vliegend. Dat hoeft ik al net bij de HEMA, maar... Van de mensen die... Dat kan er ook wel. Die zit achter de tribune te hebben. Dus achter de... Ja, dat is ook betellenwissel te hebben. Nee. Ik moet betalen toch. Oh. Die vrouw. Miss quality. Ja, mijn vrouw. Ja, dat is onze man. Je laat hem maar de bal achterin. Nou, die kan. En die kan net goed. Nee, dikke keert. Toch niet mooi. Die toch een hele makkelijke bal voor Jesse Steenstra. Dan moest het toch echt wel eventjes naar de zijkant daar. Ja, hij baalt. Want hij had ik toch dat ze nog wel op een 6 jaar vastbank staan, maar dat het nou een dikke keertje is. Tjessa rent even een blokje om. Dat is wel de derde man in het parcours. Ja, absoluut. Maar het wil raak in dat mochten zij het winnen, dat hij net de koning wordt. Dat hij het wel heel erg verskiet in de finale. Maar dat is om de punt. Dat gebeurt. Goed, dan was eerst is er nog een winnen in de finale. Nog zo'n 4 we nog lang even zelfs. Jesse Steenstra komt naar Machine in. Brengt hem achterin, maar hij moet ja, de keerbal weer even ophemelen, die Jesse Steenstra. Ja. Maar hier slaat hij hem toch op een belangrijk moment moeten. En is dus in die 4 weersing gelijk. Ja. Weer 4 weersing gelijk. Het parcours van Jelle Atema, ik even voor het beeld van thuis. Jacob Klaas 2 boven, Hillebrand Visser nog net. En het gaat dus net om boven slaan, want het 4 weersing gelijk. Dus je krijgt wat, maar Keertsen helemaal is zijn eerste klas parcours. Blauw Keertsen. Essentie van hun sport. Fieblik. Hij had al eerder zijn nut bewezen. Op de eerste omloop weet ik als het recht. 4 wisselen, 6 fjouwer moeten ze doen. Maar vooral dank aan Jesse Steenstra. De bal inslaan, dat zie ik dus ik wel een beetje in deze partij. Smit haast altijd de beurt op. Dus ik zou zeggen, die bal inbrengen en wist dan heel lang. Ja. Ja, dat weet hij misschien ook wel. En Jacob Klaas zit nog even te zien naar Jelle van hey, maar ik even om. Hilbrand kreeg wel vreemd. Ja, dat is wel van Jacob Klaas. Die kan beide wel, maar ja. Je laat hem maar in de perk bedoelst. Nee, Jacob Klaas. Ja, door het nou ik. Stap ik maar achterin. Zelfs correct. Halverwege de partij. Nee, Jelle net. Ja, ze wisselen dus eventjes. Smat ik wel wat tinken zelfs. Voorin nou. Het rekken toch helemaal vissen, maar die staan er moeilijk kweerlingen in. Ja, dan helpt het dus net. En dus is een fjouwer van de Bos. Of eigenlijk. Maar we staan er gewoon ons is vast. Het is steeds eraan. Ja, je neemt altijd de opslager, de man die boven de list zit, dan neem je het parcours dan. Jesse Steenstra, 4 wisselen, Skinner, Fjouwer, bal, achterin, Heeg achterin en Roehin. Nee, Kweer. Fjouwer 2. Bal weer op Hillebrand, maar te 4. Ja, hij is niet zo. En hij maakt weer opslaan. Ja. Hij misschien het wel in de kop gezet de keer van die Hillebrand Visser. Had ik het idee dat hij denkt van die maakt op ziekje. Zeer zeker, ja, sterke jongen. Ja. Anders zijn bestuur. Ja. Kijk net. Ja, het scheelt er niet zo heel vol. En als je goed of voeten, weet ik. Ik vind het een mooi meisje. Het is voorin dit keer wel bij Klaas Heidsma, maar tegen die keer hem weer opslaan, maar net onder het perk. Nee, dat lukt verkeerd zo. 4 meter. En maar Gert-Anne. Ja, maar Gert-Anne weer. En ik zou zeggen, dat is misschien net in haar voordeel op dit start. Nou ja, als ik kiezen moest, dan ging er hem even naar Lever in het perk gewoon. Dat heb ik wel zeker. Ik kan het 3 keer, Max. Ja. Het teken nemen ze net hoe, hè? Dat is dan toch... Ja, maar
Ik was zo'n bij Sint-Jacob van die rekentje in Haas. En dan Bouke Reins Pieter op en het wonen. Die ging met ruzie met de baltje in Haas is. Maar Arie Breien en Dillen en Kwast. Ja. Ja, dan denk ik, jongen. Dat is de man altijd al west. Waar het ik goed aan hem, wat kist. Van der Bos dan. En of hij het nou Woldwaan kind. Nee, ja. Nee. Nee, ja. Ja, het is wel eens een coole kikker. En hij had het heel vaak in zijn carrière zinlitten op beslissende momenten. Ja. Maar hij had het Stuart net. Het is inmiddels zijn tiende boetenslag in deze partij. Stelbaar dat binnen 12 heel eerst. Ja, en dan denk ik nog een halverwege de partij ongeveer voor de verminst. Ja, dat, nou ja, dat werd er zelf bij nog, maar dat is natuurlijk vierste vallen. Als dit één zitbordje doen. Voor jou gelijk. Maar hij krijgt het voor het eerst. De size onder de Telegraaf. En dat wordt een parcours van Jelle Atema. Dat is een boppenslag van Hillebrand Visser. Ja. Sinds de Steenstra zocht hem op. En een heel iets en dan doet Gert-Anne van der Bos het dik. En slaat hij hem een keer in. En dan krijgt hij een de boppelien heen. Gert-Anne van der Bos. Ja. Oh, wat een moment. De Ljouwter. Hillebrand Visser. Ja. Had één partij woen dit seizoen, de H-klasse. Maar de afdeling. Ja. Maar Ljouwert. Een eerste klas ik over doen, hè? Ja. Een echte liefhebber. Nou. En een liedje keertje dus. Misschien wel veel iets eigenlijk. Ja. Ze zijn weer op het deer. Nou. Dat is net de eerste keer dus daar. Het parcours van... ik zit nou toch maar even het parcours van Tjisse Steenstra. Dat is wel mooi misschien, hè? Ja, dat vind ik... Ja. Rustig Leeuwen, net de dikke dingen dan. Nee. En heel later maar. Kan hij het allemaal zien, dit is de partij. De sensatie van de nou, dag. Achterin. Ja, zit er uit. Nee. Alles onderhang. Alles onderhang. Alweer. Jong, wat een partij. Heerlijk, hè? Heerlijk. Dat is keer nou mooi, hè? Teamklik, zijklik. Ja. Het beslissende punt. Jelle tot nou de trein zit wel een 6 boeten. Ja. Ja, wie heeft de klap? Ja, toch maar. Oh, de spanning. Ja, doe maar. Alles of niet? Wat zit er in het kopje van Jelle Atema? Gaat hij van risico? Neemt hij alles of niet? Of gaat hij van in elk geval een zitbal? Maar hij weet dat het perk mooi tegen Triemstra en Tjisse Steenstra. Daar ben je in koekenbakkers. De bal komt voor... Nee, het is niet, hè? Hij komt het dus! De wereldverrassing. Trouwens de uitskekeling van de parcours van race Pieter Hiemstra en Hans Wassenaar. Maar dit is een nog grotere sensatie. In de uitskekeling van het parcours van Gert-Anne van der Bos. Maar met name het helling van de finale van Jelle Atema. Jacob Klaas Heidsma. En Hillebrand Visser. Die gaan naar de finale. Die bloot veel. Jongen. Ja. Doe maar Koos. Ja. Tegen Triemstra. Oh ja. Dit is bij komende trend hard, want dit is verschrikkelijk, of net? Ja, dit is zeker verschrikkelijk. Hij is later maar in de hele finale mooi van de PC. Dat mooi die net verliezen. En dan helemaal daar redelijk de startblok in met trein voor en Fjouwer 12 voor. Maar ja, voor jou is het cadeau. Maar je hebt zo'n allemachtige dregen keert daar. Het gaat, nou ja, als dikke scherp, of net? Ja, we hebben te min druk aan opslag. We gooien eerst volle boeten met het is heel moeilijk maatje. Het valt in de 12 rompjes kant uit. Dat is een peker zoals gelijk dat we het pakken. En het zit verswieten en gooien met de eerste op zoals gelijk voet. Ja, nou dit is onwerkelijk alles. Dit moet net gebeuren. Ja, dan heeft die finale keertsbal. Natuurlijk is het een keertsbal. Ik zie die broer kan wel. En dan verlies je Sampatoer, die er trouwens heel aardig in natuurlijk, die jongens. Hè? Ja, je weet dat die jongens heel goed keers kennen. We gingen morgen, ik zie een keer 2-3 weken geleden, toen weet ik 4 geleden, toen wonen wij krijgt. Dus we weten dat zij prima keers kennen. Ja, later maar die sloeg hartstikke best op. In het perk is het gewoon een stabiel perk. Maar ja, ik weet hoeveel ballen we moeten hebben. Maar als je die er al loeken, dan is het gewoon 4-12, maar het voor u hebben 4-1. Ja. De constante factor in je parcours, hij maakt ook een fout, weer eigenlijk Tjisse Steenstra, hè? Die had je behoorlijk bij de les houden, of net? Ja, ik vond deze maar opslag heel sterk. In het perk wie net geweldig, maar ik wist zelf in het perk net zak over als ik ken. En daardoor werd het heel dreig keertsen. En op het juiste moment, op die Fjouwer met 12 voor, ja, dan mag je 4-12 mooie. Maar dan mag je net 3 boeten gooien opslag. Dan wordt de Fjouwer draaien, krijgt die man geloof. En ja, we gooien het zelf voor de Fjouwer, 4 Fjouwer voor. Gooien we het weg voor, maar 3 boeten. Zonde.
En je kunt net omdraaien op zijn dag. Die moeilijke vorm, dat moeilijke keertsen, dat bloot de hele dag terug in. Het wil net om dat om te keren. Nee, maar ik heb wel vaker per se gewonnen. Nou, de eerste omloop 4 wisselingen, een keer zo 4 fjouwer. Dan ben je wel lekker in de dag, je bent goed wekker. En ik heb alle vertrouwen in de finale nootjes in Bouke. Ik zie het 10 Zuidpartij te hopen dat zij winnen zoen. Omdat ik denk wij winnen het wel. Maar ja, er is helemaal los. Bedankt voor die vlugge reactie. Ja, Ik praat bij de Vliezer. Ik zie hier mijn Noal winnaar, Jelle Atema. Wat maakt dit Noal een geweldig gevoel, ja? Ja, zeker. Vanaf voor de dag dachten we, ziet een mooi blokje op zich. Nou ja, die 12 op moesten eerst nemen, die hebben we gewonnen. En nou, dat is van de Bos niks te verliezen. En ik denk dat we goed profiteerd hebben van hun fout. Maar wat ongelooflijk spannend. Ja, ik voel me, ik heb er zelf net zoveel les staan. Maar het publiek wel. En dan kom ik achter hem staan. Viel je hem dat aan? Ik denk het publiek meer dan dat wij de les van hier. Gewoon lekker vooruit keersen, toch? Oh, dat is hartstikke cool. Ja, we hebben niks te verliezen. Helemaal niks te verliezen. En nou opladen voor de finale. Ja, en ik denk hetzelfde stikkie. Bij de bal zie je wat tussen houden, dan moet het al goed komen. Zo is het. Zo is het. Zet hem op. Dankjewel. Oh jongen, hij moet voort. Is het een groot feest, elke keer een song mooi. Het is kort. We winnen in afwachting van die finale tussen het parcours van Bouke Triemstra en dat van Jelle Atema. We gaan even om naar jou voor het Nijs. Het programma wordt mooi mogelijk maken door de Peugeot-dealers Hilkema en Haima. Siepshop.nl. Breed assortiment tjen de scherpste prijzen. Bezoek je ook uw winkel in Weensum. Je binnen van harte welkom. Siepshop.nl. Last van gezwollen voeten, enkels en pijnlijke benen door een slechte bloedsomloop, diabetes of osteoartrose? Probeer de nieuwe Revitieve Medic Circulation Boosters. Dankzij de elektrische spierstimulatie verbetert Revitieve actief de bloedsomloop in de benen en worden zwellingen, pijn en kramp verminderd. Nu geschikt voor personen met een slechte bloedsomloop, diabetes en osteoartrose. Klinisch bewezen. Slechts 1 ontspannende sessie per dag. Koop hier de nieuwe Revitieve Medic. Busterbaarlijk. Zes zullen de Frieske toptuur gaan de wedstrijden om de winst in de provincie Frieslandprijs 2017. Kom en belip je het mij op 5 augustus in Ries. Mede mogelijk gemaakt door Provincie Friesland, Koninklijke Vereniging Het Fries Paardenstamboek en de gezamenlijke Friese Rabobanken. Extra veiligheidsmaatregels PC vanwege stelend vrachtwagen. Er is eigenlijk geen dreiging. Er is geen enkele signaal van dreiging, maar we nemen gewoon geen enkel risico. Er is een vrachtwagen weg, dat is raar. Binnenafdeling MCL ontdrongen om MRSA-bacteriën. Koejoen, dit is Friesland Joert. Uit angst voor een mogelijke oorslag met een vrachtwagen binnen er in de rin van de dag betonblokken en shovels pleetst om het PC-terrein in Frensjet hinnen. Burgemeester Eduard van Zuilen wil geen enkel risico nemen, zei er, omdat er bij een bedrijf in Haas een vrachtwagen stelen is. Afgelopen nacht is er een vrachtwagen gestolen en die is nog altijd spoorloos. En we hebben vanochtend overleg met de politie besloten om zeg maar te voorkomen dat een vrachtwagen het terrein van het Sjoekeland kan bereiken. Door betonblokken en een aantal grote voertuigen in de straten van Franeker te plaatsen. Neem je hem dat echt serieus, die dreiging? Er is eigenlijk geen dreiging. Er is geen enkele signaal van dreiging, maar we nemen gewoon geen enkel risico. Er is een vrachtwagen weg, dat is raar. Meestal is het natuurlijk gewoon diefstal van de wagen zelf of eventueel de inhoud, weten we niet. Dus dan nemen we gewoon geen risico's.
En je hebt nou extra beveiliging bij de stritten, zodat ze het joekelaan net bereiken kunnen, mocht het zo wezen. Je zei van het is net echt een dreiging. Nee, zei je, maar toch neem je die maatregels. Ja, omdat je geen enkel risico neemt. Het is natuurlijk op zich raar dat er een vrachtwagen zomaar weg is. En nou ja, we kennen verhalen. En al is het een dreiging van 0,001%. Waarom zou je de maatregelen niet nemen als je het kunt voorkomen en beperken tot 0? De vrachtwagen is intussen weer voen in het Brabantse Os. Ja, en dan de wedstrijd zelfs, want de 164ste PC is ontnota verrassend en spannend vooroen. In de eerste omloop gaat er al een grote naam uit. Het parcours van Hans Wassenaar, de koning van Verliezen Ier. Verleer van het parcours van Hendrik Tolsma. De orenfavorieten, het parcours van Gert-Anne van der Bos, stien op het eer, maar redden het uiteindelijk nog correct. De PC zette van de monituin maar het openingswoord van de nieuwe voorzitter Its Hellinga. Dit is de dag waar wij weer een jaar naar uitzongen hebben. En ook de dag die wij een jaar lang maar meedragen. Joet is weer de grote dag van de academiestijd. Van 4 en hein is els wettuin naar het wied verneemde meert. En Joet rekken we het klaverke fjouwer uit aan Hans Wassenaar. Vrienden, wij binnen rij om naar het zoekeloon te gaan. De dag is uzes. Dit is de prijs van de PC. De zilveren bal. En de bal is nu weer vrij. Er zal Joert weer omkeerd worden, er zal omstreden worden. En hier moet er al je getuigen van werden. En dan willen we nou rij om het eerste te beginnen. Ja, dat wie jeder van de moon in Friendship, maar nog voordat de PC losging, wie er ekkel weer een rel. De wand van keertser Pieter van der Schoot, waar het namelijk Aroene Snijn bij de haatklassepartij in Arem aankat. En hek Joet mocht hij er net mooi keertsen. Deze is ook kut. Ja. Nou, ik ging gewoon boeren en ik heb er niks met die. Hij had 3 dagen in de keukenlijn en ik zou het zien keer ik neem hem mooi en dan wil ik het verschil wel zien werden, maar deze ooskut en de rest net. Want dan boost hem nou en hij is ook omdat die vingers de hut binnen? Ja, die zoent de hut en de stug wezen. Dus ja, is dat flauwekul. Dat is zeker flauwekul, want wie een orenwand die wint volle hudder en ja, deze koers gewoon boeren. Ja, maar met deze wand hebben we snel. Kies een boer of net? Deze band hebben we toch nog ook hoor. Moest spelen net? Ja, maar deze zit net in bestand meer. Deze kent net bekeerd. Dan moet ik een niet bekeuren. Die hebben het dan bekeerd. Ik met qua keuringen vaar ik natuurlijk op een wondcommissie. Maar ik ga wel de afspraken dus, in de gaten houden. Nou, en die afspraak is, hij heeft een tweede wond. En dan is het heel simpel, dan moet het demarkeerd zijn. Waarom denk je dan dat dit zo akkoord wordt? Omdat ik de eerste ben op een hoogklas mooi in Terpstra woont. Ja, Cornelis Terpstra die maakt dik wanten. En daar is natuurlijk een soort gedochroerwest. En dood denk van ja, daar had het maar te krijgen. Ja, nou, dat weet ik bijna wel zeker. Want Doos zat net. Ze schöne die is naar de wand. Ze boeren 2 keer en hij is al keurt. En bij de orenwand heeft ze alle moeite om te boeren en die is goed keurt. Dus ja, dat vind ik wat nuwer. Nee, wil ik niks van weten. Wil ik helemaal niks van weten. Ja, nee, want die man die doet hun werk. Hè, en ze met beide commercieel. Ze maken beide van bestingen. En ze doen beide hun best om een goede wand te leveren. Hè? Pieter van der Schoot moest dus keertsen met zijn reservewand. En dat holp net, want hij verleer al in de eerste omloop. Snij Friesland joert de finale van de 164ste PC. Nou, ziekenhuis MCL in Ljouwert had de hele bennen- en poppenafdeling ontronnen. De afdeling is getroffen door de MRSA-bacteriën. 6 ben binnen besmet, maar de bacteriën en liggen in isolatie. Om de afdeling ontsmetten te kunnen, moeten alle bennen van de afdeling aan. De ben maar de besmetting ben net ziek en de kans dat ze dat nog worden is ik liets. Alleen de patiënten met een botverzwakt afweersysteem hebben een liets risico op besmetting.
Het ziekenhuis die de bacterie bij tafel op het spoor kwam. Een van de bijen kreeg een routineonderzoek naar bacteriën. En bij de uitslag op het laboratorium bleek dat er de MRSA-bacteriën tussen zitten. Wie op hemzelf weer geen risico dat hij dat haast, maar dat weer dus wel het geval. Het grootste risico van de MRSA-bacterie is dat de bestaande antibiotica net met de broeken is. Heel is maar de ouden en orenziekenhuizen wordt een oplossing zocht voor alle jonge patiënten. We komen 1 keer in de 2 dagen bij elkaar met een groot crisisteam om het beleid te bepalen. En voor sommige gewoon ben budget dat die kunnen misschien online huis staan. Anderen ben met oerplaats wordt naar orenziekenhuizen. Anderen ben blijven in het MCL, maar worden isolatie opgenomen. Het MCL verwacht het net dat het probleem met de MRSA-bacterie deze week oplost werden zal. Tussen de 10 en 20 Friese plomveebedrijven binnen op slot zet, omdat ze mogelijk te volle fipronil in de aaien hebben. Bij een van de bedrijven is het al duidelijk dat zo'n 200.000 aaien net verkocht worden aan consumenten. Er wordt onderzocht of deze aaien nog wel gebruikt worden kunnen in andere producten. Bijgelijk zien mayonaise als cakebeslag. De concentratie van het verbindende middel wordt op deze wijze sabot vertinnen dat het geen kweer meer kan. Dat zei Rolf Stuyver van eiverwerkingsbedrijf Frisian Egg in Drachten. Het is nog net duidelijk wat er met de besmette hinnen gebeuren zal. Wiep Verma is verrommen dat het Openbaar Ministerie net in hege beroep gaat in de vrijspraak in de rechtszaak over de brand onder kelders in Ljouwert. Bij de brand op 9 oktober 2013 kwam de 24-jarige student Itzard Otte om het libben. Hij huurde een appartement bij Verma. Verma moest een paar weken voorkomen op verdenking van diertroch schuld. Maar de rechter voelde het Verma net on te rekenen dat zijn pa net voldiende aan de eisen van brandveiligers en sprutst hem vrij. Het Openbaar Ministerie liet het er nou bij zitten. Ja, dat is gewoon een opluchting. Hè. Ik moet eerlijk zeggen dat wij het ook wel een beetje hadden verwacht. Gezien de voorgaande periodes dat het OM ook iets heeft bepaald. Maar je kunt rustig zeggen van het was een opluchting, hè, dat je dan ook eindelijk een punt kunt zetten. Ondanks het feit dat je weet dat je er niet blij om bent. Want er is natuurlijk een jongen in het pand overleden en dat is heel erg. En wat dat betreft ook de gevoelens van de ouders, we begrijpen het zo goed. De laatste 4 jaar hier heeft een soort impact op Verma en zijn gezin gehad. We lijden er allemaal onder. Mijn vrouw die natuurlijk, nou ja, dat gaat niet in de koude kleren zitten. De spanningen, de kinderen die meegesleurd worden in het verdriet. Hè. Maar nogmaals, het verdriet van ons, dat is niet in geen enkele verhouding tot dat wat de ouders hebben moeten meemaken door het verliezen van hun zoon. Maar het is een andere verdrietachtige vorm, waarin wij gewoon, nou ja, toch in die jaren behoorlijk een dreun hebben gehad. Nu de vrijspraak definitief is, verwacht het Verma gauw zijn plakje in de gemeente weer in te nemen. Hij is ook beschikbaar voor een nieuwe periode van 4 jaar hier van zijn partij Gemeentebelangen Ljouwert. Ja, een volsluine interview met Wiep Verma is te zien bij u op de website. Een recordtal deelnemers op de 64e editie van het concours Hippiek in Boetenpost. Maar lieken nog 100 deelnemers en 300 hinders weer op het veld een volle bak. Mensen kunnen het heel lang binnen op een wachtlijst zetten. Ja, we hebben een record aantal deelnemers, met name vanochtend in de eerste rubriek. En die zaten vol, 15 kunnen er meedoen en er zaten ook wel 15 op een wachtlijst. En nu zien we ook elke keer weer volle rubrieken langs. Zijn we hartstikke trots op dat iedereen hier graag wil komen. Het organisatie dan niet met de wensken? Nou, dat wij toch wel wat meer internationaal publiek kunnen trekken volgend jaar met de culturele hoofdstad, denk ik. Dat zou mijn wens wel zijn, dat we het Fries culturele erfgoed de wereld over kunnen brengen. In het centrum van Starum binnen van de Moon Njochen esdoorns omzegen in opdracht van de gemeente Zuidwest-Friesland. De bjemmen maatje plak voor een morgen om het blokhuis terrein. Buurtbewoners binnen net blied, maar houden haar van de Moon kalm. Het zou een paar weken al hebben, maar door wie in de protesten uit de buurt zo voel dat de gemeente Zuidwest-Friesland deze operatie uitstelde. Buurtbewoners wie een doel van doel, maar zelfs van de BM verste maat zien. Maar dat dienen ze van de morgen tot maar net. Vastketen aan bomen, dat ziet er leuk uit misschien voor de buitenwereld, maar hoe effectief zou dat geweest zijn? Wij zijn ook zo tevreden hoe het nou zit. Alleen nog, we willen dat wel zorgvuldig doen. Maar wie het nou echt nodig om een veiliger te vieren? Nou, wij willen graag dat de veiligheid voor de mensen voorop staat. En het mag net zo wezen dat als een BM hier in de vlakte zit, dat er iemand onder staat. Dus dat is puur uit veiligheid. Maar ik al het geen fysiek protest, dat wil net zeggen dat de buurt het eens is met voorthelling van de BM. Met een kleine aanpassing van het ontwerp
waren deze 9 gezonde bomen zonder meer te sparen geweest. Zonder meer. Nou, er komt hier een bepaalde morre. En die morre die komt te dicht bij die bjemmen. En we hebben het eerst beziekje om die wortels zo goed mogelijk te beschermen. Maar in de uitviering blijkt dat dat net kan en daarom met de chauffeur. Het nieuwe blokhuis in ombouw wordt, wat het goed is, voor de eind van dit jaar opleveren. De Starmers hebben al een bijnaam bedacht voor het nieuwe bouwwerk, het IJzeren Gedien. Ja, online vanzelfs, je wordt ek omtinken van de PC in Frencher. Wij hebben een paar van de mooiste reacties van je uitzocht. Zoals oud-commissaris van de Koning John Jorritsma is nog net vergeten. Voor het eerst in 9 jaar niet bij de PC Frencher. Het Wimbledon van Friesland. De nieuwe commissaris had Jood zijn keertspremière. PC in Frencher is begonnen. Wat een mooie dag, zo twittert er. En de keertspartij waart net alleen nog maar op het chocolat volgen. Ook via de livestream wat zien. Zo zocht Jurjen Hoekstra de wedstrijd vanuit het gebouw van de Tweede Kamer. En broeken de medewerkers van Krachtwerk de livestream om collega Maaike uit te lezen hoe dat keertsen nou krek werkt. En dan nog het waar, dat komt Jood vanzelfs hoe kindertekkoors van het chocolat. Jood, PC-baan, fantastisch gewoon. Maar dat geldt voor alle evenementen in deze provincie. Voor alles wat het waan is. In het weekend begint het scootschillen, in het weekend de snitswieken. En het zal morgen en overmorgen hut waaien. Maar die hutte wien, je houdt hem in het weekend wat del. Meer oor het waar, vanavond, vannacht en de komende dagen, aast naar Friesland Jood. En wilst de egen van heel Friesland Jood op Frencher en Boetenpas terug te winnen, hebben wij ons Omroep Friesland camper naar een mooi simmerplak stuurd. Verslagjouwers Ronnie Porte, Janko Christ en Johanna Brinkman winnen de hele dag in Warkum. Dat ik genoeg te belipjen weer. 1, 2. Welkom in Friesland. Oh, in Warkum, ja, shit. Jouw schuld. Nog een keer opnieuw. Rutte kritiekaars, hier Warkum, op de markt. Je hebt verkepen jippels? Ja, wij verkepen jippels, hoor, ja. Wat voor dikke? Ja, mooi. Ik heb ze zelf ook tiltbuis, maar dan gaan we poorten en verzwaren. En dan moet je ze een beetje kwijt. Dus, nou zit een beetje chantelit van, kerst in de frituurpannen gooien, maar kerst ik lekker goed gewoon opkakje. En heb je er zin in? Ja, ik heb er heel veel zin in. Ja, we hopen dat mensen het ook leuk vinden. Maar ik heb er in ieder geval voor nog doen, joh. Ja, ik heb het helemaal in de gaten. Mooi. Hij zou burger te maken. Ik weet niet wat ik ben verslapen. Ja. Ja, wel lekker? Ja, heel lekker. Ja? Ja, allemaal van hem. Ja, ik ben miljonair. We kennen jongen de kroegjes zitten we dan. Ja. Dankjewel. Alsjeblieft. En ons hier deze editie van Friesland Jood. Zoek van meer nijs op omroepfriesland.nl of op uw omroep app. Voor nu, dank voor het chen en een noffelijke jong. Friberne, Gaasterlands kruidensvarken. Bijzondere kwaliteit uit Friesland. Dat zie je, dat proef je. Friberne smaakt al voor de regio en voor de generatie Nijhuis. En binnen belutsen bij de oername van dit familiebedrijf. De toeristen loopt uit Nederland en vier de Boetenwei. Maar we beseffen dat het oordeel van haar ouders volle grutter is. In heel Friesland hebben wij een lietse oordeel in verenigingen en zij een grote oordeel in de willen van alle leden. Zo hebben we alleer een oordeel in elkaar. Hoi Sjoerd! Sjoerd is een slimme ondernemer, want hij gebruikt Boekhoud van Kromhout. Een eenvoudig online platform dat zijn boekhouding automatiseert en stroomlijnt. Sjoerd heeft het goed voor elkaar. Geen administratief gedoe, geen papierwinkel en altijd en overal inzicht in actuele cijfers. Boekhoud van Kromhout. De online totaaloplossing voor uw financiële administratie en rapportage. Siepshop.nl. Breed assortiment tjen de scherpste prijzen. Bezoek je ook uw winkel in Weensum. Je binnen van harte welkom. Siepshop.nl.
Dit programma wordt mooi mogelijk maken door de Peugeot-dealers Haima en Hielkema. Ja, we zijn in afwachting van de finale van de 164ste PC op deze prachtige dag. Want wat hebben ik troffen met het waar hier op het Sjoekelaan. Geen driprijn, lekkere zinnen, mooie temperaturen en mooie keertsen. En ik vreeg me af of de commissaris van de Koning ik vermakken het wie mooi keertsen aan op Brok. Ja, zeker. Voor mij ook de eerste keer. Net de eerste keer op de PC. Ik ben vaker geweest. Maar het weer heel bijzonder, Joert. Ja, heel bijzonder. Want je hebt de hele dag mooi maken? Ja. Van al 8 uur van de morgen bij de receptie. Er al een soort mensen. En het waar weer schitterend, Joert. Dus het is een complete dag wat dat onbelangrijk. We waarom in Friesland en dan wentel je je weer helemaal in die Friese tradities. Het scootjesielen komt er aan. Hoe is dat? Ja, de snitsweek, hè. Komende week, dat ze lekker bijzonder wezen. Ja, dat is mooi. In de simmer gisteren alle dagen wat moois gaan in Friesland. Hoe zeg ik net voort? Dus voor mij is het één grote vakantie dus. Ja. Eén grote vakantie. Nou even hoe dat keertsen. Want hoeveel verstaan het de commissaris van de Koning van keertsen? Nou, de commissaris moet nog een soort leren. Ik had het over het keertsen gaat. Maar zo stadig gewoon begreep ik heel iets meer. Maar ik moet nog een paar bijlessen hebben. Ja, en hij het zelf al eens bezocht? Ja. Bij het mooie oude college in Leeuwarden. Maar ik moet wel vaker doen in de toekomst. Waar weet. Ja, oefening baart kunst. Die tradities, het volkslied, de finale begint. Heb je al een favoriet? Nee, de commissaris zit boven de partijen vanzelfs. Zo is het, dank u wel. Arno Brok, commissaris van de Koning, die het volop geniet op deze dag. De finale begint tussen dat parcours van Bouke Triemstra en Jelle Attema. Maar eerst het volkslied. De harmonie onderwijs van Luchtwijkers, die hier de hele dag op een voortreffelijke manier bij zitten en op dit vlak met voorbereid hebben. Applaus van Luchtwijkers. Applaus voor de harmonie. Nu gaan we los voor de finale tussen de nummers 1
en 14. De noemers Ian en 14. Hendrik Koolstra, Jelle Hatema, Jacob Klaas Huisma en Hilbrand Visser. Ik kan het net beter vertellen. Dat zijn de finalisten van de PC 2020. Het verslag komt Likas de hele middag van Roelof de Vries. Maar co-commentator Jan-Willem van Been. De finale, de letterfinale. We waren naar je Schengen, wielst het korps nog van het veld gaat en de 6 man nog even nooit inslaan binnen waar deze finale. De verrassende finale, dat mag je wel concluderen toch? Zeker. Ik denk dat heel veel mensen, beide finalisten, überhaupt natuurlijk Jelle Hatema net in de finale in. Nee, dat mag ik zo zeggen. Wie daar Jelle opzetten hier, die wie nou Rick. Dat denk ik. Ja, en Bouke, ja, dat is een van de 4 op het uur. Dus ik hier zelf, een man die 16 jaar was naar Getanne. Nou, haast naar de eerste omloop toe, dat wil ik wel naar huis. Dan moet ik hier vanmiddag net te komen. En ooit weer het Ientje en Halve. Dit is even zijn trotnemen, alle 6 deelnemers om deze finale, om het samen te zitten. Dit is Bouke Triemstra. Hij komt van zijn Sint-Jacob, is het broeken van Tegen Triemstra die al op 3 keer hij altijd gewonnen had. Hij had nog 1 keer de finale spelen van de PC, het was 6 keer maar in. Dus ik een stuk jonger trouwens, en Jochen die jonger dan zijn broer Tegen. Hij had 2 keer een tweede prijs gepakt, Vloenier en daarvoor ik. En dus nou van het eerste finale. Hendrik Koolstra had er nooit een prijs gepakt. 100 keer Mardien, maar dan die is een tweede prijs pakt. En nou pakt hij voor de eerste prijs en dan is hij in elk geval alweer van de tweede plak. De tweede prijs. En dus in de eerste finale. Eeuwig talent om het samen te zitten. Komt u de keer minstens keer vanzelfs. Maar goed, nam als Jacob Chris Wassenaar, Hilke Bruusma. We kunnen wel een hele rij opnemen. Cornelis Terpstra en Fien zelfs. Dat is hier ietsje minder. Maar hij is er nog altijd bij. En dit is Alian Anema. Ja, we hebben wel een beetje het Jan de Groot scenario. Die naam Fien hier aanskiën. Hij neemt nou aanskiën. Is hier van de ouderen om het samen te zeggen. De beste prestaties is hier eerste prijs. Dat is absoluut net zo. Hebben we hier een miljoen. Het is 2 keer een tweede prijs in 2009 en in 2012. Hij is 31 hier en hier dus ik nog nooit een finale helle. En hij neemt nou dus aanskiën. Maar in elk geval een finale. Nou, mooi scenario. Nevens mij haast net betinken. Dan de cheerstander. Dat is de verrassing van deze dag. Daar hebben Bouke Triemstra die het een beetje binnen. Is het toer van deze man Jelle Hatema, absoluut. Het is de jongste man op het veld, nou in de finale, 22 jaar maar. Komt van Skuzum, zoals je dat in het Fries is. Daar hebben we me van hem al verteld. Ik wist het net. Itziga Huzum, laat in de buurt van Jan Willem. Het Wapenhuis. Maak hem mee, toch van ja, het heb maar maken. Ik het al weg. Ja, topografie, dat is net mijn sterkste punt. Ik mag er net zijn naar hier. De man uit Wommels, Jacob Klaas Heidsma. Komt uit een Keerts-familie, zijn broer Erik Heidsma Keerts ik, maar is intussen ophouden. Had al een keer de finale keer, doet in het toer van Getanne van der Bos. Is 22 hier. Hij komt dus uit het dorp van De Vreulen, om het zo maar te zeggen, Wommels. Daar had ik al aardig wat keer van mij in zijn trekje. Dit is misschien wel de verrassing van deze dag. Hildebrand Visser had dit seizoen een handklasse partij, maar dat is maar de afdeling. Ben het nou in Jouwert, maar komt van oorsprong uit Kettens Longerhouw. En dan een 3 keer Mardien aan de PC, dat is vanzelfs ik opmerkelijk. Maar als je 22 hier. Ja. En dan ben je erbij en dan mag ik een finale spelen. Prima vanzelfs. Ja, heel mooi. Dat is de 6 man. En ik stel even een retorische vraag aan daar Jan Willem van Been. Van de meesten die laten inschakelen, dit ook is Art Keertser. Topniveau Keertser altijd. Dus daar was het echt staan van. Maar je stelt altijd een retorische vraag. Waar is de favoriet Joert in de finale? Bouke Triemstra. Ja, dat is duidelijk hè. Absoluut. Maar is er dan überhaupt een kans van het bedoel van jou laten maken? Jazeker, ja, ze krijgt voor de bos doen. En nou is het zo dat ze zelf wel aardig keertsen. Ik net vliegend, maar ook goed. Aan de kant van de bos, mooi Chelsea in misschien 15 boeten. Poeh, vooral van de bos hè? Vooral van de bos. Ja. En ja, dat ben wel de feiten. Nee, dus wat dat betreft ik wel wat krijgen. Maar ze dienen wel mooi blijven mooi doen. Helemaal natuurlijk in het laatste eerste. Ik bedoel, dan moet je er wel staan. Helemaal zijn laatste bal. Op 4 minuten zei ik die zitbal van jou laten maken. Fantastisch was zelfs. Heel knap. Jongen van 22 hier en dan op zo'n moment beslissend wijze. Ja. Dat is knap zelfs. Coole kikker. Ja. Maar is Bouke mijn absoluut favoriet. En we krijgen dus draaien na je PC-winnaars voor de eerste keer. Altijd. En dat is het mooi hè. Fantastisch. Ja. Vind ik hartstikke mooi. Ik wie niet kijk ik even de beroemde Kleikimer en ik zie die man daar wel roer in. Er zit wel in de kopje hè. Zo. Ik doe van je later maar goed net. Dit is de eerste slag en die keer boeten. De bal van Bouke Triemstra. Dus ben de eerste punt van het toer van Jelle Hatema. Misschien het waar.
Ja, waar moeten ze het dan pakken, het parcours van Jelle Atema, om dan toch te winnen? Waar luidt de zwakte misschien wel van het parcours van Bouke Triemstra? Nou ja, het is eigenlijk meer de zwakte. Ik denk dat de kracht van de eigen partuur is. Als Jelle knap de bal ervoor houdt en Hillebrand het in principe vaak heeg op achterin. En dan is het voor elke parkspeler dat moeite om daar om te gaan. Zo, lekker beginnen. Ja. In de fjouwer. Dan had je toen Hillebrand Visser, maar Heidsma die kan er ook wel van. Heidsma. Eerste bal poppen. Dat ben ik mooi meestal, die familie, prachtig. Ja, dat ontkeurste jij er al een beetje. Ja, dat, maar ik nooit de tijd en in alles. En, ik ben echt een liefhebbers en altijd op veld. En wel eens een keer zin of een keer nocht. En ze kennen gewoon voetballen. Jou zijn ballen, ze kennen het. Ja. Maar ze hebben vaak meer talent dan mentaliteit, maar ze staan er wel. FDS toch? FDS ik, ja. En die ging al even bij Cambuur zetten. Ja, Erik Heidsma. Ja, daar is niks verkeerd, niks aan. Echt een sportmeester wat dat betreft. Ja, en eigenlijk mogelijk nog wat te meer niet mooi talent wat ze mooi kregen. Hè. Maar ze staan hier nu wel. Jacob Klaas. Jacob Klaas wel, ja. En zijn broer had voor mij een finale keer, ja. Erik. Maar net won. Nee. Hillebrand Visser. Ja. En dit is Hendrik Koortstra. Die... Nee. Bal gaat kweer. Ja, correct. Fjouw 2 dus. Nog wel in het vaardeel van zijn toer van Atema. En Hendrik Koortstra had zelfs een soort de opslag oernaam van Bouke Triemstra deze dag. Slaat van minst op, nou ik nog, maar nog een keer. Maar zei hij het er van tevoren zelfs ik even al over. Als waar wint, waar wordt er aan de kant? Zo, onderhands hè. Kom maar Zuiden, kom maar, ja, natuurlijk. Nummer 2. Ja, zo hoeven net, zo mooi. Nee. Zo mooi, dat is wel een verschil. En de manier waarop. Ja, hoppa. Ja, mooi. Ja, al had het de record mooi. Lekker hoor. Ja. Maar die vraag weer even van waar, stel dat het doel van Bouke Triemstra wint, waar wordt er aan kening? Ja, Hendrik Koortstra. Ja, dat is eigenlijk niet verloren. Nee. En Aljan komt wel dichtbij, helemaal heel de finale. Ik het zadel holp hem terug, maar Klee, je bent het wel, toen het zien je boven stond. De Farinse die maar in functie had, die wordt het vaak net. Hè? Nee, dat is altijd de discussie. Het is wel eens boeten, dus zij is fjouwer, nog geen eerst. En dat keer bij het bestuur van Jelle Atema, ja, laat het wel even anders. Ja. En dat had ik te maken met hun blokje en dat je toch eerst tot op het topbestuur nog meer letten. Maakleer. Ja. Ik voor hun op weer de geen koning, dan zijn ze nog alle drie. Ik. Ik denk dat hij Jelle Atema een goede koning maakt. Ja. Maar dan nog. Zo. Nog maar linkerhand uit en het zelf toch weer rond. Ja. Dat is toch leuk hè? Nou. Hij is de verrassing van de dag. Zij binnen de verrassing van de dag. En ze komen in de finale gewoon brutaal mooi en skin eerst voor. Ja. En ik zie de huid van Jelle, het Sipi Atema. Ik had haar klasse keer te Sarre. Ja. Eerst klaar, maar ik sowieso op een hoofd klaar eerst. Ja. Die zit er bij de Genotentribune met Sierskat en Okkinga. Gerrit Okkinga, ja. Je laat hem maar weer. Maar de opslag. Goeie opslag van Nauta. Nee. Nou, heeg achterin varieert wel. Dat is nevens mij goed. Ja, maar hij staat een bol weer nou. Heeg achterin. Ja, dus ze zit bal. Nou. Nee. Zo, ja, nou ja, ze zitten bovenop. Dus, ja, kunnen mensen jou goed gaan, jou uit. Ja, ik twijfel want hij wie net kun je. Heb je boeten? Heb je boeten. Ja. Maar goed, dan is hij uit. Dus de punten in elk geval voor doel van Triemstra. Het zou toch wel even in de verhelling zijn, wil eerlijk zijn. Wat ik hier het idee dat ik in hier, maar oké. Mijn eigen wies. Is dan maar even naar dit punt. Je laat hem maar weer. Weer heeg achterin. Heel erg achterin. Hendrik Koortstra. Ja, dat doet goed. Maar Keertje trekt net. Dat doet ik goed. Nee, Koortstra had het op een lietskeertje. Ja.
Goeie hoek, maar de kop, keurig. En Meindert, je bijna bedankt voor die appke. Wat was nou? Nou, Meindert is op een app. Oh. Meindert Bruinsma. Oh. Lullig inbal. Nou, maar je doe hier tot mij, hè? Bedankt, Meindert. Bedankt mij net even live op televisie. Ja, sympathiek van die. Ja. Tja. Zo, een mooi toespraakje hier even. Ja. Retour in het perk. Ja. Toch leuk om te zien hier. Ja. Is zo hoe niks. Dat is toch een oorendruk. 24 hier, Hendrik Koorstra. Hij is een maand jonger dan Bouke Triemstra, dus de jongste van het parcours. Berm Hege bal achterin. Kind Hendrik Koorstra de tiers van nemen, maar daar zit Haatsma en nu neemt hem een heel mooi Van deze keertje. Ja, het begin is goed. Voor Atema. Ja. Ja, Bouke die mag er nog wel even in komen. Klaar, Tjerk, Terpstra, Bouke. Achterin zit bal. Nee, wen net. Ik shot even verkeerd. Ja, moet niet. Okay. Ja. Jouw Gliek. Gliek het eerste vrij eenvoudig naar je Triepstra te gaan. Dus ik kan vrij gauw met je jou voor. Maar laten we maar niet knokken gaan we weer om in het eerst. Hillebrand Visser, de achterin had ik wel een paar keer van in deze dag. We wel eens wat wisselen. En al in die partijen die kritiek en zien Van den Bos. En Hendrik Koorstra, maar de bal achterin bij Hillebrand Visser. Zelf. Waarom, maar Koorstra maar ja, maar dat doet hij goed. Keert net voorbij, zet er nog bij Brom in het perk, dat doet hij keurig. Ja, hij is de man, joh. Het is een goed talent. Ik kan me nog herinneren dat die keer, voor mij bij nummer 16, dat hij al mooi keerste met het oordelingsparcours van Menes Keerwielst. Menes echt een keerst waar het is, doe ik nog mooi. Man als Terpstra, Wassenaar, Chris Wassenaar. Hij die mooi en wie echt het talent. En ja, dat is hij misschien altijd nog wel als je 24 hier, maar het op de PC nooit weer maken. Ons Joert. Want hij is dit echt flink te keerten. Het de opslag al de was hij maar achter hem. Bouke Triepstra. En nou een opslag is. Voorin bij Jacob Klaas Heidsma. Nee, is het stil te slaan. Nee. Keerts. Ja, net een hele dikke keers, maar ik een hele liedje, om het zo maar te zeggen. Allian, we hebben op het voorin. Hele goede hele finale. Ja, de meer mensen die zitten van nou misschien met hij wel kening worden. Want ja. Nou. Wie zit bal heeft? Zuid-Liek. Ja, zo komt hij er net. Zuid-Liek. Zuid-Liek. Belangrijk moment. Heel later maar. Op een keer beslissen dit op Zuid-Liek. Nou, ben ik goede opslag. Ja. En de zitbal. Vliegend op, jongen. Geweldig. Skinnet waar. Van de bedoel van Jelle Atema. Jongen, ik rest hem doen.
Hij leert het hoe hem heen een liedje. Ja. Je kijkt in het interview, ik zei er, ja, nou ja, we zijn leuk al keertsen. Ik denk dat het publiek die druk viel, maar wij helemaal net. Nee. Wij vielen dat helemaal net zo. En Elsen in zei het, ja, de grote favoriet is Bouke Triemstra. Sterker nog, die winnen hem. Dat, en van het zien is ze dat. Maar sinds Flo begon, maar Skinner 2 is achter. Ja. Ze maakten flink op de bak. Ja. Spul. Zeer verrassend. Zo. Maar pas bij Joert. Ja. Nou, nog een keer. Jelle. Keerts. Ja, doet er heel goed. Dat zit erin. Zo. Ja, later maar die stuur er even op. Hé. En rustig weer waarom. Ja. Rustig. Ja, Hollen wat naar beneden en wat omzien. Ja. En weer achterin, hè? Ja, heeg achterin. Net om Hendrik, maar Aljan had nog een... Nee, het weinig gewoon. Maar ja, weinig gewoon. dat soort Jelle Atema dus wel goed. Bij in die orenpartijen, zoals mijn Hendrik Tolsma. Die zocht een heel diep maar bij Aljan Adem op. En die sloeg zelfs al die boppen. Kon het net verlezen. Ja, weer achterin, maar dat is kweer. Dat zei Hendrik in die interview met Simone ik. Had ik de mooiste dat hij hier altijd op PC, het wien stil. Vaak, in de beschermde tribunes. Dus het slaat licht op. Ja. Dus dan herst ik jeder de kongens op kweer. Dus kiers opslaan is ik wel meer van Farina tussenin. Ja, keuzes. Alles is maar risico, dat is maar alles. Hè. Maar er weer op. Kinnikje om. Ja, ik denk altijd maar zijn kinnikje, dat is dan handig. Maar... Ja, het maakt het hem niet zo. Okay. Achterin weer. Nee, ik weet. Nee, die horen maar wiezen. Ja. De horen dame, ja. Had ik wel Barry in de TC zetten, die beide vrouwen, dus die weet wat er al is. Wederom achterin. De Fjouwer. Daar achterin. Ja. Moet op weer. Weg weer. Nou, ja. Dat scheelde net volle. Nee. Ja, daar heb je nou ook wat twijfel in natuurlijk. Ja, er komt wel weer achterin. 6 keer mist hij al het perk, je later maar. Ja, slaat nou te lang en te vol op. Je krijgt direct een keersworm uit, maar klaar. Dus op cruciale momenten had hij er onthoudt dan wel best. Maar ja, nou, al 6 boenslagen is zelfs wel heel vol. Hè? Maar goed, hij zit op een 6 achter. Weet je dat nou weer een zitbal wordt? Ja. Keertske. Nou ja, oké. Weer achterin. Ging net verkeerd. Hij houdt aan. We krijgen dus Joert Sabisa een nieuwe winnaar van de PC. Alle 6 man hadden nooit de PC woen. Waar we dus de opvolger van Jan Bleek de Groot, Reense Pieter Riemstra en Hans Wassenaar. Het laatste 2 binnen in de eerste omloop al uitskekelen. Toch het betoer van Hendrik Tolsma, Jan Bleek de Groot zal ophouden. Het betoer van Hendrik Tolsma letten we de uitskekelen toch Disseman, Hendrik, of de toch Bouke Triemstra. Hier nou achterin brengt. Tussen is een bal. En ik doe het Jeff van helemaal Visser. Maar hij staat tegen de bal bij. Hij stapt de volle links. Ja, hij had er wat geluk. Ja, heb je dit geluk? Nou, niet alleen geluk, maar hij stapte naar links volgens mij. Ik heb in de beelden. Tje, links op. Tje. Ja. Goed geanticipeerd, kun je het ook zeggen. Ja, dat is goed. Ja. Dat is voor hem al iets verkeerds. Ja, nou, ze hebben moeite om het eerste automaatje zien. Die schiet ik al. Triemstra. Achterin. Boeten. Ja. Sausgelijk. Ja, Boeten. Sausgelijk. Ja. Tweede boetenslag van Bouke. Weg Sausgelijk. Zat een keer. Ja. Nou, Bouke.
Dus net tegen Triumstra in de finale, wat je wel vaak verwacht. En wat Ja, ik heel inderdaad. vaak mooi maken hebben hier. Ja. Maar zijn broek, Bouke, zullen het wel kunnen, hè? Hij stikt wel weg. Ja, en header. dit, ja, hij Header. staat hem goed, we hebben retour en brengt hem een heel lang weer om, Bouke Triumstra. Dat doet hij dus goed. En dus een keert van een, liet staat 10 meter. Ja, dan mag hij het afzetten dan, hè? Het mannetje uit Skuzem. Skuzem, vierde het nooit weg. Nee. Ja, en dan krijgen we dan hetzelfde Jan Dirk scenario. Dan Ja. alle jongens, dan mag je hem deze pakken. Is er een groot gat in het perk tussen de beide mannen. Alian Aardeman doet het nou van zijn toer. Ja, cruciaal. Prima. Hij zit de hele dag al door te keersen. En hij is nou ik de man die Oski neemt van het keersen. 2 om 1 brengt hij zijn toer weer om. Heb je trouwens best op, ja? Maar Ja, hij wil er dat tussen is niet, hè? gewoon niet mooi. Hij moest omheen, Alian. Ja. Zo had even opzocht, Jan Willem. Itzige Huizen, wat onder tussen Makkem en Piaam. Ja? Steenwist. Ja, Piaam. Nooit de vierde. Daar komt deze man bij. Jelle Attema. Twanje. Ja, ja. Ja, voor de bal. Ja. Ja. Chinees in de finale. Ja, dat is hem al vertrouwd. Ja, in de hele finale, wie haast alles lopen. Ja. Dan komt er even in de wedstrijd, maar Kleer hij kan dat vallen gewoon zongen. Nee, het gaat goed. Nee. Ja, Bouke vindt Nee, dat het gaat hij goed. hem, Eerst op een groen en dan het nog. Ja. Ja, keertje. Ja, vrouw is baas. Hè? Astrid Kooistra. Net haar eerste PC. Ze is dus nou skietsochter. Omdat Swering er net bij is. En hij had hem juist jong nog aanmelden. Omdat hij les had van zijn eigen sneuven vanzelfs. Dus ze zei de haatskietsochter. Ja. Henrik Swering heb ik al vaker de PC leiden. Ja. En nou het waren man Leendert van Wieren. Henrik eerste groep. Ja. De eigen beheer ik nog goed. Hegebal weer. Ja, nou dan. Oh, mooi. Goh, Ja, die komt er dus net. ik het heeg, maar hij kit heel heeg, maar net heel 4. En dan maakt Ja, Jacob Heinsma helemaal wat Nou. En dat is hier echt net een makkelijke bal, hè, van Jacob Klaas. Zeker niet. Knap. Ja, die bal. Ja, hij gepakt mooi met naar bal. rechts. Heel Ja. mooi. Ja, mooi slagen. Taglik. En ik weet erom goed op, want Ja. ik jouwt hier de dwander op een keer. Ik vang hem, ik houd hem op. Ja, heel knap. Ja, maar je ging steek, maar dit, hij moet gewoon horen. Net om Hendrik, maar Wieterik moest dit. Met kinderen. Ja, zij heeg en zij jip, dat mag je wel kennen. Ja. Nou ja, je krijgt vaak heeg weer waarom, hè. Ik sla deze maar zo de groen om een keer te lezen. Dat, Ja, de dat verminst kan net. Uit de nek. Hele brandvisser. Weer, heeg, 4 achterin, ja, vanzelfs, logisch. Oh. Maar dit keer is hij van koord. Van de koord. Ja. Bij de rook was hij. Ja. Zijn eerste Joet in de finale. Normaal van minst keer. Sterke vent. De eerste goed. 12 meer achter, maar 4-2 voor in dit eerst. Helemaal frisse weg. Idon Gokje, heeg achterin. Nee. Hij varieert toch? Nou, dat is ik goed. Ja. En 2 keertsen, dus wisseling van kant. En ze lezen eigenlijk alle 2 op ongeveer dezelfde hichte. Een liedspietje voor, een liedspietje achter de middenlijn als ik het goed zag. Jon Kamminga, de coach, Ja, de coach, ja. van Arem. Ik wil jaren betrokken bij Keertsen.
Altijd een bij Arjen Ademan hebben ze mij. Ja, ik. Nou, dat hier maar had ik training. Bauke Triemstra. Hillebrand Visser slaat hem goed uit. Kan hier het er niet worden? Ja, maar goed keer trouwens. Ja, wat mij betreft de man van deze dag. Ja, laat hem maar. Snoepduikachtig. Ja. Als Boris Becker die zijn goede team op het Gers van Wimbledon, die hij dat hier ik. Geniet nou even. Ja, mooi. Zo, hier krijgt hij hem weer om en hij gaat goed tegen op en dan... Oh, ja, maar kent niks aan. Ja. En nogmaals helemaal net als opslagen. Hè? Tonkje Ja. eruit. Dat is altijd goed. Ja. Dat is altijd goed. Ja, zo is het. Hillebrand Visser. Hoe jij dit zo'n de eerste afdelingspartij tegen mij en ook Kingman en Hans Assenaar van Jouwert. Dat is hartstikke boven. Dit is niet hartstikke boven. Oh, dan komen ze weer op de Vliegend zijs. uit. Ja, klopt. Ja, scheidsmaar zien redden. Ja. Wederom voor. Zo, mooi. Ja. Ik kreeg een collega van u, ik zei maar even u, Sjoerd, hè? Ja, heel die goed. zei, Bauke, dit wordt een korte finale. Ja. Nou. Ja, ik had hem sinds niet. Ja. Neem je naam. Nee, dat doen we door net, hè? Van de microfoon, dat is net goed. Maar hij oh. Nee. Zoals jou. Kun je op het trein om inkomen? Ja. Ja. Dat blazen en dat ademen van het ziekhelien van Bauke Triemstra, die de druk nou wel even viel, hem keurig. Goh, Laat een bomslag van Hillebrand Visser. Ja, ze staan al eerder op, hè? Nou, ze staan al eerder op. Slaan ze maar een record. Slaan ze maar een record. Sherris, ja, koek. Oh, wat een mooie bal. Ja. Ja, je weet het, maar Sokkerman ik net. Maar Hillebrand ik. Ik kan wel wijzen dat het helemaal net wol en zoals dit, nou dat... Ja, dat kies ik. Nou. Tja, scheepvaarder op achtergrond. Nou. Draai om hier. Zou je het winnen, dan hebben ze een mooie feestje maken. Ja. Draaien. Zeer verrassend. Nou, weer een mooie finale. Er zijn eigenlijk al hier mooie wedstrijden wat dat betreft. Nou ja, mooi misschien net heel dat goede woord. Wiels is de bal richting de Boppegit en Kweer. Ja. Toch Kweer. Ja. Ja, mooi keer zelfs wel discussiëren, want mooi is ik vaak goed en heel goed is het Joert van zelfs net. Ik wil wel een soort flaters maken, vooral een soort onopslag. Ja, hij heeft de volle boeten. Als je een hele dag joggen, dan is het meer spannend en fraai. Ja. Nog maar wat vaker zou ik verwenteren vorig hier. Maar de list weer die won even. Alleen het kwam er bij sommige partijen gewoon net uit. Nee. Met name bij Get-An, die ondanks de tweede prijs. En ik bij Enno King maar net. Die hebben absoluut heger inschatten hier. Maar ja, de slag wordt net. Boeten. Takliek. Ja. Ja, zoals een ranking, dat zou het vanzelf ik net alles. De ranking die je nou zo'n, een tweede, vierde hier nou? Of al langer? Ja, zo. Min tijd, nou dan weet je wel hoe lang het is. Wie dat in die tijd al? Ja, ranking, ja. Dat is wel heel heb in Belsen wel eens hard tegen dit, maar Douw en Klaas Anne. Ja, oké. Ja. Dat ja, veel van het spul. Ja. Nee, dat is ik zo. Dit rankingsysteem. Ja, daar heeft het om het onpast. Nee, met name met de omloop, met de punten, let er nog. Maar je laat hem maar. Zit op dit staat 16e. Ja. Gewoon wij zo'n ze dan een keertsafspeling maken, maar op het moment dat de keertsafspelen wat zien ze wel bij de eerste 15. Dus wie dat genoeg. Nummer 16, Sontje, 18 en 19 spelen dan een keertsafje. En dan komt één van die patoren gaat dan terug. Dat is het patoer van Jelte Pieter Dijkstra. Maar die jongen maar 4 wil ik zeggen, toch een fout van Pier Piesma. Wat sneu je dat voor hem, vooral ik. Dit is al zijn 16e PC. Ja, dus zei je net, maar wil je later maar. Satin is het vanzelfs ik wel weer. Ze nemen het op zich in het proef van Bauke Triemstra, maar op dit staat 6e zit op de ranking. Van wat het waard is.
Ja, Draai laat om hem in, maar. Ja. het gelijk, je laat hem maar... Ja, met slaat de een eerste keer zo. verkeerd verdedigen van zo'n 15 meter. Achterin, Nee, maar die boven, is ja. van de coach. Ja, die is boven. Hendrik Koorstra. Ja, misschien te waarde. Tweede opslag van Hendrik Koorstra. Maar normaal krijg je hem weer. 1 op boven, Jelle ervoor. Ja. Heeg achterin bij de Koorstra weer. En Ja, ze pakken hem. blokkeert terug. Ja, later maar. Die net alleen nog wel een opslag belangrijk is in deze finale. Nou, dan ben ik in het spul. Ik nou weer erbij. Voor jou gelijk. Erik Heidsma. Achter Hendrik Kootstra krijg in beeld. De broer van Jacob Klaas. Nee. Nee, het had uit. Ja. En dus daar de kids. Daar nog. Hillebrand weer. Achterin. De Koorstra. Ja. Richting de poppen. Ja. Hartstikke boven. Ja, zit redden. Belangrijk op jou gelijk. Heb je iets kwatter tussenin. Sjaak in stappen. Ja. Sjaak in stappen. Ja. Ja. De hier Jipperman, maar... Nou, benijd dat ze het Verder eerst nou wel automaatje kunnen. Dat is net de eerste keer dat ze op een zij staan. Maar ze hebben moeite om het eerste automaatje. Ja, het is lekker hè. Als je dan maar door onze partij hoeven net de druk te vielen die zij wel vielen. Want ja, zij zijn nou te kloppen op de toer. Dus zorgen we hem wat meer druk en wat meer stress op de rollen van Bouke. Nee. Maar die gaat Goed op, ja. Draait waar. de keer is net voorbij en dus draait waar komen ze wat erom. Moest iets springen. Goed op van Bouke. Prima. Ja. Bewijst zijn nut. Dat is Cynthia Buurster. Ja. Hij is weer goed op, weer goed tussenin. Jacob Klaas met wat springen. Voor. Ja. Opslag van Hendrik Koorstra. Misschien het 12 van Triemstra. 2 voor dit. Ja. Misschien het 12 van Atema zelfs. Ja, best erin. Zetbal. Ja, keurig van de koord.
Ze zitten er haast voor eigenlijk gevaar in, die K-masters. Potjes komt soms ik hut op en af. Dit is Koostra weer achterin en hij staat toch nog wel aardig keurig goed. Ja. Dat is een soort van knappe keert. Zijn voorhand ligt het wel. Ja, misschien regelmatig, maar Teertsen maar hier. Ja. Teertsen, van mensen die dat net weten. Combinatie van keertsen en tennis. Juist, ja. vooral niet bij de G, TK Teertsen als ze daar altijd. Ja, maar hij is op middenplak, maar u heb ik een wedstrijd opgenomen in sinds een aantal jaren van de Jerikmo tennisvereniging. Ja. En dat wordt vaak woon, van mij op tot tennis. Vaak wonnen. Hillebrand Visser, maar de opslag weer. Heeg achterin bij Hendrik Koostra. Zo Koostra had echt wel zicht op, hè? Nou. Het is net zo dat ze al die jaren afleveren boppen, maar een soort wol. Ja, Jere. Prima. Hij bloot erin. Ja. Die bal komen dan wel heeg en wat trager op je dus het is wel moeilijker om daar wat vet op te krijgen. Ja, maar hij pakt zijn heegste punt. Vingersrug, ga ik instappen. Dat er heel goed. Sterk. Nou weer. Nou, je net terug van de boppen. Maar een keert. Maar dit vol. Voor jou gelijk. Keert terug Hillebrand Visser. Het oppeppen van een koor. Ja, wat toch vaak net meer is dan kom op alleen. Ja, hij zou nou Peker U's botje. Ja. Dit is voor u nou de 2 punten voor u. Het is toch oppeppen vooral. Boeten. 2 groot. Ja, hij staat wel een soort boeten onthoudt daar. Jel Atama, zo'n keer maar liefst. Karel Nijman, die linkse beeld uit Keertser. Ja, weer morgen naar Bart van der Meer. Daar zitten van de Reef-commissaris, Bart van der Meer van Heerenveen. En dit is hier later maar. Voorin bij Alian Anema. Die weet net hoe de boppie, hè? Want hij maakt geen retourneren en die Koostra geen retourneren. En nog wel een keer succes, maar die bal weer. Kijk boppen. Ja. Het is de punt van het doel van Triemstra. Zij is jou hoor. Het begint beter bij zit erin. Ja, maar hij is sterk. Hij is echt goed, Joos. Hij is echt goed. Oh. En emotie mooi, hè? Mooi om te zien. En terecht de hele dag al. Ja. 3 draaien. Oftewel, draaien. Dat mag nog wel even, hè? Zij is jou nou nog. En het draaien. Het is draaien. Oh, sorry. Ja, ik zit nog een standje. Ja, nee, stop. Ja. Sorry, best wel scherper. Best stik wel, hè? Bedankt. En de vastsprong nou, ik van het plateau van Teemstra. Best op, ja. Dus ik het kweer, denk ik. Ja. Dat is je best op. Je drukt er even meer om. Hij moest er echt ondertrokken als het ware. Goed, nog geen rijtje. Hendrik Koostra. Het komt haast op zijn hollen, hè. Dus dan, ja. Ja, later maar. Achterin bij de Koostra. Hij is in de fiets. 2 keer een misslag. Dan kon je bij de eerste nog zeggen, ja, die kwam echt wel heel rocht op zijn lichaam. Maar zie je toch wel minimaal reisje mappen.
En weer even de efter staan. Al is het maar een puntje. Je laat hem maar bij die vastsprong. Nou dus, kun je op een zijskommer. Bal, nee. Voor jouw blik, weer in licht. Slaat er vol op. Dat is een goede moment, minder goede moment. Nou, het is wel signorende. Ik maar kweeën bijtelt, alles dat er uiteraard erbij. Maar dat is te volle. Ja. Ja, dat had hij ook wel terug. Ja, de stijl is goed. Het is de verrassing natuurlijk. Het helemaal frisser. Dat had ik net verkeerd opslaan nog nou. Al binnen het van die aparte hege bal, vooral achterin. Hè? Ja. Maar hij is hier best wel succesvol les Onhouta. Wel de laatste paar keer had Hendrik hem al een paar keer goed rekken zelfs. Ja, moeilijk. Moeten, ja, wij moeten het zien. Nou. Dat zien we dus al. En ja, dan moet een man als Jacob Klaas-Heijs misschien even zeggen van jongens, we moeten misschien maar wisselen. Dat gebeurt net. Nee, sterker nog, hij krijgt een schouderklop en een aai over de bal. En gewoon doorgaan. Ik heb haar niet coach, jongen, dat wel. Bij hun? Laat maar niet. Nee, net ook weer. Net op boven. Nee. Hartstikke boven. Toostra, ja. Ja, zijn vierde. Ja. En nou voor het eerst voor in het eerst. Op een eerste voorsprong. Van blauw. Ja, ze zien hem maar draaien om in je voorrep toe van Atema. En nou, maar voor jou om het draaien achter. Dan binnen geneigd om te zeggen, het is nou erop en roer. Maar om nou te zeggen dat het verschil zagrut is. Nee. Ik nog net. Dit eerste is bepaald. Atema voorin bij Alian Anema. Die maakt er een keertje van. Ja. Moeilijke bal, ja. Hele brandvisser. Goed opslaan. Moest erin vallen. Het zal weer een wedstrijd zie je Hillebrand Hendrik worden. En dan geen bal boeten, hè, Hillebrand. Zo is het weer. Daar gaat hij. Zo, weer heeg, Bob in. Ja, bij erin. En ja, nee, nou achter, dat moet hem mooi. Ja, slaat hem naar de grond. Het is net altijd een keertje. Ja, dan doet hij dat ook goed, Hillebrand. Geen bal boeten. Zoek toch hoe waar hier om misschien de beste op moeten nemen. Op binnen van die aparte, rare, hege baltjes achterin. Binnen geen kanonskogels zoals Van der Bossen. Nou ja, behalve hoe dan wel af vierde keer. Maar het had wel nut, onthoudt daar. Ja, het is wel een wapen. En je moet er altijd weer. En 80% in is 80% winst op een partij. Ik jere. Nou, hier op boven, maar Alian. Dus normaal komt er achterin. Bouke Triemstra. Achterin. Oh, ja. Ja. Hier het oer omheen. En dus goede zitbal van Bouke Triemstra. Oh, ja. Hendrik, 12 verkeers voor de middenlijn.
Dus normaal voorin. Ja, de keert op zo'n 15 meter en de onderin van Hendrik Koorstra voorin, strak Ja, voorin, maar krijgt vol, net, hè. krijgt strak, krijgt leeg en dus de punt van Atema. Ja, Hildebrand zak krijg ik. We hebben niks te verliezen. Twaggelijk. Bouke weer in blazen. Al zuchtend en steunend komt die. Ja, best op, ja. Geweldig. Geweldig. Dit is ook weer een mooie tussen deze bal. Kijk hoe Jaak Klaas Eidsma hinnen dat van Isse. Ja. Fjouwe 2. Zijn tweede zitbal. Ik denk wie dit de eerste pakt, die helemaal voor Bouke. Dan is het denk ik... Ja. Ik wil dat ze een beetje circuit binnen intussen. Ik bedoel van Atema. Ja, dit... Vol goed begon. Misschien een 12 voor, 3 voor. Maar zo'n dat moment. Geen eerst meer pakt. Dan draai je eerst naar van Kloffelen. En ik nou maar Fjouwe 2 heeft er. Dan kies je de recijs van maatje. Bouke Triemstra. Strak. Ja. Dit keer Boeten. Dus jouw blik. 2 van dit. Ja, in de keer hoe je zelf die goede keer om toch de punten te pakken. Dus zak je het in. Hoe dichterbij deze man, de man die nou voorstaan, Bouke Triemstra, die nou komen bij die overwinning, bij haar eerste overwinning. En daar doe je toch waar in Kirsten, de PC winnen. Hoe meer dat bij hun zelfs in het kop zitten gaat. Ik zeg van binnen bijna. Minder haast. Op jouw gelijk. Nou, toch wel een goede tussen deze bal. Maar helemaal Visser kinderen een aardige keer van maatje. De eerste. Dus het witte blokje daar krijgt van de middenlijn. Derde. Koorstra. Achterin. Nee, Boeten. De Sois. De Telegraaf van Atema. Ja, 2 fouten en zou bij de Sois, hè. En een keertje op de middenlijn, dus er is best wel mogelijkheden. Ja, het raakt dan Boeten. Ja, later maar. Even mooi om te zien. Die jongen, 22 hier, bloedzaam verschrikkelijk rijstig. Hoe is het door hem binnenkomen? Mooi om te zien. Een keer dus nou in komen. Sterker nog, een keer in de finale op jouw race league komen. Als dit goed gaat. Absoluut. Geweldig op. Goeie simpel weg van Jelle Atema. Die netjes trainers zien boeteslagen. Nou toch eventjes een mooie simpel levert. Maar ja, Koorstra kan er niet gewoon net bij komen. Nee. Dus is jouw race league. Ja. Wat zou het toch eigenlijk alweer aan Willem? Degene die dit eerst wint? Die had het eerst. Oké. Ja, nee, ik hier meer als Bouke de heen, 4 vrij bedoeld. Ja. En nou net? Nee. Nee, nou kind nog. Maar Alian had nou in je bob en Hendrik 5, die wordt iets meer zacht. En die slaat goed van hem af. Maar Alian komt nog net echt in stik voor. Nee. Nou ja, dat is ik toch zelfs van Atema. Nou voorop zie je. En nou zitten we En daar fantastisch op ja. staan. Ja, het zit die jongen goed te kisten. Haast altijd zo, hè? Als je het erop hebben, dan... Nou, ik zie hij zit een goede kist, maar hij zit vooral op de goede moment een goede kist. Ja, maar dat is wel... je kan beter op 6-0 eruit gaan en 6 liep pakken. Hey. Dan maken feiten en de boeken slagen niks uit. Zo is het. Ja. Ja, dit is... Er staat een cijfer voor, hè, Atema, die in deze partij. Al is maar een heel licht liedje. Atema, wij zijn opslagen dit keer achterin, maar daar get ik Boeten. Strakke leek.
Ja, vreemd mij maar waarom. Mooi hè, het non-verbaal en het lichaamstaal. Dat vind ik zo mooi om dat te zien. Non-verbale communicatie van de hand. Zit in de gapje. Wat staat saai is nou eigenlijk net, hè? Absoluut net. Het In principe de hele dag net. Nee, het is spannend. Een soort partijen. Ja. Ach, nou ja, dat ken ik nog weer al. Dat keer samen. Nee, dat samen. Krijg het boekje van u. Alles aan de hang. Alles aan de hang. Atema weer. Nee, dat is lekker niet net goed. Maar ik heb de kwart als het ware, hè? Dus werd de vastsprong van de koer van Triemstra. Het spannender en spannender en dat voelde goed wie ik. Even het mapje wie het maatje. Atema. Wat is hij best op. Ja. Net tussenin, hè. Net ertussenin. Ja. Knap, ja. Maar goed, omgekeerd. Als we nog iets zekerder weer. Het is een partij ik, Jelle. Daar staan ze absoluut voor. Absoluut. Want wat erin zit, dat is heel goed op. Nou, daar komt hij weer. Heeg achterin ja. bij Koolstra. En weer erin. En nou, Koolstra staat een keer richting de boppen. Maar er zit weer Waarom? Ja, hij wacht niet op stuit. Nou ja, ik vind het heel net bijkoer eerlijk zo, hè. En dan had hij nog eens een keer de pech. Heidsma dat stuitje wel heel verkeerd de lane kwam voor hem. Maar hij stuit er echt trog. Die liet er trog als het ware. Nee. Je niet een keer hier met waarom liep jongen? Ja. Tiet zat. Ik zie het hier net bijkoer. Je kan weer beter zien. Tja, heb ik nou, voor mij gewoon uit. Zie je hierbij kinderen niet keer? Ja, maar beide ik. Wat ook weer het licht. Nou. Het is een goede bovenman, dus hij weet er maar te redden. Maar dit ben wel even jou waar. Die bent heel duur. Ja. Zastwaak. Trijkomers. Ja. Maar goed, de beginfase van deze wedstrijd zie je met name bij Bouke Triemstra onder de opslag wel eens wat moeite om het eerste automaatje. Maar op de 6. Misschien wat dan nou Bart. Achterin, goede bal vol, maar helemaal het staat er net verkeerd uit. Maar dat is de retourslag van Arjan Anema die dat heel goed doet. Heel groen in, want hij heeft nog niet verkeerd, dus net voorbij. Dus dan pakken zij het eerst. 5 onder Fjouwer. Ja. En ik de goede hoek, hè? Direct naar de groen. Ja, klaar is met de Ruiter als Friese. Zei je dus. En hem net op bal verslaan. Ja, hangen. Nou, Machine. Oh, wat een raket. Ja, dat was Heidsma. Ja. Mooi hoor. Zie je de boppenslag. Net heel soort opzocht is. Ja, dit is vliegend. Heel knap. Ja. Onder de bal kwam. De bal zit ik nog omheen. Lot klim. Farin staan dat is een mooi plak. Volgens mij is die dat ik altijd vroeger. Mooi plak, beetje reclame. Nou, nee, die kletst. Doe je keerst nog. Ja. Ja, bij de stuiten. Eerste keerts. Ja, jaren klappen, hè. Je hebt er net een nap heen. Hendrik en Jelle die praten even. Hendrik Koolstra. Is het dichtbij. Nog hing in eerst.
En een paar goede opslagen. Zoals deze. Zoals deze. Ja. Tweede setbal. Sjer gaat naar boeten. Ja, heel best op. Maar gaat naar boeten. Goeie bal ja, van Hendrik Koortstra. Nog 6 punten. Nog 3 slagen. Kindertwijzen. Van de toer van Triemstra. En Koortstra. En Aljan Anema. Achterin met de Nou, beginnen, denk ik. Zuid. Boeten, ja. Ja. Dat is wel 12. Ja, vierde boetenslag. 4-12. Ja. Nou. En een keer bij de stuiten, hè? Koortstra. Oh, die boeten. Nee. Oh, Ja, wij boeten. Zoals. 6-12. Jongens. Ja, dat is hè? Ja. We zijn wat op en houden. Ja, ik heb mezelf ook al van opslagen zelfs. Het was 2 boetenballen in Ja, dat wordt Koortstra. Dat is de hele dag goed gekeerd. Dat is dan toch de druk die je dan in vielen. Ja. Van die Peer Tours meesten die ik zit op het zoekland. Ja, die wil wel 4 gelijk maar leer. Vanuit de sporter en vanuit hun ik dat de head aan je basketbal. Ja, later maar is al taak precies het rest op die size. Die nou ook weer waan en weer 4 week een telegraaf brengen. Sorry. Nee, boeten. Size jou hoor. Ja. Size fjouwer hè. Ja. Nog 1 keer zo'n foutje maatje, dat kun je niet permitteren, maar nou geen 2 keer meer. En dan is het klaar. Nee. Ja, dat is Ja. het Spaanzone. Hè. Maar Jelle weer. Aan de andere kant Hilbrand het net in je bal boeten. Ja. Voorin, Aljan Die is Anema. Matchpoint. Ja. Ja. Matchpoint. 4 op jou en 6 minuten en Aljan Anema Nou. op zijn left en per se zwacht ervoor dat zien parcours het allemaal uit zijn kin. Het parcours van Jelle Anema zit op Goed de uit, deur. hè? Mooi uit. Gaat er heen, jongen. Nee, hij denkt dat het is leer. Tja. Nou. Eerste matchpoint van 64 PC. Nou, dan peken toch misschien maar ze wisselen, hè? Maar de opslag, maar dat zullen ze op dit moment hebben niet wel. En dus weer de opslag van Jelle Atema. De smaakmaker van deze dag, die Maarten, Jacob Klaas Heidsma en hele Brandvisser. Dat absoluut. Dat nemen ze net meer van haar na. Maar kiezen nog meer. Of gaat de overwinning naar Bouke Triemstra. De opslag Achterin. is achterin en... Hij is klaar. Hij zit erin. Nee, hij zit erin. Ja, Zo. hij zit erin. Zo. Piekeliek. Dat is die geweldig. Nou, het is ongelooflijk dat die Atema elke keer op die size klikt hij weg. Ja. Ja, het is kijk goed beeld, maar nummer 1 dat hij ziet. Ik vond het idee dat hij wel ziet. Nou, ik twijfel een Feverlijk, maar het is je geweldig op. Ja. Nou, net alles net alles onder hang, maar wederom op een size. een paar spullen dan eerst. Nou. Doen we 2 heeft een verschil? Of? Dat is bij tennissen in de beslissende set. Nee, zo'n worden we 4 finale. 3 spullen uit, nog altijd. Ja, en het is weer 0-0. Mooi. Ja. Ik stel dat zijn broer Broeken wint. Ja, natuurlijk. Je later maar. Kun je tros. Die is kweer. Die is kweer van de Koortstra. Ja. Even voor de val, maar die is kweer. Ja, ik ga er achter. Het is al een verrassing. Hoe dan ik deze dag Waderik wint. Maar het is maar een lietse verrassing als de Tour van Triemstra wint. Want oké, dat is hier van de kanshebbers. Dit is nee. Maar links dit Linda, dat is de vriendin van... Ja, en dit is de vriendin van Hendrik Koortstra. Ja. En ze is weer de zusje
van Tjesse Veenstra die in de hele finale eruit komt. Nou, en dit is Hillebrand Visser, die bent het er weer. Skiën voor jou hoor. Kan het gebeuren? Ja, je zou het ongelooflijk een beetje op het gezicht van Hillebrand Visser. Ja, ik denk dat je het naar bolwerk, maar... Dik en ik. Ja, is je er goed op? Ja. Nee, maar rustig, hoor. Ben jij naar neder? Nee. Nou, verrekt hij misschien net helemaal goed. Nou, Fjouwer, let het hem erop houden. Nee, hè? Pak het wel uit. Het zal hem... Flikt het. Nou, zo. Oké, misschien een Fjouwer. Ja. Nou. Jelle, jongen. Daar steen je op het D, hè? En daar steen je maar 4 gelijke skin of jou voor. Die laat hem maar. Komt-ie. We hebben maar een goede opslag. Is goed. Dat is zo. Ja, held hem om. Ja. Ja, maar nog eens. Fjouwer waar. Nou. Wat een heerlijke partij. Hè. Ja, het is toch genieten, jongens, Joert. Heerlijk. Wel voor de spanning. En dat vind ik eerlijk zo het mooiste. Dan kun je klaaien over het spul en over boekslagen en opslagmissers. En, ach ja. Je zit alles in. Dit is wat Keertsen is. Oh, mooi maakt het. Sint er per se, maar je laat hem maar. Ja. 22 hier. Maar wel op de finale. Hè. En dan kun je misschien wel allemaal. Oh, shit. Zo. Dus ik al. Je boppen. Zo is hij nog, hè. Zo. Even zag van. Ja, hallo. Ja. Hallo, we zijn er nog. Ja, goed. 12 mis en we hebben om, ja. En het mooie, kracht. op het moment dat hij hem rekken, doet hij al, hoppa, weg. Ik vind het mooi. Ik had misschien een rustige jongen. Ja. Hij is goed vrij. Ja. Ik denk net dat er iemand is die het hem misgunt. Nee, nooit. Nou, dat bij ik was dat trouwens, maar... Ja, maar deze helemaal niet. Nee, hè. Nee, alles zo is net. Kom. Ja. Jouw gelijk. Het had alles in hem om een alles onder hangwedstrijd te krijgen. Wordt het hem dat ik. Dus de bal in Boppen. En dus is het weer het parcours van Bouke Triemstra. Toch favoriete parcours dat weer voor de tweede keer op een matchpunt komt. En voor de tweede keer is hij op het eer. Maar op al die oren beslissende momenten, deze dag. Wie zij erbij. En wie zij beslissend. Ja, later maar. Hillebrand Visser. En ik Jacob Klaas Heijsma. Hij had wel een heel soort boeteslijn in deze finale. Dat wel. Ja. 15 maar liefst. Maar oké, daar mag ik bij zeggen dat hij de hele dag vaak beslissend wedstrijd op beslissende momenten. Vliegend. Dat nou bij het wel. Ja, saai zitbal. Het is een historisch mooie dag wat dat betreft verder. Het is spannend, een soort 4 weersing gelijken. En ik nou weer. En wordt het alles onder hang of wordt het de overwinning van het parcours van Bouke Triemstra. De bal is in elk geval in, maar Kostra gaat de roede terug. En daar is hij dan. 4 eerste gelijk en 6 gelijk. Alles onder hang in deze 164ste editie van de PC. Daar ben je op hoogje. Ja, Voeske, hoppa. Ja. Je bloed is zo rustig. Een familieleden op een andere tribune die springen. Ja, ik zou er een dak. Ik zou er wel een peer boel haast ongeveer. Nou, shit, dat ben maten. Ja. Oh, wie doet het? Zie je laatste PC, daarachter. Aliana Adema. Of zit maar op, hoor, ik niks spul. Ja. Nee, natuurlijk net. Een winnaar komen. Ja, altijd. Maar Oké, nou, dan komt de focus ernaast. Bij Jelle Atema, de man uit Skuzem, Itzingerhuizen. 4 weers gelijk en 6 gelijk. De concentratie, hij let onthoudt alles van hem aanglieden. Hij is cool. Is hij dat nou ik nog? De bal is in elk geval in. En Kostas van de minuten voor de Keerts. Ja, voor de Keerts net een hele dikke. Oh jongen. Het is dan net hier. Het is dan net hier. Is hij hard gewoon op een stoel. Siepie. Oh jongen. Het is je weer best op. Nou Bouke. Oh, we werden nou, maar Bouke Triemstra had wel een opslag. Ja. En je van een verrassing van een jongen. Kan het weer wezen. Het vaker jongen deze heel. Een eel klinkt heel lang, maar... Jongens. Ja, had. Nou, zeg. Ja, dit is... Je moet net hard patiënt wezen. En nou, het zuchten en het steunen en het ziekheljen weer bij Bouke Triemstra. De man uit Sint-Jacob.
Zijn broer woont al zo vaak de PC. Nou. Het zou zo mooi wezen als hij hem eens een keer wint. Maar ja, dat geldt ik van de ploeg van Jan Hatema. Op die net al te dikke keerts is het. Bouke Triemstra de bal nou bij Jacob Heijsma. En hij doet het niet! Bouke Triemstra pakt hem van Super Tour, maar Alian Adema en Hendrik Koolstra. En Alian Adema neemt de afstier van de PC en van de keertsport. Voor een overwinning op de PC. Het is het ideale scenario van de man uit Verhinder, Duzem en nou uit Grauw. Zong hem hier juichen. En dit liet het mij de koning Joet. Dit is Dirk bij Hendrik Koolstra. Nou. Ja, die krijgt natuurlijk vanzelfs van zijn vriendinnen. Ja. Van zijn vriendin en van zijn familie. Oh, jongen, Bouke. Jongen. Ja, dit is mooi. Chelsea Hoyt. Ja. Ja, geweldig. Hendrik, jongen, Lokwijnske. Ja. Jongens. Hendrik Koolstra. Kijk al wat zeggen. Lokwijnske, jongen. Ja, bedankt. Ja. Wat een spanning in die finale. Best man, godverdorie. Sapak weer vliegend op en dan al weer rennen. Ongelooflijk. En dan wordt het alles onderhang. Ja, beheerd. En dan liet ze keert. Ja, geweldig. Bouke slaat hem geweldig weer om. En vliegend op. Echt weer. Net een beschil. Wat wie stond door de hele dag constant goed. Ja, nou ja, dat probeer je te werden. Ja, en dat lukt het niet. Mooi, ja. Maar er zit dan ook een mooie extra prijskaart van 5, denk ik. Ik weet het niet. Dat maakt me helemaal geen flikker uit. Zonder PC nog nooit een prijs wonen en nou de eerste. Een keer, juist. Dat is volle belangrijker. Fantastisch. Ik ken even Alian Adema. Oh, wat is dit mooi. Hey, dat was het genoeg. Jongen. Wat is dit mooi, net? Ja, dit is fantastisch. Dit is van de rand. En dit wil je de hele dag zo graag. En je begon de dag zo fantastisch vliegend. Als eerste. Ja, en we zijn naar de hele finale en je wil het zo graag winnen, die partij. Vooral omdat je laatste is. Echt, dat was net leeuwen. Hoe graag je dan hopen dat het goed kan en dan heeft zo'n partij. En dan is het. En dan wordt het nog een knikker op een kant natuurlijk, hè? Dat kan natuurlijk alle kanten op. Ja, echt fantastisch Bouke het maken. Nou, hartstikke de partij met die jongens keert gewoon ik hartstikke goed. Het weekend zo dat wij, vond ik, dat wij er een potje van maken. Dan zijn maar die jongens die in alles ervoor sloegen goed. Dus het was gewoon een waardige partij. En ja, die zie je het weg gaat zo dat wij menen dat wij er nog in rennen zo. Helemaal net. Maar die man die vind ik fantastisch. De hele finale partij is in Hendrik Talts, maar dat weer die partij, hè? Ja, als je die bal opdraait was zoals gelijk die bal gepakt is verschrikkelijk belangrijk. Dan ben ik twee eerst heel goed. Maar dit is echt fantastisch dat ik hem op Bouke en Hendrik win. Dit is echt geweldig. Vorige keer ging met Jan Durk, de laatste PC, dan nooit de PC wonen en Odo. Ja, daar droom je wel van. En weet je wat is, je zo vaak proberen al. En de ene keer erheen maar je kan hem winnen en de andere keer denk ik kan hem met winnen. Maar je hoort wie zakken focus. Dat wie geen senior of niks. Ziet gewoon echt goed in die partij. Ja, dan vallen wat patroon misschien voort. En dan, dan pakken we. Maar dit is echt. Jongen, Lokwijnske, hartelijk verteren. Ja, dankjewel. Dankjewel naar Simone. Ja, ik zie hier, ik sta hier de paken van Jelle, die stietje reek. Bliksicaters. God, wat een regen daar. 3 keer zoals gelijk. Nou. Maar het best opslaand. Ja. Jelle. Ik zie weer een beetje glimpje. Pak ik in hem erin bij Steenhoors. God, jongen, dit is. Ja. Maar het vertriet wie wel even heel grut. Ja, ik weet het niet ook zo. Nee, dat wist het net. Maar voor de finale zei dus van nou, we hebben niks te verliezen. We zijn cool. En dan, sokkenpartijen, treien van sokkenpartijen en zo'n finale. Ja, vind ik zalig. Dus het is een mooie keer, kunnen alle kansen niet in, maar het is net door. Is het verdriet grut? Nou, het valt nou wel mooi. Ik zeg een man om die heen gaan. Ja. Ja, dat ging niks man. Ik weet niet zelf. Hij net alleen nog paken goelde je, hè? Nee, dat vind ik wel.
Godverdomme. Wat een emoties dan. Ja. In het begin van de dag ging je sowieso net verwachten dat je 4 komt zoen. Zo'n je tekening van het tweede. Maar 4 wil ik zo eigenlijk in de finale, dat is wel heel zoer. Maar Ja, dat is heel stoer. De business zat dichtbij. Ja, kom er maar bij, hè. Oeh. Ja, ze komen al hier naar die taal. En meestal weet ik net zo goed wat ze in die steeds matten. ja, kans konden we hoop ik eens een keer. Maar ja, er komen nog een heel soort PC's. Ja, daarom. Maar daar is er wel dichtbij. Ja, het in het doos 14. Mooi prijs. Koos, gaat even. En dan maar even naar je... Ik jij die microfoon. Nee, ik zie Bouke nergens, jongen. Snel niet. Hij valt het dan. Ja, dat is nog iets in. Dat is wel zo. Sorry jongens, met er even bij. Waar had je op de telefoon, Bouke? Ik heb hem. Thijs houdt maar bij hem is hij nooit. Hey, bedankt. Ben. Thijs, ben je weer op. Hey Bouke, lokwezen jongen. Ja, vriendelijk bedankt. Wat een mooie laatste slag. Ja, wat is het mooi. Ja, bedankt. Ja, jongen, daarom. Het moest een Safir komen. Oh jongen, het kwam uit de Tjen mooi, jongen. Ik wist net dat het mooi moest komen. We staan traai om je achter, bedankt. Hebben hier nog niks zien. Ik zei, jeetje jongen, ik zei, mijn maat, wat waar jongen. We staan in de sloot. Onbemind, maar onbemind het even. Onbemind, vriendelijk bedankt. Het had altijd, oh geweldig. Ja, het lokwezen ging hier terug, maar weg in directie terug. Droomminder nou. En de reeminder, ja. Ja, ik zei ze kreeg ik al, maar daar één horen. Ik zei van, nou hek, juist daarna, Piet bedankt. Maar dit was hem weer. Ja, ik hier juist daarna die ik de eerste omloop hier dreamt. Bedankt. Ja, dank je. En de tweede, ik ben het constant de wekker, dat tredde ik. En toen, ja, tuurlijk. Oh god, wat doe dat? Oh nee, hint niks. En ik dacht, waarom droom ik die finale nog net? Nou, ik zei dat dit een droom. Toch? Oh nee, dit is natuurlijk geweldig. Jeetje, ik zei 4 wil ik cyclen, ik zei tegen die man, hij is voor u. Wat kost hij voor u? Komt er zo'n Piet Lutterige keertje. Nou, ik dacht, nou maar dat ik nou ik maak het zelf ik nog, want ik dacht, maat nou altijd de maat. Nee, dat heb ik dat dan. Nog even, het weer een hele lange keertsdag. Ik bedoel, je begonnen als eerste. Dan moet je je scherp houden, je moet focussen. Hè? Je moet niet in de tussentijd praten. Heb ik constant om praten best. Maar hemzelf, in het toer. Ja, logisch. Ja, je maakt scherp blijven. Je begint heel betierd. Dat vonden we op zich wel lekker. Dan heb je lekker in het tiert. Maar dat koer is wel merk in de tweede omlopen. Wie heeft wat stroefvallen hier. Hier zelf hebben we een paar foutjes. Ja, we kwamen niet achter. We hier natuurlijk... ik weet het net. We houden op. Ik zeg lokwezen. 4 aasten. Bedankt, ja. Ja. Hierachter bindt het Riedings voor de prijsuitreiking. Bouke Triemstra, Alian Anema en Hendrik Kootstra. Zij binden winners van de 164ste PC. Aast Jerwe wat de kening is. Nou eerst het Nijs van Utrecht. Wat mooi mogelijk maken door de Peugeot-dealers Hielkema en Haima.